IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Erima en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Fjouwe klassen, dik 60 scootjes, strieden dit jaar om de titel kampioenstitel IFKS 2026. Welkom bij de IFKS. We binnen Hewitt op de eerste dag op Hielpen en de IJsselmar. En dat betekent michtjes, maar ik strieden om de titel. Dus de dag kampioen van Hielpen. En we beginnen vanzelfs mooi de C-klasse dadelijk. Om 9:00 is de start. En het commentaar komt van Mart Huisman en Sjoerd Hofland. Mart Huisman, welkom. Goedemorgen. Mooi dat je er bent. Ja, er is niet verhoren, hè? Nee, we zijn krijg. Het is lekker op ben we gewoon teruggegaan, want hier zitten we weer. Ja, we zitten hier weer. We hebben prachtig waar erbij. De scootjes binnen achter hem al om het inzielen. Ja. Even Sjen naar deze C-klasse. Want de C-klasse bestaat uit nieuwe scootjes. Scootjes die het in de C-klasse blum binnen vorig jaar. Maar ook degradaties vanuit de W-klasse. Waar binnen de nieuwe in deze klasse dit jaar? Nou, we hebben één debutant hebben we eigenlijk. Het skip is net een debutant, dat is de Breibek, maar hele wiggelus. Dan hebben we 3 degradanten, maar de dageraad. En dan hebben we de eenvoud en de lege waarden. En eigenlijk hebben we 2 nieuwe skippen. Ik ben wel wat, net nieuwe skippen, maar skippers die een nieuw skip hebben. En dat is de Waaksdom, het oude skip van Ulbe Zwaga, wat uit de A-klasse komt. En dat is de Sinnekening, maar Willem Pasma. Ja, en van waar verwachten ze nou het meest? Nou, we hier te krek even hoe toen we hierheen voeren. Maar ja, we hebben eigenlijk nog net een uitgesproken favoriet. De Waaksdom is natuurlijk wel een mooi skip, een groot skip. En de TT die had het ook wel aardig ding, maar de slag omheen. Zitten er goede kampioens A-klasse scootjes tussen? De Waaksdom die is op een gegeven moment wel dicht bij het kampioenschap wist in de A-klasse. Dus daar verwacht ik wel wat van. Ja. Sjoerd Hofland, daar wist er ik weer bij. Welkom, ik. Dat is leuk dat je er weer bent. Je komt bij de krek uit de SKS bij. Wist een beetje bijkomen? Ja, dat is alweer vrij rustig eindigen. Dus mooi op die van bed af van de morgen en niks los. Hartstikke mooi. Dus fris voor de IFKS. Ja, die scootjes die het mooi doorgaan in deze klasse, die binnen nou al aan het inzielen. Heeft een beetje al in het voorseizoen ook besjoen? Ja, natuurlijk. Omdat je vorig jaar daar maar begon binnen, dan haal je toch wel een beetje meer, haal je dat extra in de gaten. Dus ik denk om nog even onder de regie te voeren, ben ik ook wel heel benieuwd naar de 3 haringen van uit Enkhuizen. Hoe die het in waren. Die hebben best wel een soort van skip dient, verbouwd. Dus wel naar keer hoe dat uitpakt. En wat voor dingen hebben ze dan verbouwd? Ja, ze hebben voor mij het skip wat lichter maken. Naar een mest koken, wat verstevigingen. Dus hebben wel echt een soort onderwetskip die in het hek. Dus die heeft wel een aardige make-over gehad. Ja, en met ze dan zich horen om een bepaalde betingsten binnen de IFKS? Ja, daar ben wel regels voor. En er is een commissie die daarop tas zit. Dat al hoe gaat. Een beetje bij elkaar blijft. Ja. Nou, deze C-klasse is nou aan het inzielen. Dat ik zo achter mij zag en voor je achter je een prachtig beeld, denk ik. Ziet het er nog net echt uit alsof er heel volle winst zit. Maar kinderen wel start weer aan. Ja, ik denk dat het krek en zo. We hier van de morgen, hoe was size wie er helemaal niks. En toen zie ik nog helemaal in de orenhoeken. Hij is nou westelijk en hij gaat wat bouwen richting de midden. Maar ja, we hopen dat het net al te warm wordt, want dan worden we ons op droegie. Ja, dan Fred de zinnen, de wien op, ik wil dus. Ja, het is dus nog even een wachtje, maar het lijkt toch wel wat meer wien om te komen, Mart. Hesto een beetje, je vader hier nog wel eens contact met waarman Jan Jonkman. Ja, klopt. Heeft hij hoe ik weer op de lijn hoor? Ik doorde hem vanmorgen nog net zo betiert te bellen. Nou is hij er altijd wel heel op die het ouw, maar ik heb hem vanmorgen nog in contact gehad. Nou, hey. Maar weet komt dat nog deze week, Jan? Als je mij haarkist of just, dan misschien best wel bellen. Want Mart, zus toch maar eens wel even naar de apps en de waarberichten, denk ik toch? We zien natuurlijk altijd even wat de voorspellingen binnen, want we willen een beetje, even zien wat we verwachten kennen. En dat de wien ik heel erg draait en dan kan ik een beetje zien wat voor type baan dat ze erin gaan lezen. En ja. Ja, is daar al iets zo bekend? Voor Safir is er nog niks bekend. En we hebben Flint hier wel een hele hoop zien dat ze de op- en delbaan dingen. En ze beheer ik wel aardig van de Olympische baan. Ja. Dus,
Want als we het even hebben over de wedstrijdcommissie van de IFKS. De wedstrijdleider is Saskia Westerhof, neem ik aan, die doet het al jaren. Het een bepaalde verwachting. Nou ja, de zestal, misschien Olympische baan, misschien op een del. Wat gebeurt je vaak? Nou, ik denk dat we hier ik denk dat we een op- en delbaan krijgen. Maar nou, het is een gokje. Maar ze leidt er altijd wel een hele goede baan in. Ik vind het altijd goed hoe ze hier maar de mooi omgaan. Ja. Dus scootjes die binnen nou nog gewoon het inzien. De verwachtingen hebben dus nog net heel bot. Maar ja, als toch even in het eruit pikken mast, waar was je nou je het extra goed in de gaten? Nou, je hebt natuurlijk altijd wat bekend hier en daar aan boord. Dus die hou je wat extra in de gaten. Maar dat ben dan net dat we die voortrekken. Zeker net. Maar als we dan, als we een gokje met het doen, wie zou je dan shoot? Ja, dan zit ik heel chauvinistisch de Lonneke uit Snits. De Lonneke, ja. Zeker. Ja, en dan ging ik toch wel voor de Waaksdom. Ja, de Lonneke, er zit een jonge dode Waaksdom, ja. De Lonneke is een jonge skipper, vorig jaar begonnen volgens mij. Helaas toen nog net promoveerd. Wat denk je ervan, Sjoerd? Zit dat er dit hier misschien wel in? Ja, nou ja, ze zijn wel druk bezig geweest. Ze zijn een soort van trainen altijd op Snits. Dus en volgens mij is de ploeg ook wel aardig compleet houden. Dus volgt hier een mooie eerste Ierhand, denk ik. En als je hoe dan dat verder ontwikkelt. Misschien is dit een flauwe of gemene vraag, maar wie het ik dreger vliegen hier om misschien te promoveren? Nou, ik denk wel dat er vorig hier een duidelijker, vanuit het begin af aan al een duidelijker echt top draaien wie. Hè, maar natuurlijk Orne Heerskop, Jochem Tadema en Willem Kramer. Die wil echt maar zijn trein ontstrijden wie de hele week. Maar ik denk dat het nou een beetje meer wisseling giet. Er is net echt een gedoodverde favoriet. Dus op zich, voor de spanning is dat misschien wel een beetje beter. Ja, precies. Het zit wel wat dichterbij elkaar. Ja, denk ik wel. Ja, nou dan is het wel nog echt een grote verrassing. Dus water dit hier misschien wel kampioen wordt of welke treien er promoveren zullen. We wachten het al. Je zullen straks het commentaarhok weer in. En dan hoor je hem helemaal op de hichte van de wedstrijd in de C-klasse. Op deze eerste dag in Hilpen op de IJsselmar.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Ja, goedemorgen beste mensen. Welkom bij de eerste dag van de IFKS. Wij binnen Matt en Sjoerd, of Sjoerd en Matt. En wij zullen Sjoerd van Jim de C-klasse becommentaliseren. We zullen hier naar de baan, Matt. Ja, we zeggen direct al even op het startskip dat we hebben op een delbaan en de rode vlaggen hingen erbij. En dat betekent dat er bakboord om is. Ja, en dat is, we hebben een mooie lengte hier op de Isomar. Dus ja, in uw optiek is dit de mooiste baan die je herkennen om te signeren. We hebben, nou denk ik, een wientje 1. Af en toe zit er eens even een strookje 2 in. Lichte omstandigheden, komt daar zo misschien nog een beetje bij. Dus het wordt een mooie strijd. Ja, want dat, nou ja, toen wij hier van de Mon aankwamen, toen dachten wij eerst van dit wordt helemaal niks. En het gaat nou nog net heel vlot, zat je op zeggen. Maar ja, ik denk wel dat we gewoon van start gaan straks om kwartier joggenen. Ja, volgens mij zitten we al in de startprocedure. Ik denk dat het nog een liedje 4 minuten is voordat we beginnen. Dus we zien dat de skip maar al hier rustig gewoon een plakje beginnen te zieken. En met deze wien ja, is belangrijk dat het op tiert bent, want er heeft een soort tiert nodig om op gang te komen. De eerste skippen die beginnen hun al nou ja, bij de kortere bakboord te positioneren voor de start. Helemaal links een beeldje met de hielpers. Nou, hieronder in beeld zien we even de winnaars van de laatste 3 hier. Nou ja, van deze scootjes is er net één die meer in deze klasse zeilt. Nee. 12 van in de B, die 1 in de A. En ja, zo de 24 bij de wedstrijd al last. Ja, toen hier weer te min wie ik me te herinneren. Ja, dat we hier dat sommige skippen die liggen nog een heel lang van die lijn nou, ja. En dat is maar deze lichte omstandigheden is dat dodelijk. De last het skip samen stil, maar voordat ze hem op gang heeft, nou ja, best maar een minuut verder. Je ziet even een mooi shot van boven en dan zie je weer goed, een beetje in het midden van het beeld, zie je het startskip. Maar je rugste van een van de 2 starttonnen. En dan, ja, dan zitten sommigen nog wel aardig aan van de lijn nou. Ja, en die gaan dat ik net meer redden, want ik denk dat we nog een liedje 2 minuten hebben. Nou, dan die skippen die helemaal links boven in beeld binnen, die gaan dat denk ik net redden. Hier hebben we een klokje erbij en we zorgen dat het nog 1 minuut 20 is. En het is maar deze lichte omstandigheden ik wat bepalender op mijn gang hoe de lijnen heen te komen dan het plak. Je moet gewoon gang zetten kennen. Dus ik ben wel even benieuwd wie dat skip is die we helemaal rugs in beeld sjurren. Want die heeft nou ja, mooi de vrijheid om gang te zetten en precies op het schot maar gang hoe de lijnen heen te komen. Het is de lege woorden hier in het midden die mooie vrijheid heeft. Daarboven binnen 3 of 4 achter elkaar bij het skip. Volgens mij, ja, we zitten in de laatste minuut. Ja, hier hebben we een mooi shot van boven en dan... En dat is de TT, denk ik, daar helemaal bovenin. Bij het startskip. Dus voor u is onder in beeld. Ja, die naam krijg ik al even. Nee, het is de Alen. Ah. Hier hebben we de Sinnekening. Het nieuwe skip, maar een bekende skipper, Willem Posma, vliegt hier al in de C-klasse. Ja, toen nog maar
Maar het het Waldwief. Waldwief. Ja, maar het Waldwief. Ik denk dat Harry Heidsma die dit goede zaak niet in deze stad. Die hebben al die vrijheid. En eigenlijk zien we nou, want het stadskort is west, dat er eigenlijk maar 3 skippen binnen die op die Berlijn binnen. Ja, en dan hier hebben we een toeter. Dus dan is er alsnog een individuele valse start. En dan denk ik haast dat dat de lege worden is. Of het skip helemaal bovenin beeld. En het is ik wil een Posma die nou een mooi gankje pakt hier. Hè? En die heb ik een stuk meer hechten als een Harry Heidsma bijvoorbeeld. Ja, hier hebben de lege walden in beeld. Ja, daar hing het een individuele valse start in. De X-vlaren, een witte vlaren met een blauw kruis erin. Dan is het, dan zien we hier dat dat nummer 4 is. Dan moet ik even zien welk scootje dat is. Voor zo'n 4 ik dat. Ja, daar ben we zachter. Voor mij is het zelf nog net echt in de gaten, want er is nog weinig beweging. Ja, hier zie ik dan bij u in het draaiboek dat de nummer 4, dat is de Ierts wel. Van Sibrengossen van der Velde. Ja, maar waar hebben we die dan hier op deze lijn zitten? Want die ziet volgens mij net bij die fjouwer die wij in beeld hier Of zou dat dan het onderste skip wezen? Ja. Dus het skip helemaal bovenin, rechtsboven in beeld, die giet nou weer om. Dat zal het wezen, ja. Kijk wat de gretig. Ja, en die moet nog een eind weer om, ja? Ja, want dat betekent, Jere, als je een valse start hebben, dan moet je buiten om, hè? Ja, in dit geval starten we maar die i-vlaren. En giele-vlaren met zwarte stip. En dat je dan hoe de line heen komt, dan moet je buiten de startboeien om weer om. Nou ja, dat binnen een soort meters met deze lichte omstandigheden. Ja, we zien hier ik nog dat er nog een aantal scootjes nog net eerst door de start heen naar binnen. Nou, we zijn toch al even onderwijs. Het zijn natuurlijk lichte omstandigheden. En het is denk ik Willem Posma die hier maar de Sinnekening de mooiste strook wien had. Samen met de lege Walden, die ziet krek wat leger. Die, en dan heeft vrijheid, heeft vrij wien, kun je net te prikken, kun je gang zielen. Nee, dat lege Walden is het skip rugs maar de witte turen, maar de witte vak en het witte zeil. Je ziet het mooi van het wetter. Maar de Romeinse cijfers, 14 in het tuur, dat is de Sinnekening. En de rugspansje de lege Walden, die laat wel een stukje leger. En hier komen de Gerrit Iense. De Breibek. De Breibek en de Gaasmer. Die komen nou pas door de startlijnen. Zie ik dat de lege Walden een stukje heen krijgt. Ja, die het mooi die vrijheid. Zadwischer is het heel minimaal met de wien. Dus het is echt... Ja, in je rugs in beeld zien we nou de Ierts wel gijpen. En die giet weer om de starttonne heen om opnieuw te starten. En dan is hij net eerst als laatste door de startlijn. Hij wie als eerste, maar... Nee, er zit zelfs nog kans in dat hij voor die 2 bakbordskippen die er rondkomen, dan nog langs komt. Maar goed, een goed begin is oors. Ja, dat is zeker weer. En eigenlijk, als we een beetje kritisch binnen, dan mag dit eigenlijk echt niet gebeuren. Als Safval rond de hest op die startlijnen, dan maar een beetje minder risico. Maar dit, nou ja. Ja, want hij luidde wel helemaal vrij onderin. Hè? Hij heeft niemand bij hem. Nee, dus het kan wijzen dat er wat te betiert bij de, dat er te betiert bij de onderste boei wie, dat er de gangen gewoon even uitkrijgen en dat er op die manier te betiert is, dat is op zich nog wel te begrijpen. Maar als er gewoon te dicht op een line het zitten, ja, dan is het wel een klein schoonheidsfoutje. Ja. Ja, toch wel dat de lege Walden die
Die rint wat hudder, lijkt het. En we zien hier op deze beelden prachtig die stroken wienlezen. Hè? Die donkere gerimpelde gebieden op het wetter. Dat in de plakken we krijgt een beetje meer wienstiet. Ja, en als je erin zit en die conculera net, dan maak je het samen een bultmeters op hem. Ja, en dat hebben we dit hier ook nee. We hebben nou de camera aan boord. En je bent aan boord bij de Eenvoud van Remy de Boer. Ik al jarenlang actief binnen die IFK's. Vriend hier degraderen uit de B-klasse en dit hier dus actief in de C. Zie je de concentratie achter op boord. Zie je daar een beetje de man die er bovenuit steekt, dat is de adviseur, die ziet het naar de vlaagjes. Ik zaak om met deze lichte omstandigheden om boord rustig te bewegen. Want elke stap die is de hustest of de looks de hut on die scoort, dat feels gewoon door dat hele skip feels dat nou ja, scheurde als het ware. En je wilt net dat die wien die er is, die wordt zo min mogelijk verstoren. Als je nou Willem Posma met de zinnekening behoorlijk leeg is stuurt als de lege worden en de vrije voerel die ertussenin zit. Linksonder in beeld zien we de Eenvoud, waar de camera Joet aan boord is. Ja, dan lijkt het toch dat de lege worden er een beetje uit rent. Ja, de eerste die draait je fut uit het rijtje. Ja, dat is volgens mij die favoriet zoals hem van Moon aanjoest. Ja, ben dat de Snekers? Toch dat al? Nou, ik denk het net. Nee, dit zijn de 3 haringen. Oh ja. Nou hebben we hem goed in beeld. Die maakt het als eerste de keuze om naar de rechterkant van het cruiserak te gaan. En dan zou dat dan wezen omdat ze wat sjurren daar of omdat ze te bot last hier van de skippen die voor hun zitten. Dat gaan we aan bij de bovenboei gaan we dat beleven hoe dat uitpakt. Helemaal linksboven in beeld staat er echt een oren is die al naar rugstaking is, maar die is pas krijg door de stadlijnen heen Alex. Ja, dan is het toch de lege worden die hier lekker vrij elk vlaagje een beetje hichter pakt. Ja, want als je nou zielen dan ja, maar deze lichte omstandigheden dan word je natuurlijk ook net te scherp aan de wienzielen. En als je dan een beetje vooraan lezen, dan kan je hem wat meer del sturen en dan wat meer het gankje erin. Ja, en hij altijd, wat we het altijd doen, vuile wien. Ja, wat is dat nou? Die wien die door die turen heen komt van de skippen die vaddy lezen, die verstoort eigenlijk de normale strook-wien. Dus dan komt de wien eigenlijk uit allerlei richtingen. En zo gauw als het net in vaddy heeft, nou dat zo sterk in. Was zo pas ik al zo dat je juist mooi die donkere stikken. Ja. Ietsje meer wien is. Oh, en ze draaien ook bij rond, denk ik. Ja. Bliksem, dit kost meters. Dus je krijgt even te fanatiek West. Ah, dit is een jure. 2 keer draaien binnen de minuut, maar deze wien, dat is dat kost afvallen snel niet. Dat kost het inderdaad een bultmeters. En het is denk ik Willem Posma die nou Wolf draait. En dat doet er goed dan. Even de tegenstander Wolf op start dwingen. En dan zelf gaan. Zodat ze helemaal stil is.
Jo heeft zelf op de gang om te draaien en dan... En dan achter Willem Posma, daar luidt de vrije vogel. Maar heus nieuw in huis. Ja, Willem Posma voort hier terug een paar keer wel redelijk erbij. Nooit echt in de voorrang. Hier schuiven ze. En dat is het oude Huizemerscootje, hè? De Sinnekening, geloof ik. Ja, de Sinnekening is het oude Huizemerscootje, inderdaad. Ten huis van Jan van de... Van de Friese olie- en verfhandel. Die Jan, ja. Beetje reclame. Ja, we zien hier nou rug in beeld ik dat de lege Walden bedraaid is. Die heeft nou ook weer de stuurboordkoers. Die het tuur vrij los te hebben. Soes is het dat die de tonnen wat toezield hebben. Natuurlijk wel bakboord om, dus we hoeven ik net boven de ton te lezen. De Sinnekening die toch, als dat just telkens dat er een windje komt, vrij makkelijk het gankje pakt en het eegt fris en goed wat ze doen. En dan is het denk ik Harry Heidsma, maar de Aale die daar als vierde ontsluit in dat treintje. Die heeft het nou wel, hè. We hebben het krek toen hier met die vuile wien. Die heeft nou echt wel last van de lege Walden die helemaal rugs in beeld zit. Ja, want zal het nou een beetje sjuggen vanuit het beeld, dan komt de wien een beetje van onder in beeld waaien. En dan gaat hij eerst door de turen van de lege Walden. En dat, die dekt eigenlijk Harry Heidsma helemaal oud. Maar monsieur, ik denk dat we hier toch naar de top 4 bij de bovenboei wel voorzichtig een beetje kunnen opschroeven. En dat Willem Posma maar de Sinnekening Satros hield dan en hij weet die oren er een beetje uit te kniepen, dan kunnen we die wel als nummer 1 opschroeven. We hebben hem in beeld. Liek het een beetje meer wind te steken nou. Het is net meer blakstil. De scootjes die bewegen wat harder terug is beeld. Dan hebben we hier waarschijnlijk de top 3, hè? Zoals dat nou liekt. Ja, en ook in deze positie is het de vrije vogel die langzaam onlijst begint te krijgen van de Sinnekening. Dus je de spreader denk ik. Nou, daar zit Willem Posma net 4 van nou, dus die gooit het gat helemaal dicht voor zijn. Dus ja, hij gaat er zelfs boven de helft. Ja, want dus zoals nou de vrije vogel die begint ik wat les van Willem Posma te krijgen. Want eigenlijk zien we dan dat de wien door de turen komt en die gaat weer wat omheen en dan valt het vakje wat meer in bij de vrije vogel. Hè? Dat, Ja, eigenlijk een soort van dat tuur, dat zit jip in, dus die wien die komt er van voren in. En die wordt eigenlijk door de jip in het tuur, een beetje maar een effect van een skep, zeg maar, wordt het er weer uit lanceerd als het ware. Dus hij gaat er op een hele oren manier uit, dus dat het erin komt. Ja, want hij moet natuurlijk ik wil een beetje afstand nemen, want hij moet natuurlijk nog wel vrij draaien kennen straks. Ja, want die spreader die loopt mooi een stuk leger als de bovenboei. Ja, dus inderdaad, het is zaak dat hij nou wel een beetje begint te kniepen om op die lijn te komen. Dus je weet al dat er iets meer afstand neemt van hem.
Het gatsje wordt wat grutter. Als je weer mooi hielp, maar op de achtergrond zit al wat meezing op het dik. Als je weer links in beeld, ja, die liggen dan wel een stuk leger. Dat is dan de Ierts wel, maar de valse start. Die had dus na hun valse start de keuze maken om eerst helemaal stuurboord uit te gaan. We hebben hier de eerste ton in beeld. En als ik dit zou wat inschat, dan denk ik dat Willem Posma het krijg redden moet. Maar hij had net volle oer op de vrije vogel. Ja, die luidt nog een liedspietje heger, dus die luidt wat dichter bij de tonnen. En het is zo'n geval dat de vrije vogel, want Willem Posma die draait daar van stuurboord naar bakboord. Maar de vrije vogel hoeft pas te beginnen, maar uitwijken als Willem Posma compleet op bakboord luidt. Dus net op het moment dat hij de draai begint in te zetten, dan hoeft de vrije vogel daar nog net op te reageren. Ja, met de turen weer vol hebben op bakboord. Ja. Nou, en dat spant erom meer als dit zo just. Just ik alleen op het achterdekje wat achterom staan, want dat kan. Het is de vrije vogel die nou toch echt onder het kniepen is. Ja, zoals ik dat in mijn schatten, dan denk ik dat Willem Posma net kan draaien. Dat hij met wachtje op de vrije vogel. Hij is de Tonic al wat voorbij en hij is nog net draait. Nee, dit is een stukje, hoe ga je maar die risico's om? Wat is de winst die je eruit kan halen en wat kan je er maar verliezen? Nu ja, het risico is dat je draait en het slag het net en je krijgt een straf van de umpire, dan beleef je een hele orendaai als je nou gewoon even je beurt al wacht je en als het redden of het waarde ontsluiten. Ja, en als je weer links in beeld zie je al de 3 haringen aankomen op bakboord. Die toch wel aardig in de buurt kwam. Ja, die hebben dan toch mooi in de vrijheid en optimaal broek maken van de vrije wien. Nou zullen ze beide de draai inzetten. En dan komt Harry Heidsma de Razenik nog achterom. Ja, dan denk ik dat we de vrije vogel hier opschroeven als eerste. En West zit de lege worden dan nog. Ja, die lag een stukje heger en die kwam een beetje maar rommelwien kwam die op de ton varen. Die hier de tuigen wat losser. Dat betekent vaak dat je wat meer gang in kennis zielen. Dus je wil dat het hier heel stadig gaat, hè? Ja. Volle win. En ze draaien net te deunen op het boei, want dat is ik dodelijk, maar weinig gang. Maar weinig gang is een skip moeilijk te sturen. Dat je dan te deunen op het ton zit en je sturen net zo gauw even omheen om hem vrij te varen. Nee, want dat je erop druwen of ik maar iets van het skip de tonnen rijdt, dan moet je hem nog een keer ronden. Maar dat doen ze hier keurig. Hier is ik praten. Doe de vak maar een beetje aan, dan giet het kopje er wat meer omheen en dan krijg je daar wat meer druk voor op. En dan is het denk ik de 3 haringen op het tredde plakazen. Want ik denk net dat de lege worden ertussen komt. Nee, dat zien we nou mooi. Je ziet het mooi in beeld inderdaad. Dus de lege walden die luidt hoe stuurboord. Dus die moet achter de 3 haringendel die op bakboord luidt. En dan is het daar een Harry Heidsma op 4 denk ik. Die liet het weer een beetje futters zakken. En dan zie je nou de bovenste ton ze ronden. Daar per skipslengte naast luidt nog een spreader. En zodra dat ze daar omheen naar binnen, dan kennen we naar beneden.
De spreader die luidt er eigenlijk in om het veld een beetje uit elkaar te lopen. Hè? Zodat de rest wat de romte heeft. Ja, zodat je als... dat je voor de wien gaat en dat je net te gauw onder wie skippend in komen. Dat vonden we natuurlijk zeker dat het een beetje meer wien is. En dan wordt het wel heel druk wezen bij zo'n bovenboei. En best ook wel een beetje spannend. En dit jouwtekoor krijgt even wat meer ronde. Hier zeggen we weer even aan boord bij de eenvoud. En die zeggen we, je krijgt rugs in beeld. Die zitten te sjen wanneer ze draaien kunnen richting de tonnen. En dan hebben we hier inderdaad de 3 haringen. En dan is het toch denk ik dat moment van dat de lege wal nu startgong is. En, Ja, we hebben hier nou, dat hebben we trouwens ook mooi in beeld dit hier. We hebben hier de bovenboeironding. Dus dat is de volgorde Saots om de bovenboei binnenging. Nou, we zorgen nou dat de eerste treien binnen er nou omheen. En ja, ze hebben toch wel mooi in beeld wat de volgorde is. Ja, en de lege wal, dat heeft toch lezen litten. Maar dat moment van 2 keer draaien achter elkaar, omdat ze net voor die 2 boven hun deel komen. Maar dat het hun, denk ik, het eerste plak bij de bovenboei kosten. En dat ben die momenten, dan kerst dus krijgt net voor zo'n 3 haringen of krijgt net een boven willen post maar houden. Ja, dat ben dan toch dure fouten. Het is heel minimaal met de wien. Die donkere gebieden, die just helemaal boven in beeld. Ja. Dus we zitten nou gewoon echt even met het hele veld in een stik waar gewoon nou ja, bijna helemaal niks is. Als je weer nog onderwien de Gerrit Injensen. Die zou je dan waarschijnlijk als 5e om de tonnen komen. Als je eigenlijk ja, een beetje boven in beeld zien we echt ik nog 2 skippen aankomen, een beetje hele wien. Ja, aardig rom op de ton nou komen, hoe bakboord. Ja, maar dit kan wel eens eerst interessant worden hoe dat alle hier bij elkaar komt. Ik weet net wie dat is die hier helemaal links in beeld zit, zeg maar, nog in het kruisrak. Ah, dat moet nou wel passen, want anders krijg ik geen kant meer uit. Nee, dan kerst achteraan aansluiten. Dan komen nou alle bakboord skippen, man. Het is de Gerrit Injensen, denk ik, die daar hoe stuurboord als laatste omkomt. Ja. Inderdaad, zoals de zouders, maar die 2 skippen die daar hoe bakboord, die hebben een beetje hoe ziel, dus die kan ik een beetje meer gang zetten. Dus die kan maar dat gat dichtvaren voor die oren 2. Dat is dan de eenvoud. Hier rent je roer Harry Heidsma heen. Ja, dus hier erop een bakboord. En dat zat in de Gerrit Injensen wijze. Zou die dan toch beziekje om verdeeld te komen? Ik dacht kreeg even te zien dat hij als 5e kwam, maar... Want daarachter... Bultwin. De bultgang. Draaien de hielpers ook al. Dus dan sluit de trein mooi aan. En dan is het even... zien hoe dat komt met de Gerrit Injensen. Ik heb het mooi zien en dan... Die zit toch voor de hielpersdel met nou. Maar is daar wel rond, hè? En draaien mij absoluut net in deze positie voor de Gerrit Injensen. Dus ze moeten het zielen. Ah, dit is krap, hè? Je zit net helemaal goed de jip te nou, maar ik denk net dat dit helemaal kan wat de Gerrit Injensen hier doet.
Nee, juist, dit ken lang net. Nee, ze draaien nou ik. En ik denk net dat het hun lukt om ze vrij te varen. En dan heeft de breiback er ik nog wel last van. En dan is het denk ik de Iertswel die hier als winnaar uit de street komt. Ja, die rent je nou mooi een stik meer gang omheen, hè? En is de umpire ook in de buurt hier? Zie je wel dat... Ik denk het wel. En had de hielpers protesteren, dan kan de Gerrit Iser wel vast beginnen te draaien. Ja, nou is het de vraag, helpt de singelier de tonnen nog wel? Hier zien we de umpires in beeld. Dus je nog geen vlaren. Ja, want nou... Dit wordt krap, hè? Nou wordt het wel heel krap. Heel weinig gong. Ja, was dus zo is de Iertswel, die rent er nou mooi omheen, hè? Die heeft dan toch knap hersteld. Ondanks die te vroege staat het toch als 8 tonnen. Ik denk net dat de singelier hier vrij om de ton komt. En dan wil je erheen stuwen of eigenlijk door de fout van een oor, want de Gerrit Iense kon er net verdel. Ja, en dan wil je, ja, je ziet de ton ik al plat gaan. Ja, en hoe vervelend het ook is, de regels. Ja, dus je dat bij de Gerrit Iense de fok ik al naar beneden tageert. Zullen ze dan de wedstrijd verlitten. Maar het vervelende voor de singelier is dat ondanks dat je eigenlijk een fout van een oor op beton bedarren, zul je toch zelf een rondje draaien met omdat je die boei wel rekken hebt. En dat is heel vervelend. Maar dat zijn wel de regels. En dan heeft de Gerrit Iense toch een strafhand van de umpire. Maar zullen ze er dan voor kiezen om... want in principe had je dan een 360 graden rondje draaien, dan heb je strafnaam. Maar ze kan ik besluiten van uw fout wie dusdanig grut. Dus kijk je er maar uit. Ja. Willem Posma met de Sinnekening zo ongeveer heel wel is het voor de wiens rakwijze nou. Als kop rennen. En toch een gatje slaan. Nee, dat is de vrije vogel inderdaad. Die is samen met Willem Posma een beetje uitroen op de nummers 2 aan het rijden. Ja, als je Dirk dat zij weer een beetje het gebied in varen weer wat meer winst hier. Ja, en dan als je weer links onder in beeld de Gerrit Iense en ja, er is weinig actie. Dus het lijkt erop dat zij de wedstrijd verletten. Ja, en zo wil je toch net beginnen in de kampioenschap. En ik vind dat ik altijd moeilijk te begrijpen, hè? Dat mensen zulke grote risico's nemen bij boeien. Wat je er maar winnen is vaak maar een plakje of 2 draaien. En wat je er maar verliezen is volle meer, als het misgiet. Ja, dan zal dat toch vaak denk ik toch de gretig giet. We wollen erbij zitten. Ja, dan is het een lang ei voor de win.
Ja, dan denk ik dat ze azen dat de laatste skip om een bovenboei is, dat ze het raak wel een beetje kwattig in matje. Ik ben nou goed een yellow rond ziel en nou ja, de laatste ben nog net bij de bovenboei. Lees dan even uit, Sjoerd. Het raak wat kwad een maatje. Hoe doen ze dat dan? Ik denk dat ze dan azen de bovenboeien, het wedstrijdcomité de bovenboeien oppakt en die dichter bij de benedenboeien leidt. Om de afstand van boven naar onder wat kwatter te maken. Ja, dus een maatje is de baan eigenlijk gewoon een heel stuk lietser. Ja, dat denk ik wel. Dus je hebt de gijp aan boord van de eenvoud. Dat betekent dat je het in dit geval het tuur van bakboord naar stuurboord gooien. Dan komt de wienkrek even wat van de orenkant. Hierachter we de Iertswel en de Waaksdom. Die het tuur nog wel op bakboord liggen. Ja, de eenvoud zult toch ook door die degradatie vervolgd hier gretig was om er het paard omheen te vinden. Ja, je ziet toch een groepje wat op elkaar draaien daar bij die spreader. Op elkaar draaien. Ja, dit zit al vrij dicht bij elkaar. En dan krijg ik in het Vaderwiense rek een heel stuk last van elkaar. Hè. Die eerste twee, als die nou verstanden binnen, dan beginnen ze elkaar net te vol in het paard te zitten. Ik zie dat ze fut komen als je beide. Dan kun je letter in het cruiseraket wel uitvechten. Maar het is nou zaak dat je gaat maatje. Ja, want deze skippen hebben natuurlijk al een hoop les van elkaar. Die pakken elkaar al de wien uit de zeil waai. En dat gaat gewoon langzamer dan. Ja, dat je weer dat ze beginnen te loeven en dan maak je het kost snelheid en je maakt je meer meters. Dus dit is eigenlijk alleen nog maar in het voordeel van alles wat ervoor zit. Ja, die kennen een mooi gotje maatje. Als je weer dat meestal de fakkeloeder er al in, hè? De Breibek die heel heeg onhoudt. Als de gast maar als hij naar de oorkant kiest. Ik denk dat je net mooi. Ik zie je wat meer de vrijheid op. En ook de singelier die grijpt. En als je hier het veld weer een beetje breder wordt, want ze zie je natuurlijk alle wat de vrije wien tussen de zeilen terug. Ja, dan wordt het veld wat breder. En dan is het de singelier die denk ik net een rondje draait, ondanks dat ze de boei rekken, hè? En dat is net helemaal hoe het jet natuurlijk. Het is die Iertswel die helemaal rugs in beeld nog verder omheen giet. En dan is de vraag wat dus in achtervolgers wollen die mooi of zakken die op een gegeven moment naar beneden ta. In al die extra meters die is nou zielst. Ja, zoals we zeiden, speelt het alleen nog maar in de kaart van de koplopers. Ja, die zullen echt net heel fier meer bij die onderste boei wijzen, denk ik. Even een beetje wien aankomen. Het is net vol, maar dan is het zaak om aan boord in de concentratie te bloeien. Want elk wientje wat komt, die moest optimaal benutten. En dat kan soms dreig wijzen, omdat er het lijkt alsof is er heel weinig actie. Zullen we dan ik meestal als ze roken, even rook aan boord of even wat oorzen aanstekken. Een wierookstokje. Een wierookstokje om te zien waar de wien bij komt. Want het is goed
Ja, het is echt zaak dat je de turen precies in de goede positie hebben, zodat je de wien goed opvangen. Ja, en we zien je nou rugs in beeld. Dat rugs van die fjouwen die achterom is, zeg maar, daar zit een strookje wien. Dus het kan wezen dat Sybren Gossen van der Velde, maar die iets wel denkt van, daar wil ik even heen, hè, naar dat strookje. En dan loont het vaak om wel een beetje meer meters te zielen. Maar als het wel krijgt in die strook zit en die concurrenten net, ja, dan ben die meters extra net zo erg. Ik ben benieuwd of dat de achterliggende gedachte is achter deze positionering. Ja, als je hier linksboven in beeld dat de Sinnekening naast de vrije vogel is kwam. En dat hij eigenlijk nou wel boord aan boord liggen. Ja, en dan wordt het spannend daar zo bij de gate. Zielen ze achter elkaar aan of denkt Willem Posma ik in de andere kant uit. En ik zet de onval in. Ja, want het liep op mij dat ze nou bijna bij de ton werden. Ja, je ziet toch wel dat de eerste fjouwer toch wel een lietsgatje hebben, maar de rest. Maar hier... Ja, nou is het... Zou het me niks verbazen dat die manoeuvre die Sybren Gossen van der Velde nou uithellen, dat wel wat giet opsmieten ten opzichte van zijn voorlezers. Die kwam krijgen als achtste bij de boventonnen, dus dan moeten we straks even goed in de gaten houden waar die straks uitkomt. Ja, je liet er toch wel heel weinig wind te staan. Ja. We spreken hier haast van een zurende wien. Een zurende wien? Een zurende. Zurende? De eenvoud die zet de gijper in. Zie je dat ze de squad goed begeleiden, zodat het nergens achter bloedjekje in. Nee, en ik net in het wetter komt, hè. Want dat is dat remmet als de bliksem. Dat remmet ik weer. Steeds boord aan boord, maar de Sinnekening en de Vrijvogel. En als ik nou even naar de klok zie, we zijn nou haast 3 kwartier ontzielen. Dan zou het me niks verbazen dat we haast een vrij gauw... als we dat raakt wat kwartemaatje, dat we dan dadelijk bij de volgende bovenboei de finish, hè? Ja, want dan hebben we een volledige route sealed. Ja, en nou ja, we gaan ook al staren gewoon aan een beetje richting de volgende klasse. Maar het zou leuk wezen dat we nog even een cruiserakje krijgen. Ja, hier zien we de gijp bij de top en 12. Komt weer een windje aan van achteren. Die liep hem toch meer aan de rechterkant te vormen dan aan de linkerkant. Als je weer het viel toch, ik wil weer vrij breed uitlezen. En als ik me niet vergis, Mart, dan wie Eus nieuw in huis met een Vrijvogel voort hier op de 5e plak eindigen. Ja, die ziet de krek achter. Die koe, nou ja, de eerste fjouwer ben promoveren. Het is natuurlijk normaal is het zo dat de eerste treien promoveren naar de volgende of naar de hegere klasse.
Alleen nog, we hebben een aantal scootjes die stopt binnen. Dus dan komt het wel eens voor dat er meer promoveren. Hier hebben we de vrije vogel in beeld. En die kom je nou onder beneden ton. Ja, en we zien direct dat die wien iets meer aan de rechterkant zit. Leiden ze krek boord aan boord. Is het al wel weer een stukje uit doen. Ja, en ik denk dat het ook de enige juiste keuze is. Hè? Die Willem Posma nou maakt het er ook gewoon achter de vrije vogel om te zien. Want die orenboei die lijkt een stuk minder gunstig. Zit je wel wat rond tussen de tonnen en het skip. Hier weet ik dat de Gerrit Iens inderdaad de wedstrijd verlitten heeft. Omdat zij een aanvaring hebben gehad maar de singelier. Wat wij al constateerden ik op de beelden. En ja. Is dat een goede beslissing? Of, Het is op zich sportief. Je kan een rondje draaien. Hè. Het hangt er een beetje vanaf van wat de schee is bij beide partijen. Ja. Altijd, vaak is het gebruikelijk als het echt een zwieren ervaring is. Dan is het wel netjes om als het fout is die fout te kennen en de wedstrijd te verlitten. Maar deze lichte omstandigheden kan ik me haast net voorstellen dat er een hele bak met skee is. Het gaat gelukkig alweer, wat dat betreft is het gelukkig dat het alweer net zo hard gaat hoor. Als je weer onder in beeld de tonronding van de Sinnekening, Willem Posma. Maar op het tweede plak. En daarachter komt de 3 haringen. Thomas de Boer. Ja, wist je dat ze toch een eindje van de boeihout zitten alweer. Of beide. Ja, dat is net optimaal, maar je wil ook net te hoekig die bocht om, want dan heel je alle gang uit het skip. Dus ze hier een beetje knapper omsnijden, maar op zich is het goed dat ze hem net gewoon vol gas heen sturen. Dan lees je het skip helemaal stil. Ja, want dan moet je eigenlijk, dan trek je het roer eigenlijk te heeks achter het skip en dat remt het boot. Misschien een beetje meer hichten hier wel wat mooier wist voor het skip voor hun. Al zit er wel een gotje tussen, ze zullen er net heel veel les van hebben. Dus je de tonronding inzetten terug de 3 haringen. En daar achteraan maar de witte tuig komt te lege worden. Volgens mij volgt hier winnaar van de wedstrijd op Ichtenbrera, als ik me net vergis. Ik maar vergelijkbare lichte omstandigheden doen ze het ook al goed. Als je weer bij die ene de tuur omdat meer hing in als bij de oor. Wel wat verschil in de wind. En voor mij is hier een pijler die op een strieklat zit. Dat ik me net vergis. Dat heb ik nog nooit zien. Nee, die zit inderdaad buiten boord. Die hebben we dan naast en achter de lege woorden. Het is... Ik denk dat dat Harry Heidsma is. Ja,
En daarnaast de alen. De Waaksdom. En die zit nog boord aan boord, denk ik. Dus de Harry Heidsma Silaas en rond die aanmunten onder Waaksdom. Ja, want boord aan boord, dat betekent dat je eigenlijk aan de binnenkant zit. Hè? Dus je leest eigenlijk tussen de tonnen en het skip in. En dat betekent dat je dan voorrang hebt. Ja. Dus als je er net tussen zet, dan moet je erachter del sturen. Ja, je surfen dat de Waaksdom er helemaal tussen schoot. Het is wel vaak zo, omdat de Waaksdom zat dicht op een boei zit. In breedte. Het hij altijd een mindere ronding als het skip wat rom te verlenen werd. Dat is Harry Heids, maar die kan een rommere bocht nemen. Dus als je dit goed uitvieren, dan hoef je er net per se heel erg last van te hebben. Omdat je toch als achterliggend skip een beetje heen uit komen kennen. Ja, en dan gaat de Waaksdom hier als vijfde om de beneden tonnen. En die kwam krijg als zonde boven. Dus dan had hij toch een peer pakt in het voorderwiense rakje. Ja. En dan... Je hebt hier Harry Heidsma, die gaat als zegt om de tonnen. Ja, en het is toch wel mooi voor die man van de Waaksdom dat het... Het is natuurlijk altijd spannend, een oorskip en ze heeft wat verbouwd. En als je dan fut achterom beginnen, dan kan het wijzen dat je fut weer beginnen te twijfelen. Maar ze zitten er keurig bij. Je hebt hier naar de tonnenronding van Harry Heidsma. Daarachteraan de eenvoud. En zelf krijg ik al zuiden. De scoot nog hier wat naar taan, maar... Ja, dat is de hielpers ben dat. De taaihefte. Liek het mij dat die ertussen zitten, want de eenvoud die trekt het spul hier naar binnen ta. Zal het wel aan boord zeggen. Die helpt de gang eruit. Om waarschijnlijk de hielpers wat de romte te jan. Ja, want wat doen ze dan met tuur, Mat? Ja, die trekken ze dan helemaal naar binnen ta, zodat het geen wind vangt. En dan, dan maken ze gewoon geen gang en dan komt stil te lezen. Zodat ze nou iets meer romte voor hunzelf creëren, zodat ze zelf aan kunnen sluiten. Of varen ze hier wel een heel stuk terug en zou ze nooit bij de tonnen komen. Nee, dit is misschien wel... Dus we daar de hielpers die om de tonnen gaan, die ik een peer ophellen. Ja, want de eenvoud die kwam krek als vijfde om de boventonnen. Ja, die heeft al wel een peer verlaan. En volgens mij zeg ik dat de Ierts wel dat hij als eerste voor de stuurboordtonnen kiest. Net uit luxe, vrees ik. Nee. Ja, wist je dat eigenlijk iedereen deze boei pakt. Hè? En de eerste 4 die hek al hier de slag zo lang mogelijk maken. Het is nou de Waaksdom die hier als eerste fut klapt uit het treintje. Ja, en als je daar toch ik nog bij die tonronding dat de eenvoud wel een heel eind stroch hield. En dan, ja, die kan dan net meer bij die tonnen komen en dan kan er wel een peer tussen komen, hè? Ja, want wie... dus denk ik de Gasper die daar het gat in doet. Yes, je het. Ja, ik zou het zelf ook al een peer de Gasper, maar het is natuurlijk de dageraad. Ja. Uit de Gasper. Juist. Dit inmiddels daar ook al heel wat jaren mooi onder je verkeers.
Dan giet het net hut. Het net hut, maar wel mooi. Maar wel mooi. Dan ben we haast benieuwd hoe het hem aan de kop van de wedstrijd ontwikkelt tussen de Vrije Vogel en de Sinnekening. Ja, achter hun binnen al een paar skippen die lis al bij op bakboord. Die hadden draai al makken. Ja, we zeggen dat zij hem zo vier mogelijk terug zetten naar de rechterkant van de cruiser daar binnen de achtervolgers die wat jij dan naar de mintag in. Ja, want eigenlijk wil je, maar dit waren natuurlijk ik net te volle draaien. Dus dan is het lange halen snel thuis. Nee, en het is maar die lichte omstandigheden. Ik net zo heel erg als toen dat nemen we dan de leelijn. Dat is de lijn, zeg maar, die is vast naar de boeita. Als het wat hoe hinnig is, dus ik kies dadelijk wat te 4. Dat is eigenlijk net zo heel erg. Dat je bij wat lager varen toch wat meer gang zetten kennen. Dan maar een paar meter te volle droeg hinnen. Hebben we de Lonneke. Die ik weer profiteren van het gat wat ontstien is door hun voorgangers. Nou, dan zien we de rugs in beeld, de Ierts wel. En dan lijkt het erop dat die... Nee, we zien nou ik nog... de Breibek, die zal ik... of net, komt die hier net aan. Net helemaal goed zien. Die komt denk ik deze kant uit. Ja, dan hebben we alleen de Ierts wel die de orentonnen kozen had. Dat was het al zo, dus waarschijnlijk net uit luxe. Dan leiden ze waarschijnlijk 3 of 4 jaar dik. En dan kost het misschien wat meer meters, maar... Nou ja, die hebben voor de wien gokt op dat ene strookje wat de rug ziet. Voor de wien. Dat het ze krijgt net 4 genoeg gebracht om de voordeel te komen. En dan zit je klem aan die kant. Dan zitten nou alle skippen weer in het andere Wienserak. Richting de boventonnen. En dat wij dan wat naar de Tiertje dan zoet, maar zou kennen dat ze daar misschien ook wel finished worden straks. En dan... Als je weer een man in de roef zit, Maat. Ik heb wat vertellen hoe die functie. Ja, dat nemen ze ik wel eens de Ranja jongen. Of Ranja Famke. En dat beschut er zit in de roef. Achterop zitten de man bij de grutskoort. En die moet, in het voor de Wienserak moet hij een heel aan uit. En dan komt er een hele hoop scoort komt maar naar buiten. Dat is het touw waar je het zeil maar binnen helje. Ja, en dat wil je eigenlijk net op het achterdek hebben liggen. Want dan dat luidt in het paard. En de jongen of het famke in de roef, die helpt dat naar binnen ta. En die luidt het zadel, zodat het, wanneer het tuig weer naar buiten ta moet, zodat de scoort weer op kan vieren. En vaak, degene in de roef ik nog wel wat meer taakjes, zoals de bewoning verschijnt van een lekker glasje koud drinken. Of even bij u aan boord wel eens even een snoepje. Maar wij durf ik wel eens even timen van hoe vier ben je uitroen op degene die achter je luidt. En is dat grutter worden of is dat godliedser worden? Allround functie dus. Allround functie, absoluut. Ja, je ziet al wel een groot verschil in hichten. Hoe de skip onder de tonnen binnenkwam. Dat ze alweer om dezelfde boeiming in. En dat is juist hoe die Lonneke hier nou wel die hechten zielt. Ja, dan liep het die tonnen, of dan liep het die wien om die tonnen wat te romjen. Als je nou rug in beeld, die tocht de waaks dan weer draaien. En die draait dan weer waarom naar Stuart.
zie ik alweer wat meer mensen op de dik. De supporters. Links in beeld nou de Vrije Vogel. De koprenner. Ja, en hoe zit die in de strijd met de zinnekening? Kennen we daar nog wat actie verwacht je in dat duel? Ja, want eigenlijk had je voorop lezen, dan zou je nooit 4 bij concurrent Weiger bluwen. Zodra dat die draait, dan zou je altijd maar gaan. Zullen ze hier nou draaien? En de bak. Heel stadig. Ja, en dan ben die toch echt al een pekeroes in dit rak. En als het dan de zinnekening is die er Inge langer van maakt. Ja, dan kan die misschien wat goed maken. Dit kost meters, ja, zou draaien. Ja, dit loopt de gangen volledig uit. Aardig stil. Dus de Sjem, wat een verschil tussen de eenvoud en de Lonneke. Ja, dan wie het natuurlijk wel de eenvoud die in moest houden en een heel lang terug moest varen. Die kon nooit meer bij de tonnen komen, maar ja, dan heeft de Lonneke wat een betere boeironding gehad. En dat, ja. Dacht ik hier dat we hier links in beeld de lege waarden zeggen. Waar is weer een Postma dan bedagen met de zinnekening? Ik denk dat hij de slag helemaal aanmaakt. Ja, en dit is dan de waakstom die we hier sure helemaal rechtsboven in beeld. Ja, die denk ik wel, want zoals het ook zei, dus krijgt Keersen die er gelijk voor om de bakbordslag in te gaan. Oh, dat kan wel eens goed wezen, hè? Want dat is juist hoe die Vrije Vogel hem best wel heer oppakt, hoe bakboord. Of hoe stuurboord bedoel ik. Ja, Antje schuwen de waakstom inderdaad en die loopt er al voor de 3 haringen. En die wie ze pas nummer 4. Die wie ze pas nummer 4. Ja. Nee, de 3 haringen wie ze pas nummer 3. Excuus. Ja, dan ben het de Warkemers, maar de waakstom die toch lekker in de wedstrijd zitten hier. Krijgen we nou de eerste berichten dat er een finish in lijkt? Dat zal bij de bovenboei wijzen. Het wordt nog net bruikt, maar dan wil het toch wel een beetje nieuwsgierig wie er als eerste boven zou komen. Ik moet haast net met jaren mat naar voren hier. Dat hebben we natuurlijk wel een beetje gewoon van Huyteson Jongsma. Ja. We zien je de Vrije Vogel. Ja, die draait hier alweer. Ja, en dit giet net lekker. Dit kost het wel een heel bult meters, want je ziet de skip op de achtergroen. Ja, die heeft natuurlijk nog wel een gangje. En daar komt de zinnekening weer in beeld. Ja, maar ik ken het net helemaal lekker, ja, maar dat liep qua jipte ik net alsof die dichterbij kwam is bij de Vrije Vogel. Nee. Dan liep het nou.
Nee, en dan kan het maar zo dat de Waaksdom hier een hele mooie slag maakt. Als die nou gewoon goed de gang erin weten te houden, dan komen ze in ieder geval dichterbij. En dat is moeilijk, je bent natuurlijk ontzettend gretig. En dan zie je dat je concurrenten dichterbij komen en dan begin je heger en heger te sturen. Ja, dat is dodelijk. Want we zien de vrije voerel die nog steeds helemaal stil uit. Ja, en ik nevens de orenskip gewoon maar de kop in de wiel leidt. Ja, want Willem Posma die leidt er op bakboord. Nou ja, die zit een mooi aan leger. De orenskip moest Hubert, die zit er mooi aan leger. Dus ik weet net wat ze ontwam binnen daar aan boord. En dan kan je die wel eens een hele bult plakken verliezen. Ja, zodra je nou weer om een stuurboord liep het. En dan mutsen. Ja, de jip is net echt goed in te schatten. Volgens mij zie ik nou dat er het helemaal te dwers achter het. Ja, dit is net helemaal goed met. Het skip lijkt volledig stil. Waarschijnlijk om beide kanten de zwutten erin. Ik zie weinig actie dat het vakje in bak wordt houden. Dat is maar dit waar echt de essentie. Ik als assist in de middenslag, gewoon dat skip erin letten. Lege onharen. Ik kan hem wel spannend weer razen bij de kop. Want dat ben ik die man die er helemaal links onderin zit. Hè. Die liep er toch een gangje te pakken. De street is nog net voorbij. Ja, hier hebben we de Scootsie fans. Ja, een mooi plakje uitzacht. Ja, het zat wel sure, is het natuurlijk prachtig waar. We waren hem even op het dik te zetten met de coolbox. De wien hier wel wat meer kent. Voor de zielomstandigheden. Misschien dat we vanmiddag nog een beetje meer krijgen. Ja, hier onder in beeld zie je de lege waarden inderdaad. Die had wel een gankje. Ja, dan is haast de vraag hoe het komt maar de Waaksdom. Die echt helemaal aan de orenkant van de cruisehaak zitten ten opzichte van de lege waarden. Als je nou eens trek en trace, er zitten wat haperingen in. Dus dit komt net helemaal overeen maar de werkelijkheid. De lege waarden is draait. Die is draait inderdaad. Dan, zoals de Siders trek al, die luidt dan misschien al wel op de leylijn. Ja, want als je direct nog een skip onder in beeld, maar ik denk dat dat al van de B-klasse is. Ja, we zien hier helemaal rugs in beeld. Er vaart nou een clipper en krek rugs daarboven. Dat is het finishskip. Ja. Dus daar moeten we heen. Ja, dan het, en dan is het de vrije voerel in het midden die een beetje leger onhoudt. En de breibek erbovenin die wat heen stuurt. Of de Waaksdom, sorry. Als die dit vasthouden kennen en die wien die bloed er wat steen, dan kan ze heel dicht bij het eerste plak komen, denk ik. En hier was een hele mooie slaagmaatje. En dat is knap, ja, maar deze wien zou wat naar voren tassielen. Ja, want ik de lege waarden die want hier ik weer wat een gankje krijgt en die luidt dan op bakboord. Dan kan die ik nog wel eens een mooi inhaalslagje maatje. Ik denk sowieso dat ze de vrije voerel voorbij binnen. Dat liep het mij als ik deze posities zag en de koers van beide skippen.
Stakers. Die zou daar achter de waakstom nog zitten. Volgens mij wie dat krijgt de 3 haringen, wie dat. Ja, juist. Dan nog die pak je terug bij een gangje. Komt even een privévlaagje voorbij. Natuurlijk het zuur, alsof ze nog een beetje helling hebben, dus een beetje scheef gaan. Het is de vrijvoerel die nou echt heel leeg aan had. Dus ja, en hier zien we op het stadskip de N-vlagen. En dat betekent dat de wedstrijd Aubrutsen wordt. Als het goed is, komt er haast een rubberboord tot veld hinnen dan, maar dezelfde vlagen. Om dat onder deelnemers kenbaar te maken. Dat betekent dus dat we nou... dat de wedstrijd in principe diend is. En dan is het de vraag of de wedstrijdcommissie zegt van we gaan herstarten en oorze... nou ja, giet de wedstrijd net meer terug. Maar ik denk op zich dat ze er wel verstandig om durven. Om, nee, we gaan net meer finishen. Dus het is nou het... ja, jammer maar helaas, de wedstrijd is Aubrutsen. En dat het natuurlijk te krijgen, maar deze hele lichte omstandigheden. Ja, en dan worden de variabelen zagrut dat het eigenlijk net meer een eerlijke wedstrijd wijzen kan. En dit is altijd wel wat. Hè, als je krijgt voorop lezen, dan viel dit altijd heel zoer. Maar ik denk op zich een verstandige, goede keuze van de wedstrijdleiding. Ja, want als je achterop lezen, dan ben je denk ik wel blied. Ja, dan ben je hier net zo rauwig om. Nee, nou ja, was er zoiets voor de gain voorop is dat natuurlijk heel zoer. Ja, maar we ben hier natuurlijk om een eerlijk en goed kampioenschap te zielen. En dat de omstandigheden dat gewoon net taal litten, dan is dit de enige juiste keuze, denk ik. En dan is de vraag, dan denk ik haast dat we A zijn gewoon vierde keer met de B, denk ik. Ja, ik denk net dat wij nog een herstart krijgen voor de C. Ons ben we in de overuren, Matt. Ons ben we in de overuren. Ik ken dat op sneeuwel. Ja, je bestuur ik de turen al naar beneden te gaan. Ja, en dan hebben we toch net een eerste wedstrijd. Nee. Nee, en het is op zich wel jammer, want ik hier wel graag even zien hoe dat uiteindelijk hier uitpakt, maar de Waaksdom en de Lege Woorden, hoe dat eindigt hier. Maar klaar wat ik zeg. Ik denk dat het een goede verstandige keuze is van de wedstrijdleiding om te zeggen, dit is net een kampioenswaardige wedstrijd. Ja, dan is het hopen dat we natuurlijk straks wel wat meer wien krijgen voor de orenklassen. Ja, een voorspelling wie wil dat er gewoon een oeras tolve in dat er wat komen zo. Echt uit westelijke richting. Dus we hier de Waaksdom in beeld hebben. Ja, die lieken toch wel, dat skip sjouwt toch wel aardig terug de hele tijd. Ja, die lieken ik een mooie slag te maken richting de kop van het veld. Ah, en ondanks dat het nou misschien even zuur is, voor deze man biedt het wel een soort perspectief dat je, nou ja, van nou, wat weer het achtste. Ja, zij leiden, ze kwamen boven als nummer 100. En bij de ondertonnen in het voorde winstrak in ze al 2 te pakken en leiden ze op plakje nummer 5.
Ja, en zoals wij er wat inschatten konden, dingen ze gewoon mooi voor de eerste 2, denk ik. Dat ze er aardig in beeld kwamen in de buurt. Daarom net getreurd, die komen er rond van de week. Ja, want was zo is dat jou toch wel een lekker gevoel. Dan weet je dat het skip rent. Ja, had je er zo wat doorheen snijden, dan gaat er in ieder geval wat goed. Nou Sjoerd, dan hebben we toch een start gehad. En een eerste tonronding, maar helaas geen finish. En dan is de wedstrijd hier uitbrutsen. Ja, iedereen heeft zijn best die om er het beste van te maken, maar meer ziet er gewoon even net in. Nee, en dan, dan wil ik de meesten bedanken die Sjoerd hebben. Naar de slee-klasse. Dan schakelen we weer straks weer naar Maaike en dan hopen we dat we straks er ook in maar de start van de B. Dankjewel Sjoerd en Mart voor je commentaar bij de C-klasse. En spietig genoeg, geen winnaar Sjoerd hier op de eerste dag bij Hielpen van de IFKS 2026 dus. Naast mijn 2 nieuwe commentatoren, Manus Offerman en een bekend gezicht in de IFKS, Wietse Banstra. Welkom, leuk dat je hem er binnen. En dankjewel. Manus. Hi. Ja, is het te jochten dat deze wedstrijd oorlast is? Ja, het is heel jammer om te zien. Het is zeker omdat nu de wind was best wel goed en het kakte dan nu eigenlijk helemaal uit. Dat is wel een klein beetje volgens de verwachting, maar heel jammer dat het dan wordt afgeblazen. Ja. Ja, maar wel een terjochte kar van de wedstrijdcommissie. Ja, met zo weinig wind kan je geen eerlijke wedstrijden meer finishen. Wat is dat gevoel dan onboord? Want er heeft toch al even zielt, hè? ja, dat is heel moeilijk. Ik vond het altijd heel moeilijk, omdat je, zeker als je dan goed hebt gevaren en je zit er lekker in en het is toch zenuwslopend met weinig wind, omdat dan krijg je een privévlaagje, dan gaat het heel goed. En dan als het dan wordt afgeblazen, dat is wel hartverscheurend, kan dat wel zijn. Ja, dan heb je de smoor er even in. Succes, hè? Ja, Manus, leuk dat je er bent. De nieuwe commentator dit hier bij de IFKS. Van de B-klasse. Je hebt een skiertnis van zelfs met het scootsstation. Waar ben je al jaar onboord geweest? Ja, ik ben met Wietse op de Redpad heb ik gevaren voor 4 jaar lang. En ben ik adviseur geweest. Met heel veel plezier. En ik kom uit een hele andere aftak. Binnen het zeilen? Ja, binnen het zeilen. Ja, ik kom uit de 49er. Dat is een heel ander soort bootje. Maar gek genoeg lijkt het strategisch en tactisch best wel op elkaar. Ja. En met Wietse hier op het scootje terechtgekomen en eigenlijk daar een beetje verliefd op geworden. Ja, want Wietse Banstra, je bent skipper in de A-klasse nou en je bent hier ik nog. Dus is ik nog mooi zielen? Ja, lietse correctie, net meer hè. Vlinder hier al geen skipper meer. Ik ben nu adviseur bij Jilles, neef Jilles op de vrouw Jansje, het nieuwe skip. En dit hier weer. Ja, en toch ik even hier bij het commentaar Jan in de IFKS TV van de B-klasse. Een welbekende klasse voor die. Ja, van de 15 jaar dat ik skipper geweest ben, 1 hier C-klasse, 3 hier A-klasse en de rest al ik B-klasse. Ja. Dus ik wil me wel B-klasse expert nemen. Ja. Dan voest het gewoon een hele leuke klasse. Ja, en het komt natuurlijk kwartiert heel mooi uit. Hè? Net de betiert en dat ik nog op die naar de A-klasse kan. Wat voor klasse is de B-klasse? Ja, dat is natuurlijk super spannend. Hè? Het zielniveau gaat al een beetje omheeg. Er zitten heel soort skippen die al A-ervaringen hebben. Er zijn degradanten die gramietig zijn om zo snel mogelijk weer waarom te gaan. Er zijn C-klasses die al blied binnen dat ze daar B-klasse hellen hebben. Dat komt allemaal bij elkaar. Dus dat maakt het leuk, mooi, soms verrassende winnaars. Als we nou dit hier zoggen, waar binnen degradeert nou deze klasse en waar binnen bij kwam? Ja, degradeert binnen Wietse Heerskop. Een beetje onverwachts natuurlijk, want de topskip, oud-kampioenskip, toch degradeert. En de Utestriet, dat is altijd een beetje dark horse, want die traint net zo vol, of ik zag hem net zo vol. En ik net in de wedstrijd in het vastseizoen, maar kind soms wel heel hut zielen. Dus die binnen degradeerd. Ulverswagen ik natuurlijk, maar die is stoppen. Ja.
En daardoor ben ik fjouwer uit de C-klasse dan naar de B-klasse te streamen. Ja, dat weer een glokje voor het Dokkumerscootje, de Ebenhaeser van Willem Kramer natuurlijk. Die verder wie in de C-klasse. En verder binnen promoveren het Zwarte Wief. Uit Mihol. Ja, we kan je uit de Holland won natuurlijk. Lies. Ja. En de vierde wie Onheerskop natuurlijk. Ja, de Battle of the Brothers gaan we mooi kampioen vliegen hier in de C-klasse, maar de Engelsman. Ja. Maar nou zei het al, degradatie vanuit de A, promoveren vanuit de C. Nou hebben 2 broers Heerskop, de Swan van Sikke Heerskop, in de B-klasse. Ja. Ja, hoe is dat? Dobie heeft natuurlijk al je familie in IFKS zitten om zijn familie te strijden. Ja, nou ja, Jilles en ik wil eens wat onvaarentjes gewoon met elkaar ben we toch uitkomen en we zullen nou together, dus het kan wel. Maar ik denk wel dat het een volle strijd wordt, want die wil net onderdwan van de oren natuurlijk. Nee, en ja, van tevoren, hoe gaat die spanning? Ik denk dat ze aardig, ik ken ze een beetje en ik denk dat er aardig wat stekjes van de wetter al geweest zijn. Misschien wat geintjes al hier en daar. Maar ze zult elkaar ook wel gunnen. Ja, dat denk ik wel. We zullen het zien hoe ze het dwaan zullen. We zullen het misschien nog net hoe haar wat de meer koers maken. Misschien hebben we deze wedstrijd nog maar even afwachten. Of was er al een uitspraak hoe het dwaan? Nou, ik denk, nou is het licht waar. Het zal een beetje onhellig, denk ik. Maar ik denk dat nou de smelle skipjes, naast de 2 broers natuurlijk. Maar ik denk dat de Lietse Lies het misschien wel goed waan zal. En de 3 broeders, de kakkers uit het westen. Ja, die kan maar licht waar ik goed zielen. De kakkers uit het westen, die horen we erin. Ja, Manus, hier krijg ik al even hoe het waar en dat deze wedstrijd eruit hellen is. Kunnen we nou wel starten voor de B-klasse? Nou, op dit moment nog niet. We zien wel een klein beetje in de verte wat vlaagjes alweer aankomen. Maar er komt nu wel wat meer verwarming van het land. Nou, dan gaat de lucht stijgen boven het land en wordt er wind vanaf het water aangezogen als het ware. Dus er komt wel weer wind. Het is alleen even de vraag, gaat dat binnen nu en een half uur al zijn? Dat we meteen op tijd kunnen starten. Of dat er iets van uitstel gaat zijn. Of dat dus wordt even aankijken. Dat is nog net bekend. Daar moeten we echt nog even op wachten voordat het de Safier is. Ja. We hier krijgen in de C-klasse op een delbaan. Kan daar nog verhoring in komen in de B-klasse? Of bloedt die erin? Ja, ik zou zeggen dat ze wel de up en del houden. Maar ze kunnen veranderen. We hebben 4 banen. Dus ze kunnen een keuze maken. Ja. Maar dit is wel de makkelijkste baan om ook te kunnen verleggen als de wind een beetje gaat draaien. En met een startende wind heb je dat toch, vaak zie je dat wel. Ja. Is dit een mooie baan om te zien, mooi licht waar? Ik vind het de mooiste baan überhaupt om te zien. Überhaupt, maar maakt het wat de waarsomstandigheden binnen. Ja. Op en waarom, wat maakt het deze baan zo mooi? Nou, wat leuk is dat je meteen in het eerste kruisrak lig je nog steeds lekker dicht bij elkaar. Daarna krijg je het ruimewindsenrak waarin er toch wel veel tactische spelletjes gespeeld worden met boeirondingen. Dat is als adviseur altijd leuk om te doen. Maar het blijft wel compact. Terwijl als je dan met grote halve windse rakken gaat doen, dan spreidt het veld zich heel snel uit. En hier krijg je een beetje een soort, wij noemen dat het harmonica-effect. Eerst schuift het een beetje uit elkaar en dan weer terug in elkaar. Ja. En blijft bij elkaar. Ja, toen heeft dus een periode adviseur geweest bij het scootjesiel. Komt uit een hele orenklasse, hier te krijgen wel even hoor. Ik kan toch nog even iets vertellen over wat de verschillen binnen van het gewone ziel en het scootjesiel. Wat maakt het scootjesiel nou zo bijzonder? Nou, wat ik er heel erg leuk aan vind, is dat het met echt klassieke schepen is. Dat is echt wel heel erg leuk, want het zeilen wat ik heb gedaan is heel erg nieuwe bootjes. Daar gaat ook veel vernieuwing in zitten en dus ook heel veel geld daardoor. Het is een heel circus, kunnen we het wel noemen. En hier is het ook mooi dat er gewoon na wordt gedacht dat het ook erfgoed is. En er dus ook behoud moet zijn en... het zijn prachtige schepen. Ja, toch is ik wel heel volle ontwikkelingen binnen het scootjesiel komen. Ja. Sommige scootjes hebben om het die saffelieren weer naar je zeilen erop. Merkst ik steeds meer of do misschien ik wil wietsen. Dat hield ik een gruttere rol speel je zelf? Ik ben bang dat dat wel het geval is, ja. Het is ook goed natuurlijk, want omdat er gebruik is, blijft het ook behouden. En er moet nou eenmaal geld in. Maar het is wel belangrijk dat er aandachtig naar gekeken wordt met wat dan... Het zeilen moet wel leuk blijven voor iedereen.
Ja, en wat wel een bepaalde betingsten voldwan. Ik om het traditioneel te horen van het scootsseizoen. Ja, ja, die B-klasse, we moeten er nog heel even op wachten. Maar waar was je sto het meest naar uit? Ik vind het leukste, denk ik, nu op de eerste dag is het altijd heel erg spannend om te gaan kijken. Je kent natuurlijk het voorseizoen van de verschillende schepen. Weet je een beetje, kan je een inschatting gaan maken. Maar de eerste dag is wel heel erg bepalend, want voor een week lang wedstrijden moet je eigenlijk best wel ook je risico kunnen inperken. En dag 1, als je dan al een uitgeleider maakt, dan kan je je hele week verspelen. En dat vind ik het leukst om naar te gaan kijken. Ja, merk dat dan ik misschien uit eigen ondervinding, dat er dan een bepaalde mindset toch mooi speelt? Ja? Ja? Ja, het is leuk als je zo'n dag opgaat. Het is natuurlijk spannend. Je hebt bepaalde verwachtingen, je hebt ook bepaalde hoop. En dan moet je het waar gaan maken. En dan is het heel leuk om een beetje in de flow proberen te komen. De rust te bewaren en de juiste, dezelfde en de juiste stappen te blijven zetten. Ja, Wietse, herkent u dat? Wie het voor die ik altijd wel even spannend is de eerste dag om weer te beginnen aan de IFKS? Ja, ik ging er altijd wel in een relaxed mindset in. Want ik wist gewoon dat Bijltjesdag is pas op sleet. En je moest gewoon eventjes terug inkomen en vooral geen flatersmaatje. En het risico nemen, alles of niets wedstrijden, die komen altijd letter pas in de weken. Je moest gewoon net slecht zielen en op staren mooi ik. En dan wist een beetje hoe dingen erbij zitten. En dan kun je de inschatting of risico-analyses maken of daar oors mee omgaan. Ja, in het begin ik al even hoe zielen mooi licht waar. Dat vreeg toch een hele oren focus als mooi de wien. Het kan ik best wel dreger wezen als mooi een soort wien, want dat is gewoon lekker beuligje. Maar nou is het echt, die focus toch bewaren. Ik kom geen meter vooruit. Bij welke taken is dat toch wel onboord toch wel echt wel heel dreig? Nou, bijvoorbeeld, wat heel belangrijk is bijvoorbeeld de fokkenist. Als een schip stil leidt en er komt heel langzaam een vlaagje in, dan heeft de fok al de vlaag, maar achterop nog net. Dus als de fokkenist dan net goed mooi viert, net goed opvangt, dan gaat het schip al naar onderen staan en als skipper stuurt dan omheen. Nou, dan is het natuurlijk alleen nog maar op zijde. Dus dat goed opvangen, dat is heel belangrijk. Ja, en als skipper is het ook heel belangrijk om dat schip zo vol mogelijk op gang rinnen te laten, net te volle sturen, rustig blijven. Want er was graag wat van. Maar de kist is heel weinig van. Ja. Ja, dus het is wel echt belangrijk om dat te trainen en bij te horen. Ja, binnen skippen bij die tegen gewoon wat makkelijker in bewegen als oren. Nou, en dan hebben we het scootje. Ja, je ziet het, de verschillende schepen nu met lichtweer heb je toch de smallere schepen komen makkelijker mee dan met meer wind. Als een schip breder is, is het gewoon wat stabieler en dan heb je met meer wind wat meer voordeel. Maar ik denk dat nu vooral de bemanningen met echt de ondergrens van de wind maakt de bemanning uiteindelijk wel het verschil. Dus ja, het schip doet veel, maar wat Wietse zegt, dat je dan goed de vlaag op kan vangen, het schip op gang kan houden. Dat is uiteindelijk wat het verschil gaat maken. Ja, dus de ploegen, de teams, maar een soort ondervinding, een soort oeren makken haar op het wetter en er echt mooi traind hebben, die hebben je het dan een voordeel waarschijnlijk. Ja. En zeker op het moment dat ze dan ook echt de rust aan boord kunnen houden. Ja. Stadig om bewegen, goed schip heen. Ja. Rustig blijven. Nou, het is heel dreig bij deze wind. Dat is net ooit te zeggen. De B-klasse dus dadelijk. Met het commentaar van Wietse Bandstra en Manus Offerman. En het is nog even geduld, want wanneer die start erin komt, we moeten toch eerst wat wien krijgen. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen.
Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Welkom beste sjoggers vanuit Hielpen, het Iselmar, bij de B-klasse van de IFKS, de Iepen Frieske Kampioenschap Scootjesielen. Van Jim zil het commentaar aan Wietse Bandstra en Mane Sofferman. En wils we sjuggen naar de kaart van Hielpen, zullen we Joert waarschijnlijk in de B-klasse een gate zielen. We gaan naar de boppertonnen. We hebben een spreader en dan mooien we onderin bij tonnen 3 en 4 de tuskentrog en dan een kant van de markierse. En dat is diergewichtig, Joert, want één kant van de baan zal grif beter wezen dan de oren.
En daar kunnen we inhalen, kunnen we verdedigen en zorg je dat we kampioen worden om naar de A-klasse te gaan. Het grote doel van de meeste skipperen. En er zijn al aardig wat kanshebbers. Ik wil zo zeggen dat we waarschijnlijk bakbord omgaan. Dat is de klok in. En de eerste scootjes binnen hier al op een markt. Maar ik zit hier net alleenig. Manus. Hi, goedemorgen. Wij gaan praten. Ik zal Fries proberen te praten. Een beetje dreig van mij, want ik zit op een staven scootje natuurlijk. De vrouw Jantje van mijn neef Jilles. Wij hebben Gerre Sielt. En dan praten we meestal Hollandsk. Ja. Dus het zal voor mij een beetje wennen wezen. Maar dat praat Nederlands, ik probeer Fries te praten. Maar waar bist u ons? Ja, nou ja, goed om dat even goed te vertellen. Ik versta het Fries heel goed. Ik spreek het alleen niet. Dus vandaar dat we een beetje een wisselwerking vandaag hebben. Ja, nee, Wiets en ik hebben op de redpad gevaren. Wiets is al veel langer schipper geweest. En heeft mij op een gegeven moment gevraagd als adviseur. En zo zijn we bij elkaar terechtgekomen. En nu doen we dit voor het eerst. Ja. Waar ik heel erg veel zin in heb. Machtig mooi, machtig mooi. Ja. Ja, en ik ben bang, Manus, dat wij hebben een quarantitie net doen. Maar wij moeten het misschien een beetje vol praten, want er gebeurt toch net zo volle hier op het startschip. Ja, er is erg weinig wind. We hebben net bij de C-klasse gezien dat er, de wedstrijd eruit werd geschoten. Gewoon door een gebrek aan wind. Het was een klein beetje in de verwachting, moet ik eerlijk zeggen, bij mij. Omdat we al zagen dat de wind vrij zwak was. Er toch een hoop opwarming is van het land met het mooie zonnetje. En dan krijg je nou eenmaal wat thermische effecten. En omdat het nu zo weinig wind is, we denken dat we straks wel kunnen starten. Door diezelfde thermische effecten. Wat er dan gaat gebeuren is dat het land warmt op. Warme lucht stijgt en die zuigt als het ware wind vanaf het water aan. We zien het al een klein beetje doordat er wat wolkjes boven het land gaan ontstaan. Maar als ik de andere kant op kijk naar de windmolens, die staan nog best wel stil. Dus het gaat nog best wel even duren. Ja, de windmolens van de Ausludiek, die staan nog haast stil. Ja. Ja. Hey, en betekent dit al zelfs of gebruik je een app voor hoe... Ja, nee, ik doe het op meerdere manieren. Ik kijk eigenlijk altijd op Windy en op Windfinder voor de app. Ik weet zeker dat de andere schippers en adviseurs dat ook allemaal doen. Dan heb je een globale voorspelling aan de hand van een model. Maar veel belangrijker is, de beste voorspelling is gewoon je hoofd uit het raam steken. Zoals we hier nu ook zien, dat ze gewoon al lekker op de baan aan het varen zijn. Ja, Wietse Heerskop, een van de kanshebbers natuurlijk. Degradeert uit de A-klasse vliegen hier. En hij zwaait vriendelijk naar huis. En de sjuggers dus. Maar hij hier nog net zo volle te dwaan. Het ging aardig rustig. Maar had ik daar... Ja, vlaagje. Het finisskotter. Dat zie je hem mooi. Dat donkere wetter. Daar is een beetje meer wien. En spiegelwetter. Daar is minder wien. En de sjusje en een vlaag oer de mar hinnen naar de scootjes gaan. Van boven naar onder. Dat belooft wat, Manus. Ja, dit wordt ik denk dat het best wel een hele leuke dag wordt. Zeker ook omdat we de eerste dag van zo'n evenement is gewoon heel erg belangrijk. En spannend voor iedereen. Als je aan boord zit voel je ook gewoon dat je er een beetje weer in moet komen. En is de truc om nu ook gewoon rustig te blijven zolang er uitstel is. En goed je voorbereiding te doen. Ja. Oh, je zeggen we zeggen het startskip en daar wie de rattenstut in. Ja, de rattenstaart is de rood-witte vlag. Dat betekent dat er officieel uitstel is. Dus dat de wedstrijdleiding ook heeft besloten, dit is niet wedstrijdwaardig, we zijn aan het wachten. Dit betekent voor onbepaalde tijd. Er hangt geen extra vlag bij. Dus dat betekent dat op het moment dat ze besluiten van we kunnen nu een wedstrijd halen, dan halen ze hem eruit. En dan gaan we de startprocedure in en dan zijn we dus al, afhankelijk van of de oranje vlag erbij inkomt, maar 6 of 10 minuten weg van dat we gaan starten. Mm-hmm.
Nou, hier is wel heel leuk om dan te zien dat iedereen toch echt wel zijn voorbereiding aan het doen is. Ondanks dat er zo weinig wind is, moet je er gewoon van uitgaan dat je op tijd gaat starten. Wat het lastige daaraan is dat je dus ook een soort van in een middenvariant komt. Dat je zegt van nou, we zijn wel klaar met onze voorbereiding, we zijn klaar om te gaan starten, maar we zijn nu echt aan het wachten. En dan is echt de grote truc om de rust te bewaren. Ja, dit zijn zenuwslopende minuten. Hè. Dat wist net wanneer had op eens die vlaggen eruit giet. En dan is het maar licht waar. Is het nog maar 6 minuten soms. Ja. Om die positie op de start te bepalen. Hè, dat hebben wij ook wel eens een wedstrijd op verlen, hè? Oh ja, dat je gewoon eigenlijk net te ver weg bent. Ben je iets te lang aan het wachten, verwacht je het toch niet helemaal. En dan in 6 minuten op de juiste plek op de start komen is gewoon dan... toch kan heel moeilijk zijn. Ja. Ja, daaronder die vlaggen zien we toch weer wat donkerder wetter, hè? Ja. Dus ik heb goede hoop dat er nog wat gebeuren zal. Maar zolang er niks gebeurt, manus, denk ik dat we er even uitgaan voor de reclame.
Ja, beste joggers, welkom waarom bij de B-klasse van de IFKS. Wij hebben de informatie gekregen dat ze toch proberen om er een baan in te lissen. Bij de Rattenstut hing het er nog in. De uitstelvlagen. Alle skippen zijn wel al gereed om te starten. Ze krijgen langzaam een beetje een gangje. We zullen hier het startskip afvaren naar een nieuwe positie. Wat zou de barren maar de wien, Manus? Wat denk je ook? Ja, wat we nu een beetje zien gebeuren is dat we toch gewoon wat langzamer aan een beetje wind bouwt. Dat komt gewoon omdat er nu het land wordt warm. Dus er wordt, de wind wordt door het land aangezogen als het ware. Ja, het land warmt jij erop dan de zee. Ja, en dan warme lucht stijgt, dus wordt de lucht naar het land toegezogen. En dat zien we nu ook een beetje, maar omdat het nog in de beginfase is het nog een beetje, wij noemen dat dan vlekkerig. Als je kijkt naar het water zie je eigenlijk een beetje een spiegel met dan af en toe wat donkere vlekken ertussen. En die donkere vlekken zijn eigenlijk waar de wind is. En waar het water nog mooi spiegelt is er geen wind. En het startschip gaan ze nu dan verleggen naar een plek. Zodat ze gewoon een mooie baan met een nieuwe windrichting erin kunnen leggen. Die zal waarschijnlijk best wel een westenwind zou het zijn. Dus echt naar de kant toe. En ik denk dat hij dan gedurende de wedstrijd eigenlijk langzaam naar het noordwesten gaat draaien. Dus naar rechts toe voor de kijkers op de dijk. Ja, maar de klok mooi. Ja, dat is vaker zo, hè, dat de wind omgeeft. Ja. Ja, en dat heeft ook te maken met, als we in detail erin gaan, omdat we straks hoogwater volgens mij was het 12:30 op het Wad hebben, krijgen we dan ook in Nederland grote schaal, zeg maar, wat we noemen zeewind. Dus Nederland als geheel warmt op. En omdat er dan hoogwater op het Wad is het daar nog steeds koud. En krijgen we dus ook een beetje wind vanuit het noorden, omdat dan Nederland als geheel een klein beetje wind er naartoe trekt. En omdat we daar toch relatief dichtbij zijn, hebben we het lokale effect van de westenwind. En het grote vanuit het noorden. En dat wordt samen dan ergens zo'n west-noordwest. Maar waarschijnlijk draaiend naar noordwest toe. Ja, er komt heel wat bij Manus. Ja. Ik had het nooit toch, toen ik hier zielde, dat die Ostlediek als een voluit mooi zo. Ja, ik vind dat ook het allerleukste aan zeilen, moet ik eerlijk zeggen. Dat het altijd wel iets is wat je nog niet kent of wat je nog niet weet. Of waar iemand iets slims uit probeert te halen. En zeker met het weer is het zo'n... je moet juist even informatie kunnen verzamelen. En dat is al een kunst op zich. Met inderdaad waar we het al eerder over hebben gehad. Met welke modellen gebruik je ervoor? Waar kijk je naar? En dan nog de juiste conclusies eruit te trekken. En dan nog de juiste strategie erop toe te passen. Ja, wis. Hey, van waar verwacht je het meest dit seizoen in de B-klasse? Of Joert? Ja, daar moet ik even goed over nadenken. Ik vind het leukst nu om naar de broers de Heerschop te gaan kijken. Ja, hier hebben we in een beeld, hè? Wietse Heerschop. Ja. Maar de Grutte Geert. Ja. En de westenwind helemaal rechts ernaast. Eerlijk gezegd, ik heb hoop voor de westenwind ook. Ik ben benieuwd hoe die het gaan doen. Maar ik verwacht daar geen podiumplek van, heel eerlijk gezegd. Maar dat is alleen nog omdat ik uit het westen kom. Ja, nee, dat is het niet. Maar ik vind dat wel een mooi schip, moet ik eerlijk bekennen. Qua uitstraling. Omdat die wit is. Ja, en ook, weet je, ik vind dan ook... Ja, het is natuurlijk ik ben zelf geen... scheepsbouwer, maar ik vind dan wel de vormen van de verschillende scootjes is toch wel leuk om in te duiken. En daar weet jij veel meer van dan ik. Maar als ik gewoon als dan leek naar kijk, denk ik, ik vind dat wel de mooiste kop dan, eerlijk gezegd. Ja, oké. Nou, ik denk dat ik een soort mensen
Zo'n die sissen van de Uterstriet. Die had een hele mooie kop. Dat is Ja? een piepster. En die had een hele mooie kop. En dat is misschien wel goed om even te vertellen. De kop is het voorkant van het schip. Ja. En waarom? Want de scootjes zijn van verschillende bouwers. Hoe werkt dat dan precies? Ja, die rint kon heel mooi uit het wetteren. Dus die had een hele scherpe entreehoek. En ik denk dat het nou mooi dat lichter waren minder uitmaakt. Maar als het een beetje waaien gaat, dan gaat die makkers minder golven of heeft minder weerstand, denk ik, qua vorm. Mhm. En dus de heste uit de striet, die koort was goed van, mooi licht waar. De heste Treige Broeders, denk ik. En een mooie buitenverlaatster van Ege van der Hoef. Ja. Dat skip had het altijd goed dienen, mooi dat lichte waar. En als er een liesvlaagje komt, dan pakt hij het super mooi op. Ja. En dan kunnen altijd verrassingen komen, hè, mooi licht waar. Ja. Ja, dat is het leuke eigenlijk, zeker op een eerste dag. Dan doen wij ook onze prognose, kijkend vanuit het voorseizoen. Dat doet iedereen, denk ik. Ook als je aan boord zit, doe je toch je best om het te zien waar je staat en waar je verwachtingen dan liggen en ook wat anderen gaan doen. Maar waar ik het meest eigenlijk wel heel erg, eerlijk gezegd, waar ik het meest benieuwd naar ben, is het Lietse Lies met dit weer. We weten dat hij het best goed kan doen. Ja. Maar ja, dan is de vraag inderdaad met het licht weer, kan je het waarmaken? Kan je het vlaagje vinden? Kan de bemanning, ik denk dat die het grootste verschil maken, eerlijk gezegd nu. Het goed op kan vangen, de snelheid erin kan houden, de rust kan bewaren. Ja, Jochem Tadema, hè, van de Lietse Lies. Die had het oernaam van Siskwanheid, Tony Brundel. Ja. Had ik nog 2 bij Sielt. Bij Tony? Ja. Heel soort kampioen geweest. En hij had het nou Vlienier oernaam. En ik promoveert naar de B-klasse. Ja, en dat is precies ook waarom ik er met veel plezier naar wil kijken. En zijn nu dan gepromoveerd met dan toch een paar andere mensen aan boord, andere eigenaar of andere schipper. Dat is wel een mooi moment, mooie peiling. Want de B-klasse is wat dat betreft wel de moeilijkste om ook weer naar de A te gaan promoveren. Het ligt toch dicht bij elkaar. Ja, er is een hele brede groep, denk ik, van skippen die wel een A-historie hebben. Laat ik het lijstje er even bij pak. Engelsman natuurlijk. Draaien Dwarpen, het in A-klasse zielt. Lietse Lies natuurlijk. De Eelkje 2. Die is 2 keer kampioen geweest. Maar Jeroen de Vos nog. Nou, maar Gerrit Stienstra. Treige Broeders het A-klasse Veen. Ja. De Kerkel. Ik nog op skippen trouwens, 2 hier. Toen jette hem nog de Ieren. En mijn Lolles Kakel had hij ook nog in de A-klasse zielt. Uit de Striet, ik 2 keer kampioen in de A-klasse. Westerwind had de A-klasse zielt. Zowel mooi Daan van der Meer als mooi Willem Zwager nog in het verliezen. De Verwisseling, daar is het al een keer begonnen van mijn Heidhagen. Het A-klasse zielt. Zwarte Wief is zelfs 2e geweest in A. Ik denk dat de Gerrit de Vries net... A-klasse, misschien heel lang lien. Dat hij een A-klasse zielt heeft. Ebenhaai is er zeker wel. Hoop op Zee het A-klasse zielt. Galmadamme denk ik net. En Freunskip Wol, die is toen te geren met Usik promoveerd voor nu te B. En het initiatie is zeker in de A-klasse zielt voor Blauwhuis. En in het vliegen ik wel met de Romke de Jong. Ja, dan hoor je ook meteen hoeveel schepen dat er eigenlijk uit het lijstje zijn. Dat zijn ze nagenoeg allemaal. Ja. Ja, dus dat zie je ook hoe dichtbij het zit. Dus dan is echt de bemanning die het verschil kan maken. Misschien is het leuk om even te zien naar de baan die we joerd hebben. Dat is een gate of een op-en-delbaan. We hebben start en dan moeten we om de eerste tonnen in. En daar gaan we omheen en dan hebben we daarnaast een Lietse spreader. Dat hebben we voor de veiligheid. Dat al de hele vloot een beetje uit kan erin. Voordat we verder gaan. Dan gaan de ziel uit. En dan gaat de fok naar de andere kant vaak. En dan moeten we terug een poorte of een gate. En de tonnen 3 of 4 mooi moeten we tussen terug. En mooi een kant kiezen. Het mooie van is, of waarom skippers dit favoriete baan vinden.
is omdat ze dan zelf de karmoitje kist voor vrije wien. Soms was dwongen om een tonne te nemen en dan moest een kant op west leven net hinnen worst. Maar de is wel vrije wien. Als de rest van de vloot die andere kant op giet, en dan is er wel vrije wien en dan kist dan toch nog oestag. Ik naar die kant toe, maar dan wel mooi vrije wien. En wat ben je nou tactische dingen die we dwanken, of die de skippers dwanken in Manus? Ja, ik vind ook de op en del is gewoon veruit de leukste baan. Want het veld blijft gewoon ook relatief dicht bij elkaar. Wat heel leuk is hier, de start is gewoon best een groot deel van de wedstrijd. Het is ingewikkeld om het licht weer goed van de start weg te komen. Het heeft namelijk, je wil eigenlijk op het moment van de start, op de lijn, op snelheid zijn. Nou, die 3 dingen samen vergt heel veel oefening. En dat zeker hoe minder het waait, hoe moeilijker het is. Omdat je dan heel moeilijk, je kan eigenlijk bijna niet meer snelheid maken. En als je eenmaal minder snelheid hebt geminderd, om het dan weer terug te krijgen, duurt heel lang. Dus dat is ingewikkeld. Dat is leuk om hier nu te gaan zien straks van hoe dat dan gaat. En dan nemen we het kruisrak door. Bij de boventon gaan we voorrangsregels zien. De schepen die van de rechterkant van de baan noemen we dat. Als we met de neus tegen de wind inkijken. Die komen dan met de zeilen over bakboord en hebben voorrang. Dan staan de zeilen aan de linkerkant van het schip. Dat wordt een interessant moment. En wat heel erg leuk wordt bij de gate is, daar hebben we een voorrangsregels zijn ook. En wat dat is als je binnen 3 scheepslengtes van de ton bent, dan heb je, en je bent als schip meest dicht bij die ton, dan krijg je de recht om ruimte te nemen om die ton netjes te kunnen ronden. En dat zijn de mooie situaties. Ja, nou dat zullen we, als het gebeurt, dan kunnen we daar vast in alle rest kunnen we daar over uitwijzen, denk ik. Ja. Ja, dat is het leuke met het lichte weer ook. Het gaat voor de kijker ook iets minder snel. Vlien hier naar je feature hebben, maar IFKS TV. Vlien hier het Utentus woen hier. Het hier daarvoor is al last. Daarvoor de 3 dwarpen. Dat is nou ik de 3 D. Maar Anne de Vries. Die zielt nog steeds een B-klasse, het schip. En in 2022 de westenwind van Daan van der Meer. Ja. Die is ondertussen nog een keer naar de A-klasse geweest. Maar het hier alles woen. Ja, dan hebben we een gemiddeld schip. We hebben een breed schip. En een smelskip. Dus alles kun je winnen, kennelijk, op zee. Ja, want wat is dan het verschil? Wietse, leg het eens uit. Een gemiddeld schip of een breed schip? Ja, qua breedte wie de Utentus vrij gemiddeld. Treien 64 uit mijn hollen. Ik geloof dat de treien dwarpen is treien 86 of zo. En de westenwind is dan smel en dat is 3,450. Ja. Dus dat is ongeveer smel. Ja. En maar Huddewien was een breed schip, want er is meer stabiliteit. En onder mij ongeveer overknopen maakt het net zo vol uit. Hebben we een vrij likwaardige competitie. Het is pas had het een beetje waaien hier dat die brede schippen vaardeel krijgen. Ja. En wat heel leuk is om misschien ook even te vertellen, is dat jij zit nu in de commissie die ook kijkt naar een nieuwe zeilformule. Ja, zeker. Wat is de reden van de commissie dat die is opgericht? Nou, de formule die we nou hebben, dat is lengte keer breedte keer een factor, is die zieloppervlak. Die formule hebben we al heel lang. En als het 10% breder is, dan krijg je ook 10% meer zeil. Maar dan krijg je misschien wel 30% meer stabiliteit. Dus we hebben nou ontoond dat maar lichter waren binnen schepen aardig likwaardig. Maar Huddewien, dan komen de verschillen. En we hebben al een minimumgewicht.
Daar toch binnen de skippen al likwaardig geworden. En nu willen we zien hoe we de formule nog verder verfijnen kunnen. En waarom doen we dat? Dat doen we vooral om... we willen natuurlijk wedstrijdzielen, dat vinden we leuk. Maar we willen ook die skippen in stand houden. En toch likwaardiger mooi maar konden te zielen. Zorgen we ervoor dat skippen net verbouwd hoeven te worden. Dat ze in stand houden kunnen. Dat ik een grote groep van mensen, van teams, enthousiast blijven om die skippen in stand te houden. Daarom is het belangrijk om likwaardig mooi ook aan te zielen. Ja, want dan blijft het plezier en blijft dus ook de wedstrijden bestaan. Ja, precies. Ja. We gaan nu denk ik even naar een videootje kijken. Ja, van Arjen de Jong. Leuk, als ik het goed heb van de regie. En die spreekt zijn verwachting uit voor dit hier. Wat je van u kan verwachten is dat wij dit hier leuk willen maaien. Dat we sowieso eens een keer echt goed bovenin kunnen maaien draaien. En dat wij, de doelstelling is wel om het linker rijtje te halen. Dat is de doelstelling. Ja, mooi. Wanneer ben je tevreden? Wanneer wij tevreden zijn, altijd het linker rijtje hebben. Ja. En wat doet je als dat resultaat net helemaal uitkomt? Dan is dat ik zag. En dan heeft dat vast een reden in hand. En ik denk dat wij voornamelijk de basis is gewoon dat wij een hele leuke ploeg hebben. En dat wij gewoon heel erg genieten van de weekend. En ik denk dat dat basisnummer 1 moet wezen. En dat volgt dan ook wel de resultaten. Leuk om dat dan zo te horen. Wel grappig dat hij ook dan heel erg de verwachting heeft van het linker rijtje. Voor de kijkers thuis, dat is zeg maar de bovenste helft. De bopperste 8. Ja, 16 schepen in de vloot. En dan heb je de linker rijtjes, dus de top 8. En leuk ook omdat hij zo uitspreekt over dat het team, dat het leuk is. En dat eigenlijk heel belangrijk is. Ja, dat verneemt dat... Het lijkt wel alsof je een beetje een boekje lezen hebt. Met de focus op het proces. Daar is alleen nog invloed op die eigen prestatie. En dan volgt het resultaat vanzelf. Hij stond in die carrière als professioneel zieler. Ik een soort in leert. Ja, nou ja, dat is, ja, leuk dat je het vraagt. Ik denk dat het heel belangrijk is hoor, wat Arjen dan zo zegt ook. Want het is helemaal waar dat je moet inderdaad focussen op het proces. Dat is veruit het belangrijkste. Want daar heb je uiteindelijk de controle over. Je kan allerlei verschillende doelen stellen. Je kan de resultaatdoelen stellen. Ik wil derde worden bijvoorbeeld. Maar het lastige daaraan is, je hebt uiteindelijk niet alles in de hand. En als je alleen maar resultaatdoelen stelt, dan krijg je ook veel teleurstelling te verwerken. En is het dus ook heel belangrijk om dan heel erg naar het proces te blijven kijken. Van oké, wat gebeurt er nou? Welke kleine dingen kan ik allemaal goed doen? Waar kan ik verbeteren? En al die kleine dingen samen gaan optellen. En uiteindelijk haal je dan toch best grote doelen. De grote resultaatdoelen. Maar uiteindelijk, dat haal je dan door steeds de kleine stapjes goed te doen. En dat, omdat ik zelf uit 49er kom, is dat professioneel zeilen, dat is heel erg daar ook op gericht. Je kijkt daarin heel snel van, er moet heel veel gebeuren, maar je moet het dan ook vooral heel erg klein maken. Want er is, ik zei, in het zeilen is altijd wel wat nieuws te leren. Dus dan moet je gewoon, het belangrijkste is om dan bijvoorbeeld, we zijn nog niet zo snel met weinig wind. Oké, wat maakt het dan dat we niet snel zijn? Heel erg gericht op wat is het kleinste punt wat we kunnen vinden. Het meest onderliggende probleem. Om dat dan daaraan te gaan werken. En dan komen de procesdoelen van oké, hoe gaan we dat dan doen? Nou, ik ga gewoon proberen naar een plek te gaan om te trainen met heel weinig wind. Om daar zoveel mogelijk uren in te stoppen. Dat is natuurlijk een heel makkelijk doel om te halen. Mm-hmm. Een aantal uren is, is gewoon heel veel doen. Ja, dat is wel vaker, hè? De oerenmotie op het wetter. Dat heel belangrijk is. Ja. Ik zag hier op het wetter toch langzaam dat er een beetje vaart komt in de skippen, hè? Ja. Ja, dit is mooi om te zien hoor. Dat het nu langzaam komt de wind echt wel door. We zien ook dat ze gewoon nu een beetje kunnen gaan zeilen. Eén wat meer dan de ander, omdat het nog wel een beetje gevlekt is, de wind. Maar
Je sugger spiegelwetter, hè? Hier, inderdaad. Ja. En Wietse, vertel even, hoe doe je dat als schipper dan? Als je nu dan zo naar zo'n start toe... Je weet niet helemaal wanneer het gaat gebeuren. Wat gaat er dan door je hoofd? Ja, als het wat onervaren is, dan maken ze per beginnersfouten. Zoals 4 van de start afvaren en net genoeg drinken. Net genoeg zinnenbrons, Marie. En dan is Pien in het dak en dan is nog een wedstrijd zielen. Dus nee, ja, dicht bij de line bluwen. Dan zorg je dat de bemanning in het skaat bluwt. En maar bluwen opletten, hè. Ja, het is een mooi plakje, Hielpen. Ik ga naar je zwager, Manus, en die komt uit Amerika. Dus die zal wat mooi zien deze week. Maar al die mooie plakjes die we onder. Hielpen is er wel een van natuurlijk. Ja, prachtig. Zeker ook als we dan zo naar die droombeelden kijken. Ja, gaaf, hè? Ja, stiekem is dat ik de reden dat ik hier zit, Manus. Want ik moet natuurlijk aanst nog een wedstrijd zielen op de vrouw Jantje. De ST van mijn neef Jilles. Oh, je zit hier voor de informatie, wil je zeggen? Ik doe toch altijd al de B-klasse Sjen. Ik dacht, mooi IFK's TV. Maar mijn databundel, wie altijd als sneller terug in. Ik dacht van, nou, dan kan ik beter hier zitten. Dan heb ik een mooi beeld van alle de schermen van me. Kan ik mooi de wedstrijd zien en misschien nog wat leren van een midje. Dat we in de A-klasse. Ja, want je bent straks adviseur bij je neef. Ja. Ja, 15 jaar skipper geweest. En Vlinie begon met mijn neef, maar Jilles. Ik wil als wat vaker mooi west en dat klikte wel goed. En Jilles en ik denken aardig hetzelfde over zielen. Oh, kijk, dus we vriendelijk touwwijf worden door de verwisseling van Bas Krom uit Indiek. Het ik een Y in het zaal. Ja, Jilles en ik denken aardig hetzelfde over het zielen. Het gebeurt ook wel eens dat we een commando jouwen op het voordek van Foklosser of Achterdel. En dan roepen we dat taggeliek. Dat is wel grappig. Alsof we een twalling binnen. Ja, wat leuk. Ja, dat is heel leuk. En ja, die baan die wordt alleen nog maar beter. Hier zag we trouwens Orne Heerskop op het achterdek. Maar de Engelsman, het scootje dat uit Engeland ophellen is, toch zien heid. Sikke Heerskop. En achterop, dat is wel een nuver verhaal, daar ben we nog steeds net helemaal achter. Maar zijn adviseur, Gorge, Kistoom misschien uit het internationale zielen? In een Gorge? Nee, ja. niet zo. Wat is zijn achternaam? Dat weet ik wat Spaans of Zuid-Colombiaans of zo. Oké, oh leuk. Ja, die is per tafel, want hij zoekt al in zielen zonder adviseur eerst. Ja. En toen heeft hij deze kerel opdukkeld. Ja, geen weet eens wie het is, maar het werkt het wel kennelijk. Want hij is kampioen in de C-vlien hier. Leuk. Ja. Ik ben dan wel benieuwd uit welke klasse dan de adviseur komt. Ja, want dat zien we nu wel steeds meer eigenlijk. Dat dan toch het scootje toch wel wat breder bekend raakt in de zeilwereld in Nederland. En dat er dus ook uit andere klasses nu steeds aan boord komen. Zeker, ja. Ik kom correct waarom van ik de SKS. Ik heb Husum mooi zield. Maar er zitten wel echt wel wat vermaande namen, verneemde namen zitten er wel die als adviseur mooi binnen. Hè? Pieter Jan Posma. Ja. Roelof Bouwmeester. Ja. Tammo Oosterhof, die had vroeger ik best wel goed zield. Sjoerd Hofland heeft een soort ervaring natuurlijk. Dus mede-commentator, een soort ervaring, ondervindingen in Lietse boordjes. Ja, dus is er toch wel meer, hè? Hoe wil je dat verdijden als Lietse boordjes zieler, hè? Hoe is die oerstap maken? Ja,
Nou ja, dat is natuurlijk wel heel erg leuk. Vanuit de kleine bootjes naar zoiets is anders. Ook een beetje hetzelfde, maar ook anders. Nee, wat heel leuk is ik heb altijd kleine bootjes gezeild. Maar daarnaast dan toch maar toen het professioneler werd, langzaamaan ga je dan toch ook een beetje, gaan we een keer een grotere bootjes gaan we doen. En dan worden het toch wel veel verschillende bootjes. En uiteindelijk heb jij gevraagd van, vind je het niet leuk eens om een keer mee te gaan? We kenden elkaar nog helemaal niet, maar en toen dacht ik, nou weet je, toch mooie schepen, die scootjes. Ik heb een beetje liefde voor oude schepen. Ben is dik op een platbodem, hè? Ja, dat klopt, ja. Ja, ik vind dat gaaf. De schepen zo van 100 jaar oud of ouder vind ik wel echt heel gaaf. En toen dacht ik, nou, ik ga mee. En wat ik heel erg leuk vond, is dan dat je ziet dat er zoveel liefde voor de sport is. Dat vond ik heel leuk om te zien. En ja, uiteindelijk zeilen is zeilen. Er zijn heel wat andere dingen, waar je in de 49er ga je gewoon heel hard. Dus je maakt een beslissing om overstag te gaan. En voordat je dan eraan toe bent om het uit te voeren, ben je een afstand verder. En dan ga je overstag. En met een scootje maak je de beslissing en kan je het ook meteen uitvoeren. Alleen omdat het gewoon een zwaar groot schip is, kom je uiteindelijk ongeveer op hetzelfde punt als de 49er. Ben je overstag. Dus dat is qua tactiek dan wel weer heel grappig om te zien. Je maakt de beslissing op hetzelfde moment en de uitvoering eindigt op hetzelfde moment. Alleen er zit verschil in hoe dat gebeurt. Ja. Ik vond het wel grappig. Dan kwamen ze aan boord en dat weer trainingsweekend. En dan oefenen we altijd startjes, boppetonnen en dan verder we finishen. Hele korte races. En dan kwamen ze aan boord en dan begon ze direct vragen te stellen. Van hoe lang duurt de hoestdag? Wat is de topsnelheid? Wat is de leegste snelheid in de hoestdag? Hoe lang duurt de cruiserak? En toen weer even stil. En toen zei je dus van, dat is net zo vaak hoestdag zeker. Mm-hmm. En toen dacht ik van, nou, dit is een goeie. Dit is met elkaar. Ja, want dat is vaak het gevaar, nou. Maar de jachtjeszielers, dat ze elke minne vlaag al hoestdag gaan. Ja. Ja, want dat is inderdaad ook voor jou denk ik best een moeilijk iets. Als schipper vraag je dan iemand aan boord. En dan hoop je eigenlijk maar dat je er wat uit kan halen. En niet dat je iemand krijgt die het schip misschien niet helemaal begrijpt. Ja, precies. Ja. We zijn hier aan boord trouwens, Joert, bij Gerrit Stienstra, maar de Eeuwkje 2. Het schip dat in het verleden toch Jeroen de Vos, 2 keer kampioen geworden is. En mensen pakken het best wel leuk op. Verleden hier loop zegde in de B. Dus het is best wel leuk mooi voor hun tweede hier. En ik ben heel benieuwd wat die dwars zullen. Ja? Ja, want wat ook wel heel leuk is om zo aan boord te zien, is ook hoe rustig ze nu nog eruit zien. Het is weinig wind, maar ze zitten ook heel erg rustig. Ik ben dan wel benieuwd hoe dat bij de schepen gaat die wat meer verwachtingen misschien hebben. Ja. Ja. Ja, want de drok is wel grut, denk ik, bij een PS-skip. En die echt heel graag naar die A-klasse willen natuurlijk. Ja, en zeker als je dan hebt over de mensen die vorig jaar zijn gedegradeerd, die dan weer terug willen naar de A. Daar zit ook ik denk die hebben er dan aan geproefd, zou je maar zeggen. Nou, waarschijnlijk hebben ze langer er gevaren, maar in ieder geval, dat gevoel kennen ze al. En is dit nu kan het voelen als een soort horde om maar te nemen. Dat is moeilijk om mee om te gaan, denk ik. Zodat ik wat verhoor in de dynamiek tussen de A en de B. Hè, dat je wat voelresield wordt of meer protesten komen? Of... Ja, ik denk dat jij dat eigenlijk het best weet met de wat meer ervaring in de B. Ik ben in de luxe positie geweest dat ik aan boord ben gestapt toen jullie net naar de A gingen. Ja, ik weet het net zeker, ja, maar het kan wel wezen dat als er een akkefietsje is maar een oorskip en dan ben je in de middenmoot van de A, dan denk je van nou, laat maar zitten, ik doe het toch wel in de A. Ja, maar dat in de B-klasse alles stelt en er binnen zo'n kandidaten die wel naar de A-klasse kunnen. Dat elk puntje yield. Ik heb het wel eens mooi maken dat we protest kregen en dat ik echt toch van, nou, dit is echt alleen nog maar om in je plakje te stijgen in het klassement. Zodat dat het de kans groter is om... Ja, daar hebben we hem, Gorge. Kist hem Manus? Oh nee, dit is een oorradviseur, sorry. Ja. Nee, dit is
Gerrit Stienstra, waar we aan boord zitten. Ja. Altijd goed lachs. Ja, leuk. Hang loose. Hang loose. Ja. 6-7. Ja, leuke glimlach zo hoor. Leuk om dat te zien, dat er gewoon heel veel plezier is. Hier de wedstrijdleider Saskia Westerhoff al jaren bij de IFKS. Ja, dan moest het lef maar hebben hè, om wedstrijden maar lichtwaarder uit te shitten. Ja, wat we net bij de C hebben gezien is inderdaad dat hij eruit werd geschoten. En dat is heel goed hoor, van de wedstrijdleiding. Want als je kan een wedstrijd, wordt binnen de limieten zeg maar gevaren. We varen tussen de 5 en 25 knopen wind is dat dan. Windkrachtje 2 tot 5 zeg maar. Maar als je daar dan onder zakt, dan is het een heel moeilijke beslissing. Want ja, is dat dan van korte duur, dat je het er gewoon heel even uitzit als het ware. En dat de wedstrijd nog eerlijk blijft. Of moet je de beslissing maken om dan eigenlijk alle moeite weg te gooien. En het is gewoon heel goed dat als je dan ziet dat het niet gaat gebeuren, dat dan wel die harde beslissing wordt genomen om het eerlijk te houden. Ja, het is altijd sneu hè, voor nummer 1 die dan voorop loopt en die denkt van ja, verdorie. Hè, als je dan de race wat korter en blaast het finish gewoon. Ja. Maar wij wel in beide situaties zitten. Hè? Voorop lopen en tochten van waarom finish net gewoon. Waarom het die nou uitblaast worden. En dan een dag later wie het ik licht waar. En lopen we achterom en wie we 10 geblierd dat hij eruit ging. Ja, want dat is ook natuurlijk heel erg. Als je vooraan ligt hoop je dat het gewoon snel gefinished wordt. En dan heb je dat plekje binnen en dan ben je heel blij. Maar uiteindelijk moet het eerlijk blijven. En is dus ook mooi dat de wedstrijdleiding die beslissing gewoon goed maakt. Ja, en wat meestal wel eens onderschatten is hoe het werkje is op zo'n skip om een wedstrijd te organiseren. Hè? Dat denkt misschien van de donderste fjouwe tonnen in. En ze gaan er maar omheen. Wat maakt het uit dat hij een beetje te volle naar links of rechts leidt. Hè, maar ze zijn er echt continu mee dwaande om te zorgen dat er een goed cruiserak in zit. Dus, maar een gate proberen zeker altijd voor te zorgen dat de helft van de vloot de ene kant op giert en de andere helft de andere kant op giert om zo'n leuk mogelijke wedstrijd ervan te maken. Ja, want dat is ook als de baan er scheef in gaat liggen, dan wordt het ook gewoon best oneerlijk eigenlijk van. Nou ja, niet een beetje is niet erg, want als je dat dan door hebt, dan kan je er voordeel uithalen. Dan de beste zeiler wordt dan nummer 1. Maar wordt het heel erg scheef, dan zeker tijdens een wedstrijd. Nou ja, hier zien we het. Nou, de mensen met ik denk, een gate bezig zijn of met de boventon. Of de pin. Ja, dit is... Kunnen we nog... Ze hebben hem nog aan boord, dus ik denk net dat ze een soort duggen. Ja. En hier is een stokje, misschien een stokje mooi een tritsie erom dat ze de wien wat schenken. Ja. Nou, want dat is inderdaad vooral als hij tijdens de wedstrijd de wind gaat draaien en de baan komt echt scheef te liggen, dan wordt het meest oneerlijk. En je probeert dus ook als wedstrijdleider voor de start probeer je de baan er netjes in te hebben, maar ook tijdens de wedstrijd kan de baan verlegd worden binnen bepaalde regels waar ze zich dan ook keurig aan houden. En om het eigenlijk maar gewoon zo goed mogelijk voor de zeilers te brengen. En het is best een groot team wat erbij komt kijken. Mm-hmm. Ja, de Wettersportvereniging Warkum, hè? Ja. Professionele club die ik internationale wedstrijden voor de jeugd organiseert ook. Ja. Mm-hmm. Ja, die hebben voor mij vroeger heel veel in de United Four, in zowel Workum als later hebben ze ook in Medemblik deze dan ook wel wedstrijden organiseren. Ja. Ja, wat lastig is nu om te zien is, er wordt wel gezeild, maar het is nog echt net te weinig wind, hè? Ja. Ja, hier zien we het ook. Het zwaard moet nog naar beneden gehouden worden. De zeilen hangen slapjes. Ja. Er komt er net een beetje beweging in, maar... Dus je gaat een licht waaskoortje bij de fok, hè, een lietsblokje, hout. Ja. Hè, hoe lichter dat is, hoe makkelijker dat achterlik iepen kan. Ja, en dat is wat je eigenlijk nu ook wil. Hoe minder wind er is, wil je eigenlijk het is een beetje een afweging tussen de wind probeer je te verbuigen als het ware, om je daarmee voor te stuwen. Maar als je dat te veel verbuigt,
dan heeft de wind te veel weerstand op de zeilen. En stroomt hij niet meer er goed doorheen. Dus het is een beetje een balans tussen het zeil dichter proberen te houden en meer af te buigen. En daardoor wat meer vermogen als het ware uit het zeil te halen. Ja. Maar met zo licht weer is er gewoon heel weinig. Dus moet het er eigenlijk maar gewoon doorheen stromen. Ja. Dus soms gaat het onderliek dan weer wat vlakker, hè? Ja. In steeds van meer bolling. Ja. Ja, dat is echt met het... dat zie je vooral met het grootzeil. Ik denk dat... hier kunnen we het eigenlijk perfect zien. Je ziet hier dat de onderkant van het grootzeil staat eigenlijk best wel strak. En is daar tussen de mast en de achterkant van de giek. En daardoor is het zeil gewoon relatief vlak. Het is meer een plaat dan dat het een ronde zak is. En dat is eigenlijk puur om gewoon ervoor te zorgen dat die wind minder wordt afgebogen en dus makkelijker er doorheen stroomt. Ja. Ja, dat is toch wel het teken van een goede zieler, hè? Dat hij het zo opkrijgt en zo mooi op het steen. Ja. Ja, het is een van de vele aspecten van het zeilen. Ja. Dus je moet ook je materiaal goed kennen. En onderdeel daarvan is heel erg dat je weet hoe zet ik mijn zeilen zo optimaal mogelijk. Hoe trim ik ze zo goed mogelijk om er zoveel mogelijk snelheid uit te kunnen halen. Ja. Waar ik wel benieuwd naar ben eigenlijk is, en dat kunnen we nu nog niet zo door de vloot heen zien. Ben ik wel benieuwd naar van hoe ze nu dit aan gaan pakken qua trim. Want er zijn toch wel verschillen tussen de scootjes, waar we het net ook over hadden, over de verschillende breedtematen bijvoorbeeld. Dat geeft andere zeilmaten. En dan ben ik wel benieuwd naar hoe de verschillende scootjes daar nu met deze ondergrens van de wind, kunnen we wel zeggen, dan mee omgaan. Ja. Maar soms je stikt al dat het zeil al vrij heesen is. Mm-hmm. Dit is het zwarte wief uit de tienje. En die het zeil al vrij heeg staan, lijkt het. De kiek is vrij heeg. Ja, en dan in de rakbanden, de kloten die mooi een touw om de mest in zitten, die stroppen ze vaak dan wat losser. Dus het zeil wat heger. De stroppen wat losser. De skoortik wat losser. En dit zet wel de gang erin. Zo. Ja. Die is lekker onderweg. En die wegen, die kunnen soms dan nog wel eens, dan wel 10 minuten later, maar dan komen ze bij de scootjes. Ja. En niks is zo irritant. Maar scootjes. En dan probeer je die skip op gang te houden. En dan komen we van die golven en het hele skip trilt en zwirren, klapper je. En zeilen heen en weer. Ja. Ja, want dat is wel een bijzonder gevoel. Oh, daar wordt hier... Wat gebeurt hier? Ik denk dat hier het zeilgrootzeil een beetje wordt laten zakken. Ik denk dat ze de rakbanden anders gaan zetten misschien. Lijkt dat zo? Of is het gewoon... Ik kon het niet helemaal goed zien. Ja, prachtige beelden. De hele vloot die probeert in de buurt van het stadskip te bluwen. Ja, want ondanks dat we nu aan het wachten zijn, kan het eigenlijk wel, als de wedstrijdleiding genoeg wind meet, kan het wel zo zijn dat we gewoon gaan starten. En het begint er nu echt best wel goed uit te zien. Ja, wij kijken hier ook een beetje naar buiten door een raampje. Ja. We zeggen uit op de Ausluitdijk en we zeggen toch dat er wat meer wind komt. Dat het wat minder vlekkerig is. Ja, en dat zien we ook hier op de beelden. We zien eigenlijk dan maar net boven waar de vloot ligt, dicht bij de kant, zie je nog wel dat het vlekkerig is. Maar dat begint nu wel echt wel meer ingevuld te worden. Zeker waar het startschip nu ligt. En dan lijkt het toch dat we een uren later als plant misschien toch nog een wedstrijd zullen kunnen. Mm-hmm.
Ja, kijk, de vlag wappert. Maar ze kunnen wel wat acties zien. Zeggen we die touwtjes al in de werk in? Ja. Gebeurt er al wat? Ja. Dan moet je toch hopen. Nou, en nu komt het lastige voor de wedstrijdleiding. Om dan nu eigenlijk goed te weten. Oké, de minimale windsnelheid wordt gehaald. De richting is stabiel genoeg. En dan snel een baan erin te krijgen op de nieuwe windrichting. Dus vandaar dat we ze net ook al met de boei zagen varen. Om gewoon al een beetje op de richting te zijn. En de startlijn ligt er al in. Zien we, horen we. Dus nou ja, ik hoop dat het dan snel gaat gebeuren. Ja, de spanning stijgt hier op zee, op IJsselmar. Kunnen we los met een B-klasse wedstrijd. We hopen toch echt. Ze hadden zin in. En het gaat natuurlijk om de prestage om naar de A-klasse te promoveren. De topklasse van het Scootjesiel. Ik vind dit wel een normaal oostdagje van de Westerwien, het witte scootje. Ja. Dat lijkt het wel alsof het een beetje manoeuvreren kist. Ja. Ja, want de overstag duurt gewoon eventjes, maar dat is normaal met weinig wind. Het ziet er gewoon goed uit. In de buitenkanten van de baan is het nog wel wat vlak. Zien we nog wel veel lichte vlekken wind. Zou je toch een voorkeur hebben voor een kant van de baan? Was het naar links of was het naar rechts? Ja, nou ja, als ik zo kijk zou ik dan toch wat meer richting het jachtjeszeilen gaan. Want een overstag kost heel veel. Maar als je in de windstilte ligt, dan gebeurt er ook niet zoveel. Dus ik zou heel erg mijn best doen om zo min mogelijk, zoveel mogelijk vrije wind bij andere schepen weg te zijn. Zoveel mogelijk vrije wind te hebben. En zoveel mogelijk in de wind te zeilen. Dus waar we geen wind zien, daar zou ik echt wegblijven. Ja. Maar met deze omstandigheden zou mijn voorkeurskant toch meer aan de rechterkant zijn. Aan de startschipkant, de noordzijde van de baan zijn. En dat heeft puur te maken met dat als er meer wind komt, lang gedurende dag, gaat die gewoon heel langzaam naar rechts toe draaien. Gaat hij van het westen naar het noorden toe draaien. En dan kan je daar, heel simpel gezegd, de binnenbocht steeds pakken. En de binnenbocht is dan de kortste route. En dan kom je toch makkelijker als eerste boven. Ja. Ja, dat is wel grappig, hè? Dat een oestdag duurt natuurlijk heel lang, mooi scootje. Maar de wedstrijden die wij zielt, dat wij het vaakst oestdag doen, wie mooi ligt waar. Ja. Omdat maar licht waar gaat de wien ik makkelijker heen en weer. En als hij dan min komt, dan moest wel rijden. Want dan is gewoon qua richting, of omdat daar meer wien is, is meer pakken. Ja, dan dat de overstag kost. Ja. Ja, want dat is wel heel leuk. Dat heb ik meer moeten leren. Ondanks dat ik dat al wel rationeel begrijp je dat wel. Maar het is moeilijk om die afweging steeds te maken. Want zeker als het over wat kleinere verschillen gaat. Een overstag kost toch al gauw. Wij rekenen dat in afstanden. 2,5 scheepslengte afstand, zeg maar. Als ten opzichte van iemand die dan rechtdoor zou varen. Dus dat betekent dat je waar je naartoe gaat, dus die 2,5 scheepslengte, dus in dit geval een meter of 50, weer terug moet winnen. En dat is toch altijd best een moeilijke risicoafweging. Ja. Want hoe is dat voor jou als schipper altijd dan geweest? Ja, ik doe het altijd een beetje op gevoel. Ja, als die Sam min waard en ik denk van we gaan echt de verkeerde kant op, dan moet ik gewoon rijden. En probeer het altijd te minimaliseren natuurlijk, hoe stag in. Ja, want zeker als je, omdat je over bakboord voorrang hebt, start je vaak over bakboord. Dus 2 overstagen is onvermijdelijk eigenlijk. Omdat je kan niet recht tegen de wind in naar de bovenboei. Dus je moet er naartoe kruisen.
Maar ja, als je er dan 4 van moet gaan maken, dat is natuurlijk ook best weer een grote stap. Ja. Nou, zeker het eerste kruisrak natuurlijk. Dat was gewoon maar 2 keer hoe stag dat het bakbedronde is. Ja, als het even kan. Ja. Ja. Dus ons is de belangrijkste. Eerst is het belangrijkste om mooi 0 op gang oer de line heen te gaan. En dan is de tweede belangrijkste keuze, kar, is om naar stuurboord te gaan. Mooi vrije wien. Ja. Ja, en dat is ook wel echt heel leuk aan het scootje zeilen. Is dat je hier ziet ook, dan wordt er nu bij de startlijn heen en weer gevaren. Want met weinig wind vanuit stilstand snelheid maken is heel moeilijk. Dus je blijft eigenlijk constant op snelheid. Maar dat betekent dus ook dat je het heel goed moet timen. Kijk, er wordt hier gewoon nog lekker gelachen aan boord. Ontspannen. Ja. Dat is ook wel een truc, hè? Van een goede bemanning om de drok of de spanning een beetje te laten. Ja. Wat grapjes. Maar het is wel belangrijk om dan weer op die het weer serieus te wezen. Je ziet gewoon mooi de startlinie in beeld. Rugste 2 reden tonnen. Daartussen moeten de skippen starten aanst. En dan just ik links van het startskip just nog een indrington. Daar mooie de scootjes. Die moeten daaromheen. En die mooie net tussen de startton en de indrington mooie ze net komen. Ja. Dat is om het startskip te beschermen. Ja, want anders wordt dat heel erg dicht op elkaar. Ja, wat heel fijn is om te zien is, we hebben een tracker erbij, de track and trace. Daarin zien we alle schepen nu varen. We zien ook de snelheden erbij, wat heel erg fijn is. En straks met de wedstrijden wordt het wat duidelijker. Dan kunnen we ook echt zien als er iemand voor ligt. En we zien ook dat de startlijn ligt er hierin. In de 2 rode rondjes. Met de lijn ertussen. En de wind komt hier van links naar rechts over het beeldscherm heen. Ja, er zijn natuurlijk een heel soort dingen die dan belangrijk binnen bij de start. En natuurlijk was het op 0 oer de line. Er was mijn snelheid oer de line. Ja. Er was romte onder die H, want dan kun je accelereren. Of is de uitschiet en wien van het schip Vadi. Mhm. Maar wat ik nog mooi maak, mooi speel is de kant van de baan. Oh. Als het naar links daar was of naar rechts daar was, dan was ik aan die kant starten. Ja. En dan leidt de baan er ik nog wel eens een beetje scheef in. Ja. Hoe maken ze nou die afweging? Ja, ja, dat is zo moeilijk om dat goed te doen. Dat is eigenlijk echt een optelsom. Ja, afhankelijk van bijvoorbeeld waar je naartoe wil, is denk ik de grootste keuze. Of je kijkt van, omdat je over bakboord voorrang hebt, start je eigenlijk automatisch al naar links toe. Dus als je dan naar rechts toe wil, is het heel belangrijk om dan bij het startschip al te gaan liggen. Want dan lig je in ieder geval aan de rechterkant van de baan. Zodat je eigenlijk, en wat er dan ook het makkelijk namelijk is dan ligt er ook niemand boven je. Als je het schip het meest dicht bij het startschip bent, dan kan je ook gewoon overstag toe wanneer je wil. Terwijl alle schepen onder jou, of we noemen dat onder jou, maar eigenlijk is het naast je, die moeten wachten totdat jij gaat, of zodat ze de ruimte hebben om zelf te gaan, omdat je dan voorrang hebt. Dus dat is een belangrijke afweging. Als je naar links toe wil, is het wat dat betreft iets makkelijker, want dan kan je gewoon wat meer links gaan starten en dan die kant ga je toch wel op. Dus vrije wind veel belangrijker. Maar wat de afweging ertussen is heel erg, bijvoorbeeld als de startlijn er scheef in ligt, dat wordt vaak een heel klein beetje expres scheef gelegd. Om ervoor te zorgen dat mensen niet allemaal bij het startschip willen starten. Dan wordt wat we noemen dan het pin-end, dat is de andere boei dan die naast het startschip, maar die ver weg links ervan ligt. Die wordt iets hoger gelegd om eigenlijk een klein beetje voordeel daar te geven. Want ja, als je minder afstand hoeft te zeilen, dan ben je vaak eerder over de finish. Ja. Ja. Dus we werden de westenwind, maar daarachter de treige broeders van Eger van der Hoef.
Een team afkomstig van Zielskwallen, het Vossenhol in Sassheim. Die zielen je op elkaar. Dus we zijn eens de opvolgers van Marijn Olsthoorn, die is een keer kampioen geweest. Ina, maar de Emanuel. Die vaart nou mooi herrenhoog Hiemster in de A-klasse. Ja, het is lastig om te zien, maar we net dachten dat de wind goed invulde, is het nu toch wel weer een beetje minder geworden. Ja. Dus eigenlijk vooral waar het startschip dan toevallig ligt. Dat zien we hier ook heel erg aan de vlag. Dat is een beetje wat het is op dagen zoals vandaag. Als je correct ziet er nog wat beweging. Ja. Nou is het weer spiegelwetter. Ja. Maar Wietse, vorige week heb je ook de SKS gezeild. Ja. Husum. Ja. Hoe was dat? Ja, machtig mooi. Ik heb genoten. Ja, had je dat regelen kunnen, mooi mijn familie en ben en mooi werk. En een keer zielen. Dan is dat wel natuurlijk. Ik wie mooi Sander mooi op de sprintwedstrijden van de SKS. Want zijn heid, Johannes, die is adviseur met de Koernet, dus ik mocht een keer mooi. Nou, dat kon poel best. Met Sonderwen en de laatste pot hier ik nog woon. Dus dat was machtig. En ik heb die ploeg een beetje kennenleerd. En dan weer alle keer jonge mensen, enthousiast, nog geen zielers, maar gewoon een soort matenploeg, mooie peren, wat meer ervaren mensen. En Sander begint als nieuwe skipper, mooi wat lege verwachtingen of gewoon mooi als doel, gewoon leuk zielen, leren en een eerste stap in het proces zetten om te verbeteren. Nou, toen vroeg hij van was ik mooi en heb ik op het voordek zitten 12 weken lang. Leuk? Ja, dat wie wel wat oors, want ik kan natuurlijk 20 hier alleen nog maar op het achterdek zitten. Ja. En het is toch altijd een beetje strijd, hè, tussen het vaardek en het achterdek. Ja. Nou, nu zit ik aan de orenkant. Nou, dat heb ik weten. Ja. Ja, wat is dan het grootste verschil wat je merkt? Nou ja, als je zo lang op het achterdek zit, de skipper bent en wij natuurlijk te geren zield en hebben een heel soort ideeën over alles. En al die ideeën, ja, die kun je net hoe 20 meter oer brengen. En sowieso wie dat mijn positie net, hè, want Johannes wie gewoon mooi als adviseur. Ja, maar dat is wel, ik moet wel op het tongen bieden dan. Ik moet gewoon mijn taak doen. En ik moet helpen met de loot. En ik moet de scoort op Romy. En ik moet om me heen dat we net de wal in varen. En oud tellen en onwijzen of we wel heeg aan de wien zitten. Nou, dat is gewoon oors. Nou, dat is wel heel leuk om te doen. En ik heb echt genoten. En Sander heeft het poer best dienen. We hebben een paar keer echt goed mooi dienen. Mooi de kanonnen zoals Grauw en Jereveen en Lemmer en zo. Dus wij hebben hartstikke leuk zield. En ik heb er echt van genoten. Ja, we zitten hier nu even nog te kijken naar eigenlijk te weinig wind om te kunnen gaan starten. We zijn inmiddels 1 uur en 10 minuten nadat we zouden starten. De tijd dat we zouden starten zijn we nu. Het gaat ook nog even duren, al heb ik het idee dat ze nu weer een baan aan het verleggen zijn, omdat de wind iets gedraaid is, die er nu weer opnieuw in komt. We hebben uitstel, er is te weinig wind om nu te gaan starten. We hebben er al even op gewacht. Maar we hebben goede hoop dat het nu toch wel gaat gebeuren. Hier hebben we nog een wietskip. Uit Dokkum, de Ebenhaezer. Met Willem Kramer. Zijn heid en zus die zielen mooi op Jouren, maar de SKS. Oh ja. Deze is nu net gepromoveerd, toch? Ja, als 4e. Oh ja. De C-klasse, Vlienier. Oh ja. Ja, want dat is omdat Ulbe Swaga is gestopt. Ja. Ja. Die soort wraad roenzielen.
Het de Waakstom verkocht van het team van de Breibek uit Warkum. Ja. Maar Jeroen Sietsma als skipper. Ja, want er gaan altijd 3, normaal gesproken, promoveren er in elke klasse en degraderen er. De laatste 3 degraderen en de eerste 3 promoveren. Nou, dat is in de B-klasse. Dat is in de B-klasse. In de C heb je alleen promoveren en in de A heb je alleen degraderen. Ja. Maar dan is het natuurlijk als iemand stopt, dan is er ineens een 4e plekje. Ja. Het lijkt me ook wel bijzonder voor Willem Kramer. Dan dat hij ineens dan toch naar de B is gegaan. Ja, zeker. Ja, net op het podium in de C-klasse en toch promoveren. Maar ja, zo ben wij ik naar de A-klasse tagoen. Wij winnen ik 4e in de B. En toen dachten we van nou, we gaan naar de A-klasse taan. Nou gaan we er ik voor. Dus ik alle spaarpotsies hebben we ondersteboven houden. En tegen mooi mijn compagnon Tonko. En de hele bemanning hebben we het geld bij elkaar gekregen om het schip te plamuren. Nou, toen bestoor ik bijkwamen en ben we direct treden we niet na. Mm-hmm. Dus het kan ik een extra motivator wezen om te zorgen dat ze dan inbloest. Ja, want dat is natuurlijk wel heel knap. Van alle scootjes die hier varen, iedereen breidt het allemaal zelf eigenlijk alle kosten rond. Met sponsoren of zelfgeld. Ja. En er zit toch best een hoop werk in om het allemaal maar mooi en varend te houden. Ja, nou dat is natuurlijk het mooie van de IFKS. Hè. Er zijn gewoon hele bemanningen die het alle keer zelfs redden. Bij de SKS zitten commissies en sponsorcommissies en grote bedrijven vaak zitten erachter die een soort stiepje. En bij de IFKS begint het ook langzaam wel een beetje te komen natuurlijk. En ik wil dwarpen die er echt achter staan. Maar het is meer dat de skippers en bemanningen uit eigen bussen alle keer betalen. Ja, want dat is wel grappig. Ik vraag dan zo naar de SKS, maar misschien ook wel een klein beetje schelden in de kerk. Hè? Dat we toch een klein beetje, zit toch een klein beetje spanning tussen de SKS en de IFKS. Nou, dat valt toch wel mooi. Beide is hartstikke mooi. Het is oors. Ja. Er wordt oors mooi protestsituaties omgaan. Ik denk dat IFKS is iets meer wedstrijdzielen als Lietse bootjes. En SKS, daar is gewoon een heel circus, het is een oren prestige. Er veel meer drok. Er is meer aandacht. Er is meer muziek en bootjes aan de kant die het in die onroppen. Dus ik snap ik wel dat de prestige oors veelt. Wilst het qua echt wedstrijdzielen, ja, dan is die IFKS ik wel echt machtig mooi, vind ik. Ja, dat vind ik ook. En we hebben rommere wetters. We zien er natuurlijk 4 keer op Iep en Wetter op zee. Ja, dat is oors dan Grauw en de Veenhoop en Jennewoord. En dan de echte wedstrijdzielers zei dan van ja, wat duggen we? Wat duggen we hier, hè? Ja. Dit is toch... Loodje varen. Ja, nou, ik zeg al aan die. Stel je dat helemaal niks vindt. Een lotterij en nou, wat is het nou? En, maar het jij erbij. Het is ik mooi. Daar is het scootjesiel ontstaan. Ja. Maar het is ik wel grappig. Ja, ik hier mooi Pieter Jan Posma erover. Hè. Van nou, Pieter Jan. Het is een libbelang zielte. Libbelang traint tot dit moment. Ja. Om 8 te varen op de Veenhoop. Ja. En ik jouw les zien optimist van mijn zoon Abe van 8 hier. En de eerste oefening in de optimistje die is dus 8 varen. Nou, dat is een meer simpele zielen dan wat er maar is. Nou, en dan heb je de Olympische zielers die dan een beetje 8 varen of scootjes. Nou, dat is toch wel grappig. En toch gebeurt er van alles. Hè? Toch binnen er skippen die dat beter duggen dan de oren. En die zien het dan ik om een plakje op te schouwen. Ja. Dat is dan wel heel gaaf om te zien ook. Ja, absoluut. Ja. Ja. Ik ben toch de betere skippen die daar beter uitkomen. Dus ja, dan is het toch een soort van wedstrijd. Ja. Ja, ik vind het jammer dat we hier nu nog niet naar de wedstrijd kunnen kijken. Omdat het nog even duurt met de wind. Ik ben dan wel een beetje in spanning aan het kijken, ook naar de klok. Omdat ik weet dat ze ook de kleine A willen starten. En dan ben ik wel benieuwd
wat de wedstrijdleiding gaat doen. Ja. Gaan ze alles laten wachten? Gaan ze gaan ze het afblazen? Gaan ze het misschien morgen dan proberen in te halen? Dat, ja. En we hebben natuurlijk een inhaaldooi op Waastie. Ja, dus de ruimte is er. Maar het is toch jammer als het niet kan. Want we zien steeds meer wind, alleen nog niet waar de baan is. Ja. Dat is een beetje jammer. Ja, want ook hier wat we naar kijken, we zien wel vlekjes wind, maar het is niet voldoende ingevuld om gewoon een nette wedstrijd te kunnen varen. En dat is heel goed, hè, dat de wedstrijdleiding gewoon wacht, want je kan niet, dit kan hier niet eerlijk mee wedstrijd zeilen. Daar hebben we het eerste Lietse A. Scootjal. De broekophouders, Zuid-Jestemar. Fok mooi los, een soort bollingerien. Ja. Iedereen naar de wind aan het kijken aan boord. Dit is Eger van der Hoef, was zijn team. Drijgerbroeders. Ja, het gebeurt langzaam, maar nog net niet genoeg wind. Ik vind dat ze hier nog aardig geconcentreerd aan boord zitten hier. Voor zo lang doelloos rondvaren. Ja. Hebben we het al een slokje naam. Ja, dat is knap hoor. Dat je gewoon rustig en geconcentreerd blijft. Ah, wat leuk om naar het publiek te kijken. Dat vind ik altijd wel zo bijzonder. Want de meeste zeilwedstrijden waar ik ben geweest is eigenlijk nooit publiek. Nee. Dat zie je al. Als je het al kan zien, dan zijn het de verdwaalde mensen die dan langs de kant toevallig lopen. Of een keer wat ouders of zo, al in de jeugd. Maar hier, dat het gewoon echt een evenement is echt heel erg leuk. Ja. Nou, dat is hier ook toeristen natuurlijk. Maar het is natuurlijk ook de lokale mensen die hun scootjes steunen en volgen. En gewoon fan binnen van een scootje. Ja. Ja, want ook om de baan heen, dat zien we dan denk ik alleen zo een beetje op de achtergrond steeds. Is dat er gewoon, de vlag wappert toch goed, hè? Ja. Hier gaat het allemaal heel goed. En we zien ook dat de vlekken donkerder beginnen te worden. Nog donkerder, ja. Ja, dat is heel goed. Want wat we dan ook zien, misschien goed om even te vertellen, is dan is er wel wind, ook op de lichtere vlekken. Dan wat heger. Maar dan net boven het water, ja. Dan zitten we op 1 meter of 2 meter hoog is dan wel wind. En dat is dan alleen te zien met vlaggen of te voelen. Maar dan kan er wel snel gezeild worden. Nee, wat ik heel erg leuk vind ook met het kijken hier van mensen, is dat mensen ook gewoon met hun bootje naar buiten varen en dan om de baan heen gaan liggen. Ja. Dat is ook wel heel uniek. Ja. Dat is gewoon een hele leuke manier. En dan wordt het een heel samenhorig gevoel krijg je ervan als je aan boord zit. Ja, en er komt nu echt wel weer wat beweging in de vloot. Ja, toch het Lietse Ruutjes zeggen wij aan Lietse A. Boordje voorbij komen, maar een aardig vaartje. Ja. Nou ja, en we zien nu ook hier bijvoorbeeld op de trekker dat er toch 3 knopen gevaren wordt door een aantal schepen. Dus dat is echt wel dat er toch wel wat wind staat. Want dat is best wel een realistische... dus echt wel een realistische wind om te kunnen starten, denk ik. Ja. We hebben de informatie die de wedstrijdleiding heeft niet, maar... ja. Goed drinken, Gerrit.
Hier de voordekkers. Ik vind wel dat er een soort meesken aan boord zit. Safvallenzeil, hè, zeker wel net. Dat is natuurlijk ook een kar, hè. Dat vond ik altijd wel heel dreig, hè. De hele bemanning, die leidt wat in de pot om te kunnen zielen. En dan is het licht waar. En dan kunnen ons wel 4 of 5 man kunnen van boord. Ja. Ja, en dan puur eigenlijk om het gewicht te besparen. Ja, dat is moeilijk. 400 kilo is toch een centimeter jipgang ongeveer bij de meeste scootjes. Ja, dat scheelt toch. Ja. In acceleratie, in wendbaarheid, in trillingen onboord. Ja. Ja, want hoe deed je dat dan als schipper? Hoe maak je dan zo'n beslissing? Ja. Oh, we krijgen hier trouwens eventjes de camera. De camera meegenomen. Wat leuk. Ja. Ja. Ik zei al aardig reden hassen al hier. En dit is met zich in smarrie. Oi, oi, oi. Zo zie je een beetje het skaat van de fok. Dat is dan wonderlijk, hè? Dat hier ik alle meesken in het skaat. Maar ja, dan moest een keer hoe stag en dan zit weer in de zinnen. Ja, ik heb het wel geprobeerd, maar ik kon het ooit nooit om mijn hart verkrijgen om het zin in te zitten van de hoest net mooi. Ja, het is toch een beetje samen uit, samen thuis. En dus, het zou maar heel goed gaan. En dan wie die ene persoon die er wel altijd is met te klussen en te trainen. En die is dan net aan boord. Dan nemen ze hem wat oude ervaring. En hoeveel maakt het nou echt uit? Ik vond het heel dreig om te dwan. Ik al hier van tevoren wel oud praten dat we het koenen dwan. Hij had het ergens om goen dat we het dwan doen. Maar ik heb het nooit in. Nee, en dit is natuurlijk ook zeiltechnisch ook een risico. Want dan gaat het een keer waaien tijdens je wedstrijd. Ja. En dan mis je de mensen ineens. Ja. Nee, klopt. Ja. Ja, dat zeg ik al onboord. Dat bij Gerrit op de Hilkje 2. Dat ze al een paar uur scoort hellen in. Dat iets minder vertraging. Om maar sneller rond te kunnen loeken en minder gewicht uithingen te hebben. Zeker voor de wind, dan moeten we wel 2 mensen met het synergie controleren. Omdat oors het gewicht van de scoort de geek weer naar het schip daar brengt. En dat wordt al wat lichter als er een paar uit is. Een bruine fok. Ja, dat ken natuurlijk ik. Ik denk dat dit een Lietzaarskip is. Ja, dat denk ik ook. Kijkend ook naar de bezetting, verhouding, wat minder mensen. Precies. Ja. Ja, het is jammer dat we nog steeds uitstel hebben. Ik vind de wind nu best wel goed eruit zien op de beelden zo. En als ik zo naar buiten kijk. Maar ik snap het helemaal van de wedstrijdleiding dat ze nog even wachten. Ze willen gewoon er zeker van zijn dat ze een goede wedstrijd kunnen doen. Ja, we hebben 1,5 uur uitstel gehad. En daarin is het knap dat iedereen gewoon zo rustig blijft wachten. Ja, en geconcentreerd kan blijven. En is het gewoon heel erg leuk om te zien dat mensen denk ik ook op de baan nu een beetje aan het inzeilen zijn. Als ik dat zo van buiten beoordeel, dat er toch wel geconcentreerd gevaren wordt. Er wordt goed gekeken naar de wind, wat gebeurt er allemaal. Even wat gevoel gecreëerd met het schip. Ja. Staat alles goed voor deze wind? Gaan we de zwaarder nog verzetten? Ja, dat moet altijd, hè. Want de skippers binnen natuurlijk wend om op te trainen op snits of op heeg. Hè, de wat ondiepere marren. En yes is het op zee. Hè, dus dan is het toch wat oors. Hier de pakken, ballen, duik, wetter al op een roef. Goed drinken. Ja, deze mensen hebben aardig wat feesthoorn, Juster. Die wie een beetje verreel op een jongeres zelfs. Ja, die had er nog mooie tutjebadje hergeerd. Okay. Jongeres van Juster bij de Iepening en die op een
Ja, het zijn charmante mannen, de kakkers uit het westen. Mhm. Ik maak ze de kakkers neer. Ik hou wel eens mooi zo'n mooi zielt. En mijn vrouw komt van dezelfde zielskwallen. Dus Ja, wel bekend. ik ken ze aardig goed. Dit ziet er heel goed uit qua wind. Ja, donkerdere vlagen, hè? Donkerder en goed gevuld ook. Ja. Ja. En dan denk ik ook dat iedereen hier inderdaad nog even de zonnebrand op. Gewoon echt klaar zijn. Ja. Zonnens. Dat wie de Gallamadamme van Simon van der Lingen. Die zult toch ik wel graag in de B-klasse bluwen willen. Ik denk dat dat vooral de doelstelling is. Sympathieke ploeg. Erg gezellig op de wal. Met een trainingsweekend organiseren we het ik vaak wel bij. Altijd lachen met de meesten. Ik zou het ze gunnen. Maar wij binnen natuurlijk objectief. We kunnen alle skippers kunnen we natuurlijk promotie en handhaving in de B. Ja. En dat de beste maar mooi winnen en dat we maar een soort afwisseling hebben. Ja. Ja. Nou, en zeker ook als je dan zo'n sympathieke ploeg is natuurlijk ook lastig. Omdat we ook weten van het voorseizoen dat het gewoon misschien niet helemaal naar de zin gaat. Is dan toch, ja, ondanks dat we objectief zijn, is het toch jammer om dan te zien dat het misschien verrassen ze ons vandaag, maar het is wel. Ze beginnen niet helemaal met vanuit een sterke positie vanuit het voorseizoen, moet ik eerlijk zeggen. Nee. Ja, wie hoop je wie denk je dat de grootste verrassing kan zijn? Want we weten wie wat meer de kanshebbers voor de top zijn. Maar waar kijk je naar als verrassing? Ja, de twee broers, de beide heerskopjes, dat is natuurlijk geen verrassing. Die hebben mooie skippen, goed materiaal. Met de toekensielers. Orne wat meer de engineer, de berekenende. En Wietse wat meer de manager misschien. Maar nee, die twee hebben we natuurlijk heeg. Als ik naar het Waarbrug zucht, dan als het hudden zo waaien, dan zou ik sissen dat de treie D, de treie dwarpen, dat die het goed was. Maar nou, voor Joert, we moeten het per dag beschikken. Dus Joert heeft de treie broeders van Egen van der Hoeven, ik heeg steen. Want die had het hele vastseizoen al vrij stabiel zield. Ja. En ik was woon van de heerskopjes. Ja. Ik zie dat hier wat gaat gebeuren met vlaggen. Ja. Even kijken wat er ingehezen gaat worden. Ik ben... Het is een nieuwe vlag, manus. Ja. Ik ben bang dat het een wiet reert. Ja, ik denk dat het afblazen wordt als ik dat zo even bekijk. Want de rattenstaart is er nu uit. Maar we gaan het zo bekijken. Hoe dat altijd gaat is, dan wordt wordt met vlaggen gecommuniceerd. Dat is de makkelijkste manier. De rood-wit, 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 de rattenstaart, is de uitstel. En dan wordt daarbij een andere vlag gehezen. Ja. En dat betekent dan of voor een aantal uren uitstel of voor tot morgen. Of in ieder geval, er zijn verschillende opties. Ja. En dit ziet er niet heel goed uit, moet ik eerlijk bekennen. Deze vlag kennen we helaas. Maar het boert B erbij voor de B-klasse. Ja. De afblazen. Rattensturt. Met een blauw-witte vlag. Hij moet nog eventjes omheen. Ja. En dan is het toch... helaas. Officieel. Helaas gaat de B vandaag niet starten. We gaan een inhaaldag nodig hebben. Ja. Waarschijnlijk wel. Nou, hoe zitten ze erbij? Ja. Ja, wat voel je dan, Wietse, als schipper op zo'n dag? Ja, dat was natuurlijk...
was natuurlijk zielen. Er was iets om het jongenshoed te ha. Ik vind altijd een pilsje is lekker, maar moest hem wel Virginie. Ja. Dat heeft nou ons net. Dus... Ja, want ondanks de lange voorbereiding en toch het 1,5 uur wachten. Ja, geen gedane werkzaamheden, zeg maar. Nee, precies. Ja. Dus ik wel nu voor je hielpen. Het is ik vaak wel dat er... Of er stiert helemaal geen wien, of er stiert echt een soort wien. Ja. Nou, hier de jongens van de Eeuwkje. Ja. Maakt ze weer even een scootje-fluencer filmpje. Liek het wel. Live action. Ja. Nou, en hier ook zien we, het is zeker terecht dat ze dit doen, want de wind blijft gewoon nog niet voldoende. Het is, we hopen allemaal en we kijken en we proberen, maar waarschijnlijk is het, waar we de 5 knopen nodig hebben, is het stabiel 3, misschien 4. En dan kan het gewoon niet. Ja. Dus dan is het heel goed dat de wedstrijdleiding deze beslissing maakt. Ja. De fokjes Gindel bij jou is Del. En we hopen dat er van de midden meer wind stiert. De B-klasse is outlast. En wij krijgen correct te jaren dat ik de Lietse A uitsteld is tot nader signaal vanuit het stadskip. Ja. Wel goede hoop dat de letter van de dag toch nog zield worden, Sil. Ja. Ja, omdat er gewoon een beetje wind kan komen. Ja. Dus, ik hoop dat het de kleine A en de grote A inderdaad wel nog kunnen starten. Het is vandaag een moeilijke dag. Nou, jij moet zo meteen door. Jij moet zelf je voorbereiding in. Zeker. Ik zal zorgen dat er een rip is. Gelukkig leidt het skip, het scootje, al in de haven hier. En hopen dat we van een beetje waswielen kunnen. Lekker, hè? Ja. Nou, en dan denk ik dat we het programma gaan afsluiten zo. Ja. Dank je wel voor je maandacht. Ja, en wat leuk zo om dit toch leuk naar te kunnen kijken. En dan met veel hoop voor morgen. Morgen wordt een mooie dag, denk ik. Ja, maar we hebben nog goede hoop, hè. Voor de Lietse A of de A-klasse. En of de A-klasse. Het moet toch slagje. Hadden we de Waarbrugjes zien, dan moet het toch van een beetje meer komen. Ja. Ja. Wij gaan eruit, Tiergetank. En ontletter, onmon. Onmon. Maar kon zien of net hoe door. Ja. Dankjewel Manus en Wietse voor je commentaar bij de klasse B. Die het helaas spietig genoeg ik allast is. De eerste dag van de IFK's is er nog geen wedstrijd zielt helaas. Ja, of in elk geval net uitzielt. We beginnen dadelijk naar de Lietse A-klasse. Die begint dadelijk. Gewoon wij begint die al haast. Maar ja, toch de uitstel van de B-klasse. Ben even benieuwd hoe dat verder komt. De commentatoren die van Chase binnen en dat binnen bekend dat je vorig jaar ik al naar de IFK's TV jongen ha. Race Pieter Herma en Johan van der Meulen. Welkom, leuk dat je hem er weer binnen. Beetje zin in, Johan? Absoluut. Ja, hè? Ik ben er helemaal klaar voor. Ja. Maar we hopen wel dat er zield worden in of net. Ja, en als we naar richting Medemblik zeggen, dan komt er een hele beetje wien. Dus misschien had de Lietse A-klasse toch wat meer gelukt dan de vorige beide klassen. Ja, we wachten het al. Ja, en B-klasse, ja, logisch dat hij de uitgang is. Ja, ik denk het wel dat we eigenlijk net een goede start überhaupt in te lezen. Lid steen dat er een baan maken werk in. Ja, het is heel spijtig dat is nou de inhaalwedstrijd al aanspreken maar het is net oors. Nee. Wanneer maakt je zo'n besluit om een wedstrijd eruit te halen? Want hoe lang kun je wachten omdat er nog meer klassen zielen op een dij? Ja, dat is natuurlijk de afweging van komt er wien, wil je heel lang uitstellen. Als je er wel regels voor dat je net later dan zal starten kennen. Hoe is 4 uur, meen ik. Misschien weer eens dat wel, maar ik denk dat de afweging is dat het hele evenement wel meerdere klassen inhoudt. En wat een voorspelling binnen dat Lietse A wel wat win krijgt,
Nou, liet hij dan wel terug in, dan beperk je het aantal wedstrijden wat net terug is op zijn dij. Misschien is dat de keuze. Ja, als we even een sjuggen naar de Lietse A-race. Een grutte klasse. Vliegen hier echt al een heel soort scootjes. Hoeveel scootjes zien er dit hier mooi in de Lietse A? 18 scootjes. We hebben eentje minder. Dus de Doeken van Martena die vat nemen mij. Maar het team van de Doeken van Martena heeft het skip van de Zwanenblom kocht. Dus nu hebben we eentje minder. Maar het is een hele grote klasse. Maar een hele soort mooie skipjes. Ja. Is dat leuk voor die klasse juist dat er zoveel meidoggen? Of is het aantal te volle? Nou, nee, het is net gauw te volle. Ze varen hier op Isomar. En daar is rond de zat van zo'n klasse. En ik vind het echt wel mooi. Juist als je naar de wereldkampioenschap bijvoorbeeld voor lezers, dan moest je misschien over skippen daar op een lijn zitten. Nou, dat binnen een volle meer. Ja. Dus ik vind dat wel prima. Je moet een beetje in het paard zitten om een leuke wedstrijd te krijgen natuurlijk. Je moet wel wat uitdagingen zitten. Ja, je moet een beetje elkaar dwars zitten, moest je zeggen. Ja. Nou, hij is dus net zo volle wien. Hopelijk komt er dus wel wat on. Welke skippen heb je daar voordeel van? Nou, maar dit waar is het, ja, we moeten inderdaad goed in de mar. Er komt wat wien aan, maar dat was dan mede een blik, dat wienpark daar. Maar daar is natuurlijk de lichte skippen, die hebben er wel voordeel van. En de meesten maar wat meer tuig. Maar ik vind het wel moeilijk om te zeggen. Ja, sommigen heb ik een heel glad onderwetterskip bijvoorbeeld. Ja. Die hebben Joert echt profijt. Het heel glad, zo weinig mogelijk wrieuwing heeft, dan heeft daar profijt van. Ja, en welke skippen hebben we het dan? Nou ja, goed, we hebben natuurlijk de kampioenskippen, die het vaak wel goed van elkaar. De Zwanenblom is natuurlijk Perelin heel mooi maken, onderkant mooi glad. We hebben natuurlijk het Gautemerskoetsje, het avontuur, maar er zijn wel meerdere skippen die hun zaakjes eigenlijk wel heel goed van elkaar hebben. Ja, dan neemt het inderdaad wel de skippen die het vaak bovenin zielen. Ja, Johan, binnen nog verrassingen dit jaar? Binnen scootjes bij vast zijs. Nou, ja, die top, dat is misschien wel wat bekend. Maar deze, die maar weer in de gaten houden. Nou, ik heb in het voorseizoen een paar trainingswedstrijdjes volgen. En de broekophouder, het Jester maar Wiebe van der Wal, die ben met die trainingswedstrijdjes heel fanatiek bezig geweest. Dus een heel soort bewuste fouten maken om hun skip kennen te leren. Dus daar verwacht ik wel wat van. Dat is wat mij betreft de verrassing van de week. Nou, we zullen het zien. We zullen het zien. We wachten het al. Er komt wien on, of er staat nou een beetje wien. We zullen de ribbeltjes oer het wetter hier op de IJsselmar. Dus ik moet zeggen, ja, heren, gaan lekker naar het commentatorhok. Jou is het mooie verslag van de Lietse A, die het hopelijk wat terug in. We wachten tot na de bericht van de wedstrijdcommissie. En dan zal er hopelijk een eerste wedstrijd worden hier op hielpen.
toch? Ja, prima toch? Hey, dankjewel. En protocol? Oh, hopla. Ja, heb je de comments al even gelezen? Heb je de comments al even gelezen? Lees de comments hoor. Ja, hij zit hier. Dat kan niet zijn. Goedemorgen hoor. Maar dat moet je nou net maar aan. Die airco is mooi. Die vorige weekend man, joh, en dan was ik bezig. Maar dit is een haatstraat, dit is drill, jongen. Met mijn printplaat, dat is samen twee. Is Jongbonk er al aan? Nee, die hek net goed. Dus ze hebben die uit iedere keer alles inmaken. Ja, toen denk ik al, we hebben een beest nog mooi. Ja, luister. Die airco, die wil ik net weten. Maar die suggestie, dan zet ik even alles in, dan is het niks allemaal cool. Ik denk wel goed, hè? Is het dan ook gezelschap of zo? Ik ben even ook van het beide, denk ik. Mooi. Heeft hij ook terug echt zoiets? Nee, iets op de stad al, dan had ik hier. Oh, mooi eerste dus. Kijk, je best een paar. Dikke eerste of? Nice. Dat krijgen we voor de later. De trouwste zo, de naam is fout. Hij is op ook. Ja, wat? Moeten we net zien. Ik denk dat het trouw zou. Ja? Ja, hij is een open hart op. Oh ja? Dan moet er even gaan doen. Nou, mooi dan, joh. We zijn in totaal voor dan. Ben je hem helemaal al achter of is er nog wel dat je veel mee doet? Nee, andere dag. Wat daar? Iets kut aan. Ja, dan. Bed hem mooi maar even. Dan ben je in water. Ja, daarom. Ik moet even naar het staan. Wat nou? Nee, dan. Zeker. Nou, goed. Jongens. Jij bent in de stream. Oh, sorry. Je wil alleen maar op dek, jongens. Hou laat. Ja. Is dat een goede beeld? Ja, lekker doen.
IFKS TV mij mogelijk maken hoofdsponsor. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Meidje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Uitstel en nog eens uitstel. Het wil nog net lukken op deze eerste dag bij Hielpen van de IFKS. Maar zou er dan nou toch een zuchtje wien komen van de oerenkant van de IJsselmaan? Ik ben benieuwd, we hebben de commentatoren Reense Pieter en Johan even uit haar een hokje hellen. Want ja, frisse lucht is ik wel even lekker. En er gebeurt nog net zo volle. Wat denk je ervan? Er komt een beetje wien om, maar blijft die steen, Johan? Nou, er zou tussen 2 en 4. Ja, dat is het nou natuurlijk al. Zou er een beetje wien komen. Dus er is nog van alles mogelijk. En als we richting Medemblik joggen, daar komt echt wel een liedzuchtje wien. Dus ik had een goede hoop op dat er nog wat zieltwerk in. Maar ja, waar zielen er? Dat is de grote vraag. Dat is echt wel de grote vraag. De Grutte of de Lietse. Maar ik krijg nou correct terug dat er een rode vlaggen in het startskip hingen. Wat betekent dat? Nou, die rode vlag betekent in principe dat ze gewoon bak met ronden. Maar het gaat om de banenkaart. Want er is nog een optie dat ze baan 4 uitkiezen. En als ze baan 4 uitkiezen, dan gaan ze een zogenaamde inner loop, outer loop dwan. En dat houdt in dat ze 2 klassen tegelijk varen litten. Ah, dus dat zou een oplossing wezen dat de Lietse A nog zielig in en de Grutte A dus tegelijk. Dat is een optie, dat hebben ze wel eerder dingen. En dat doe ik wel eens in wedstrijden waar in Heeg is het was die de slag bij Heeg. Dat doe ik dan kies de ene kant van de maar en de andere kant van de maar. En hier is er rond de genoeg om 2 klassen tegelijk varen te litten. En dan heb je dus een innerloop en een outerloop waarbij je eigenlijk de wedstrijdvelden wat uit moet kunnen loeken. Ja, de rode vlaggen dus als je die in beeld joggen, dat betekent net, het gaat net terug, bakboordronde. Ja. En green is dan stewardronde. Nou, bakboordronde dus. We wachten even welke het wordt. De Rottenstut, die weten we nou in Tuskenwold, denk ik nou, Joet. Want die hing het al dus wat de hele dag erin, of net? Ja, het is wachten. Dit soort dagen ben altijd zenuwslopend voor de bemanning. Komt die wolf net je mat scherp terwijl je soms echt een uur aan het wachten bent. Want ja, de kinderen vlaagje komen en die komt. Dan kiest het heel mooi sjen eigenlijk hier. Hè, als het vooral naar die wienmoen just. Dus op de wal zegt hem alweer draaien en dat wienpark just nou echt de wienmoen heel langzaam draaien. Dus dat houdt in dat er toch wat beweging in de lucht zit. Ja, en als die dus zwaar het voor een beetje stabiele wien, dan moet wel een beetje stabiel wezen, dat die net alle kanten opdraait. Ja, dan is kans dat de wedstrijdleider Saskia er toch een baan in zet. Ja, want hij moet dus stabiel wezen in 2 opzichten, eigenlijk in constante wien, maar ook in de richting. Ja, op zich hebben scootjes maar een heel beetje neder. Maar hij moet ook net alle kanten op flapperen. Want dan heb je gewoon de gelukzielerij en dan heb je een wedstrijd. Dus hij moet een beetje stabiel wezen in richting. Ja. Wij horen ze nog meer rekening mee. Wij sjuggen ze nog meer naar om te zien. Waar komt die wien wel in bloed die steen of net? Want ik heb wel even 10 minuten steen bluwen, maar misschien gaat er nou een jaloeren er wel weer uit. Ja, dat klopt. Maar goed, hij is natuurlijk werk fantastische weersites. En ja, het juster jochie al on dat er middags wat wien komen zo tussen wat Johan al zei tussen 2 en 4. Ja, die liep het nou echt wat te komen. Dus ja, als dat een beetje klopt met de voorspelling, dan kiest er dan toch gewoon een wedstrijd in. Maar goed, het mat op de mar uiteindelijk gebeuren. Ja, nou het is dus even afwachten als ze tegelijk zielen zullen of apart. Als ze apart zielen zullen, dan zullen je met commentaar van de Lietse A-klasse. We wachten het ze wel heel fijn wezen, of net Johan? Nou absoluut, we zitten het hele hier al te wachten weer. Hè? We hebben een hele soort zin hoor. Ja, de hele hier naar te werken. Ja, het is volgens mij komt er nou beweging in, dus
Wien blijft wat meer steen. Het zou wijzen kunnen dat ze ongeveer hoe zo'n liedje 10 minuten starten. Dus we wachten het al. Jim gaat lekker waarom? Dan kunnen we zien als er zield worden in welke klasse, of dat tegelijk is, of dat ze toch allebei een aparte wedstrijd zullen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Nou, daar ben we dan toch op hielpen. De Lietse A-klasse zal dan toch zielen. En het is de eerste klasse van de IFKS van dit jaar die het los weer zal. We zitten al in de verbied 4 minuten Scott. Mijn naam is Johan van der Meulen. En naast me... Reins Herma. Ja, we waren even kwart horen racen. We kunnen dus zelf letter de hele weekend nog wel eens voorstellen. Dat interesseert de meesten misschien ik helemaal net. Maar... we zitten dus binnen de 4 minuten en de skippen zie je dus hun positie wat op richting de start. We hebben een open delbaan, de baan nummer 1 aan de Rede Kegel en dit zie je hier mooi hoe dat gaat. Dus we starten in het midden van het veld, dan gaan we naar de bovenste tonnen, de nummer 1. Dan hebben we daar een zogenaamde spreader. En we hebben net een mooi Fries woord van jou, een spreader. Ja, daar zijn we even uit. Prater, ja. En dan gaan we verder naar onderen, daar is de gate. Maar dat is eigenlijk de poorten, hè? De poorten. Ja. Ik was er alleen op wezen, toen meestal dat we het in het Fries wel moesten. Dus de poorten en yes, joh, de start. Nog 2 minuten. En dit is echt heel moeilijk om te doen, maar het is natuurlijk licht waar om dan precies te timen dat je maar gang op de lijn bent. Maar ze volgen al gang. En ja, ze hebben al heel korte tijd. Dus je ziet nou een aantal mensen die best wel van 4 komen maten nog. Ja, komt dan wel op tijd bij de start. Ja, en zullen je een aantal skippen bij het startskip. Dat is dit clubje onder woorden. Je hebt de vriendschap van Sander Meter. Daaronder hebben we de 2 famkes, Pieter Jansma. En vooral die hicht is belangrijk. Als je onder een oorskip zit, dan kun je wel mooi dicht bij de lijn zitten. Maar dan kun je net op gang komen. Zeker net met dit waar. Ondertussen hebben we nog 1 minuut 20 voor de start, ietsje minder. En dat we zullen in het startskip zullen we de gele vlaggen met de zwarte stip
Zullen we in het startschip hangen, dat is de I-vlag. De I-vlag betekent de buitenomregel, de boetenomregel. Dus mocht in een valse start had straks, maar ze of om het pin uithinnen of om het startschip in. Je kan net tot de startlijn weer om en dan weer starten. Bij de IFKS is dat standaard. In dat keer de I-vlag eruit. En dat betekent dat altijd in vals is, dan moet je helemaal boeten om. En dat is altijd wel spannend. Starten we in de midden of start je bij de pin of bij het startschip? Ja, en dan vooral met dit lichte waar is dat helemaal een groot nadeel. Als het een hut waait, kiest dan vrij vlug, kiest weer herstarten. En nu wordt dat gewoon ontzettend lang. Dus je moet nou absoluut net vals starten. Want dan weet je eigenlijk wel zeker dat je helemaal achterom weer beginnen kunnen. Nou, of nog slimmer, er is een tijd, en even in Holle is dat 9 minuten na het startschot mast over de lijn wezen. Maar dit soort waar wordt dan natuurlijk heel krap. En dan, als dat net in de gaten houdt, dan is de hele wedstrijd natuurlijk een leuk zielen. Maar dan leidt dat tot niks. Is natuurlijk mooi, 9 minuten. En eigenlijk zitten ze al nog vrij 4 van de startlijn af, vind ik. Dus dit, ze zijn nog net op hun scherpst, om het zo maar te zeggen. Misschien het hier oerenwachtje hun scherpte wat ontasten, maar dat kan al wel wat meer naar de lijn touwen. Wat zei je nou? Ja, en daar is het startschot. Ik dwaal wel te stellen dat we een schone lijn hebben. Een super schone lijn in dit geval. Ja. Die zien we onder bij het startschip. Dat is wel mooi. De Tietzelt leren, die draait er nog tussen. En daarboven zit Friesland. Maar de Friesland die kent het heger. En eigenlijk zo steeds dat de Tietzelt leren er net tussen bij. Maar ja, als het kent, dan ken het. Nou, wat je echt mooi zag, is dat de Wien toch waarschijnlijk een beetje draait is in de start. Want er ben genoeg eigenlijk die de hele startlijn dat die eens onzielen kennen. Dus ja, nou heb je dus een enorm voordeel als je dus starten bij de pin. Ja, helemaal aan de andere kant. Ja. Dat is nou de beste start. Want je kan zien dat ze hier heug onder Wien kiezen eigenlijk nog maar krek hoe de lijn heen varen. Ja, en dat is wel interessant voor de meesten die dus aan de andere kant zitten bij dat pineind. Dat betekent eigenlijk automatisch dat je daar de beste start had. En volgens mij zit daar het Lietse Famke en daarna je Dij zit er ook in de buurt. Dus het is wel heel interessant om te zien hoe hij daar straks zit. Maar hij draait wel weer om. Maar er is een van die skippen die gaat daar ook wat heuger. Ik kan ze even net zien welke dat is. Maar ja, die oren vallen helemaal voort. De Tietzelt leren wat ik direct zei. En de Frieslandse zakje helemaal voort. Sander Meter. De vriendschap is een van de favorieten. Zit ik wel regelmatig bovenin. Nou, wat je echt mooi ziet in van deze droombeelden is op de mar zie je overal wat donkere vlekken. En die donkere vlekken, dat zijn al je wienvlagen. En daartussenin, als het helemaal vlak is, dan nemen we ook een wienwak. Dus je moet net zwaaien dat je in een wienwak komt, want dan lees je helemaal verdeer. Maar je moet zwaaien dat je in die wienvelden komt. En die sjostjes zijn heel mooi oer de maar een peer van die donkere vlekken. Ja, en de keuze is om daar dus heen te varen. Nou ja, en als het dan keuze is of mazzel, maar die skippen niet bij de pin uitzien, die er dus misschien al wel goed zien, die ha daar een beetje wien. Dus dat zoveel de bonus willen kennen voor de meesten die daar zitten. En wat ik in het vaststukje bij Mike ook al zei, de broekopholder, die ben ik heel benieuwd naar, die zit ik in die hoeken. Nou, verras me wie van der Wal, zoek ze. Hier gaan ze toch wat meer winnen. Ja, ze gaan wat gong in ze krijgen. Maar je zorgt daar aan de linkerkant van het scherm de vriendschap die dan weer volle heugens hield, dan hier aan de rechterkant, aan de vakkant. Dus je zorgt wel dat die wien op de mar toch nog net heel stabiel is en uit alle hoeken wat komt. Dus dit wordt nog lastig om te bepalen wat voorop leidt. Ja, zo Abigail die gaat naar Oostdag, die gaat de stuurboot slag in. En de Lutger die in de smeltkop die gaat voort mij. Die Abigail die controleert daarmee de Lutgerdiener natuurlijk. En die gaan naar de stuurbootslag. En dan hebben ze straks natuurlijk voorrang. In de volgende slag komen ze op bak met op het beton. Maar goed, we zullen zien hoe dat likt. Nog steeds heel rustig op een maar. Maar het is wel mooi die het wetter bij hielp. En je hoeft haast net te peilen, of wel? Nee. Je ziet het algemeen wel 2,5 meter wetter overal. En die steken toch op zijn diepst 2,5 is wel gebeurd. Dus ja,
Hier hoeft net te peilen. Nee, er wordt wel pijltje en daar zorg ik nou misschien best bang om een onderzeeërtje in te komen. Precies. Een verdwalen reus of zo. Ja. Vriendschap, die had het vorige keer op Ichneberg heel goed in met het lichte waar, maar de inhaalwedstrijd meer ik even in te hollen. En vorige hier, zo weer staan de Zwanenblom Jelle Talsma, die had je won. 24 is je net zielt op hielden en Harm van der Weijden weer in 23 hier het snelste skip. En de Lietse Famke, is net onbekend racer, die had in 22 hier won. Het skip had je natuurlijk vaker won. Ja, de Hinderdag Tour. Dat in 2009 toen ik zelf voor het eerst maar de Engel in de Smelterkop varen mocht. Toen wierd je trouwens winkers 4-6. En toen hebben we maar de Engel in hier won. Ja, wij staan op het hokje, op het reddingshokje. Voor de mensen die op het dik zitten, ik ken de gerust even in de keurje. Daar staan wij tussen de eregalerij. Maar dat weer heel overwaar, want dat ken je namelijk ook wel spoekje. Als het een beetje westenwind is of zoals nou noordwestenwind. En die hele Isomar, die komt hier maar de wegen naar de Walta. Dan kun je echt wel behoorlijke gemene golven staan. Maar dit is wel een bijzonder beeld wat we nog zeggen. De naaie daar zo sterk komt, die is een stuwbord slag in gang. Dit Famke gaat daar achterin, wolk hoe stag, maar die had de wien heel oor. Zat draait de wien dan toch nog, hè? Enorm. Dit is echt een ziektocht. We zorgen trouwens dat nou nog een peer bij het startskip binnen. Hè? Dus er ben nou nog een peer die... Maar de vraag of binnen een 9 minuten hoe de startlijn kan binnen, Johan. Ja, lang ben we nog net onderwijs, maar dat is inderdaad de grote vraag. De Naaie Dij en de Zwanenblom, die lezen beide in hun stuwbordslag op een heel oor plak in het veld. Maar het lijkt wel alsof die er een heel iets beetje uit beginnen te lezen. Maar ja, van zover is er wat van Cezekist met dit waar. Ja, hier is natuurlijk prachtig in beeld het kampioenschap van 2004 en van Flintier. Ja, en het hier daarvoor, hè? En het hier daarvoor, ja. De Zwanenblom. Een prachtig skipje. Hebben we natuurlijk Flintier ook al best een soort over verteld. Maar dit hier is een nieuwe skipper en een hele nieuwe bemanning. Hij is verkocht door Jelle om een groep mensen uit Drachten. En dat is ook een skip wat Flintier mij die met het doeken van Martena. Dat skip kan nou voor de wal. En die bemanning vat nou op de Zwanenblom. En dat is Siart Boerstra die daar nou de roer in handen heeft. Ja, ze heeft dus eigenlijk wel wedstrijdervaring, deze mensen. Maar ik wil net oneerbiedig wezen, maar op een heel oor plak in het veld is maar deze ervaren. Klopt, want zij zitten eigenlijk altijd achterom. Dat doeken van Martena weer een heel mooi, maar heel lied skipje. En nu varen ze op een Zwanenblom. Ja, en we hebben bij Lemmer Ahoy, jongen, je shoppen we. Bij Lemmer Ahoy winnen ze toch echt wel verrassend. Algemeen klassement tweede. Dus ze toch snel laten dat ze eigenlijk met dit skip echt wel veranderd zullen kunnen. Ja, en ik denk dat ze dat automatisch een favoriete rol houdt. We hebben nog even een huisje van de mol, maar 16 van de 18 skippen die in mei, hè, van de Lietse A-klasse. Ja. Dus daarmee is Lemmer Ahoy altijd een mooie generale repetitie. En alle orenwedstrijden vanzelf in het voorseizoen. De broekophaalder beziek het oestachtig in. Het heel, heel dreig met het waar. Het is juist dat het goud en scootje en de Lietse en de Waardster die zielen al. Die zielen een hele oren hoeken. De broekophaalder zielt eigenlijk helemaal nog niet. Nee, laat helemaal stil. Beziek het oerstuwbord voor te vallen. En het nadeel is, als je in de oestag zit, zoals nou, dan heb je geen voorrang. Dus je hebt geen rug van paard, dus je moet van elke keer wij blijven. Dus dit wordt nou natuurlijk heel lang, voordat het tenminste weer eens een keer zielst. Ja, en even voor de regelfetischisten onder ons, de oestag begint pas als het in de wien is en is voltooid als het weer zielst onder de wien. Het is wel een hele lange oestag, maar ja, het waar, daar houden we met de kraaien. Zo, en dan stap Gautum gaat weer een heel stuk hoger, hè? Dit is een heel bijzonder beeld, Johan. Maar ze zien de Sjostad Lietse Famke rugs. Dat had een totaal oorkoers aan het Gautum een scootje. En ze varen al hier stuurboord. Maar dit heb ik nog net zo vaak, jongen. Ja, ik zou haast wel een beetje chaos nemen. Ongelooflijk dit. Maar ze zien, de Gautum een scootje gaat achter de Lietse en de Waardsterdel. En die trekt hem erboven. Stekt hem helemaal naar boven daar. Afsneed ik in oestag, tafel oestag, ja. Nee. Ah, ja, nou oestag.
En hij staat de tijd aan het leren, maar die leidt hem even neer. Ja, ik denk dat iedereen hele... Ziekje is naar de wien. Ja. Maar goed, wat ze nou wel goed in het Gautemerscootje is natuurlijk in die Oestag toch wat gang horen. Het nadeel van Oestag is dat je toch heel gauw stil is. Dat zeg je heel mooi, ze krijgt bij het Lietse Famke. Maar het Gautemerscootje slagen er toch in om in die Oestag gang te houden. En zijn hier een bakboord prachtig mooi naar de heugenkant van de baan te zien. Ja, en dan komt het op focus on, hè, op concentratie. Voorzichtig sturen, voorzichtig je zeil lopen, net door het dek stampen. Let het schip die minimale snelheid die het had, die lietse snelheid, let het schip dat houden. Wil jij er een toeter? Nou ben we benijd wat op het startskip zijn wordt vlaggen. Ja, oké. Nou, de wedstrijd luidt eruit. Oh god. Ja. Dat is jammer, maar ik ergens wel begrijpelijk natuurlijk. Maar de wien is weer helemaal voort. Wil ze toch een beetje wien hier bij de start nog? Nou ja, de vlaggen die in het skip hingen, die komen maar nauwelijks van hun plak. Hè? Dus dat zei het ook enorm vanzelf. En dan is een keuze misschien ook wel begrijpelijk. Want wat is het dan nog wel eerlijk? Dat is de grote vraag natuurlijk. Ja, en dan zien we dus de Lietse A zet zich opmaatje matten van de inheldij. Op komende 5 augustus. Ja, dit is wat je sjoggen net zo goed, want dan hing het wat raar in het wand van het stadsskip. Maar er hing het dus een blauw-wit blok, de vlag. Dat is vlag nummer N. En die vlag betekent alle wedstrijden die zijn begonnen, zijn afgebroken. Ja. Dus wat ik nog ken, is dat er nog een orenvlag onder hing, de A-vlag. En dan zou er het geen wedstrijd meer komen. Ja, maar krijg van de wedstrijdleider trouwens dat er afgebroken en we bezieken je even opnieuw opnieuw te starten. Dus ze houden de moed net op. Dat is wel mooi. Ja, dat is mooi. Gewoon weer opnieuw bezieken. Ja, in Hilpen is altijd wel bijzonder. Ik kan Hilpen ik niks aan doen, maar we hebben natuurlijk ook wel eens dat dat zeiden ze dat het hut waait en zag het waait dat het schip maar houden een keer in de haven die stuurd worden en nu is het weer dit. Nou, het jet erbij. Ja, nou maak je de zwaarigheid, dat is ook altijd spannend, dat je zo vlug mogelijk weer naar de startlijn gaan. Want de wedstrijdleiding heeft net de neiging altijd heel lang te wachten. Nee, dus we bloemen lekker bij het stadsschip in de buurt en dat het stadsschip verplaatst, hup, erachter ons zielen. En nou maakt ik desnoods de motor even onder de waan of een boompje erbij. Absoluut. Dat mij nou wel. En dat viert ze soms wel eens en dan is het te let bij de lijn. Maar nou, huppatee, zo vlug mogelijk, weerom naar die startlijn. Ja, en de meesten hebben gewoon een motor erin, dus dat is op zich natuurlijk een heel goed alternatief. Want het stadsschip varen gaat... Ja, nou, de start werd er weer op naar Engeland. Je ziet nog heel even een schematische weergave van de baan. Op een delbaan, bakboord linksom dus. En dan onderin, boei traaien en fjouwer. Dat is de gate, de poorten. We moeten er heel nog wennen, maar misschien... Misschien houden we erin. Ja. Maar even die poorten, dat is natuurlijk fantastisch van wedstrijdziel. Als je normaal een beneden mensen tonnen gaan, onder ze tonnen gaan, dan kun je er toch min of meer in voor in omheen met al die scootjes. Het zijn 8 stuks in de Lietse A-klasse. En als je de keuze hebt en het verdeelt zich wat, dan bloeden skippen meer bij elkaar. En dan hebben wij als taskogers gewoon meer spanning in de wedstrijd. Zo simpel is het. En de sealers die hebben meer keuze. Hè? Dus, ja, absoluut. Dus voor iedereen is het eigenlijk prachtig dit. Ja, en Hilpen is natuurlijk een belangrijk plak voor de IFKS. In 81 is het hier oprichten, heel schofliep, maar wij kennen uiteindelijk... kennen we net zonder Hilpen, want daar is de IFKS begonnen.
kist ik prachtig mooi zien daar op het dik. Dat is een strandje en dan kun je altijd heel mooi dat zien. Is het vossa dat ik zin had dat het veld nou wel wat 4 van de wal afleidt. En dat zou was wat beter wezen, vind ik eigenlijk dat ze wat dichter bij de wal eigenlijk starten. Want bij de wal, zeker bij zo'n wien zoals dit, dat is ik altijd wel heel interessant, omdat zo'n wal warmt op, zoals je hoort. Krijg je toch wat thermiek, krijg je wat verschillende wienrichtingen. En wordt het, de kistje meestal die hier een soort zielen, er vaak wat vaardig van, die weten dan hoe de wien dat je draait. Maar het is natuurlijk ook leuker voor het publiek. Dus op dat gebied maakt die wedstrijdcommissie een beetje kritiek, maar wil je aan toch? Jawel, zeker. En we maken er zeker van alles van vinden. Oké, goed zo. En wat we zien natuurlijk al even om eens hinder te zien krijgen waar dat is de wedstrijd begon. En je bob op dek van de shoot zeggen we dat de Wiemoens achterhielpen en richting Warkum, dat die al zeker een uur ontdraaien wint. Terwijl die thermiek was toen correct zei de Reinse. Dus beetje dichter bij de wal. Ja, de wien is nog helemaal draait. Hè? Dus het weer eigenlijk weer net meer houdbaar. Je kan door middel van een blauwe boei kun je de heuge tonnen wat verplaatsen, zodat het kruiszak bloedt, dat de spanning in de wedstrijd bloedt. Maar als dat zo extreem draait, die wien, dan is dat volstrekt oneerlijk. En dan is die keuze die je bij de start maken is zo voordelig of zo onvoordelig. Ik denk dat we daar alleen nog maar respect voor haar kennen dat de wedstrijdcommissie dit doet, de wedstrijdleider. Maar je zorgt nou ook alweer dat er nou geen vlaagjes binnen op de maar. Dus je zorgt nou geen donkere vlekken op de maar. En dus het leidt weer helemaal stil. We drukken lijn op het vaardek. Of net, gewoon wachtje. De concentratie verst hoor. Even, ik denk dat dat wel de... Dat is best wel ingewikkeld. Je moet geconcentreerd blijven, want je moet soms inderdaad heel lang wachten. Het is warm en je hebt dorst en je bent ongeduldig. En opeens dan komt dat startschot erin en dan moet je echt scherp wezen om op tijd bij die start te wezen. Ja. En dat blijft gewoon ingewikkeld. En ja, dat zullen we hier nou weer. Hier zullen we dus die start van de eerste start. Ja, en ik vond toch wel, je zult de tijd tot leren komt er omzetten. Maar eigenlijk is elke niet te let. En is het er toch hun al wat oekam dat op je starten worden. En dan denken ze wat voorzichtig. Ik weet niet wat ze denken, maar dit moet echt scherper. Dit kan echt vol scherper. Ja, en ik wil bijzonder dat ze daar bij het startschip al die heel toch wel mooi op tijd weer aan de ene kant. Ja. Ze haast het wel wat te let, maar de wien valt voor het de lijn net. Sabot draait. Dus ik ben het wel eens met de kar van de wedstrijdleider. Dit is het team van de dobbelstjentjes. Daar zullen we wat bekende meesten op het vaardek staan van de dobbelstjentjes. Dat is het skipje van het oude skipje waar zeker Heerschap nog in de Lietse A-klasse vat het heel lang in. En het skipje is verhierd aan een club, voornamelijk studenten. Die wat lieerd binnen om studentenzeilvereniging Mayday in Grijns. En hier zullen we in midden de dobbelstjentjes. Hele jonge bemanning. Is ik een podcast maken, toch Mike en Gjalt. Hoe hun ambities vallen om als opleidingsskip jonge mensen in de kunde te krijgen van het scootjesiel. Maar ja, moet er wel in komen. Ja, maar volgens mij wisselen is ook een heel soort van bemanning. En dat is natuurlijk, we willen alle hier winnen. Maar ik denk dat het doellijk is om ondervinding te krijgen op dit soort skippen. Je zult de tijd zult leren. Dat ben hetzelfde verhaal. Amsterdamse studenten. Dus ben ik de Grijnse studenten, geen Amsterdamse studenten. Die altijd onderling nog een soort rivaliteit hebben. Waar dan het eerste op de finish is. Superleuk. Nou, die Lietse A-klasse is natuurlijk heel geschikt voor dit soort teams. Want het promoveren, degraderen, wat we van de orenklassen kennen, dat kennen we hier dus net. Dus als er naar een skipper komt, die komt er in dezelfde Lietse A-klasse, omdat er nog één klasse is in deze lengteklasse. En dat maakt het natuurlijk heel interessant voor dit soort teams om eens even te wisselen van skipper. En ik hem over meesten erop te zetten. Ja, die hebben er bij de studententeams. De teams wat leren, de Amsterdammers, het zijn de Grijnzers. Of Friesen. Zit ik wel heel veel Friesen op boord van opstekken.
moet ik zeggen, maar het is eigenlijk de Groninger Studentenvereniging Mede. Maar ze had die advies opvolger eens. Ze bleven mooi dicht bij elkaar en dicht bij het stadsschip. Dus dat hebben ze goed begrepen. Het wordt wel aardig drokker op het dik daar met Meesken. Ik heb het fantastisch zien. Lekker even met de voetjes in het water. Ja, als je daar zegt, we krijgen in de 40 nog een wien moeten draaien. Dus op het lange waait het wel wat. Maar ja, daar hebben we niks aan. Op dit moment. De oorbrekvlaggen is eruit. Dus dat zo op het shirt kennen dat de start erin dat we straks een signaal krijgen voor de start. En nog steeds de op- en delbaan. De ridder zit erin. Daar hebben we een toeter Ja, precies. en de rattenstut zit erin. De uitstel erin. De uitstelvlag. Maar dat is prima. Dan zitten we nog in de wedstrijd wat mij betreft. Ja. Maar ik heb ondertussen lief en leed ik wil even tron nemen. Want er zijn 2 skippers in de Lidse A-klasse die ben heid worden. Bernd de Kneut van de Letredina, die had een dochter gekregen. De Hygiënte. En Sebastian Mildner van de Friesland, die had ook een dochter gekregen. En die heet Lente. En ik bedenk dit net. Dit is, echt weer? Dit is echt weer, ja. Dus dan hebben we dat we even op een hechten, nou. Maar is dat dan precies een jongen naar de IFK's? Nee, ze zijn in de jest. In de jest, oké. Ja, Lente in de jest, maar goed. Hè? Ja. Ja, je weet nooit wat in de feesttent gebeurt, hè? Dus, Maar dit keer wel stellen dat dit net aan een feesttent te wijten is. Oké. Ja, wat je natuurlijk samen kent. Ja. En als we nog liever late nights vierten binnen, dan kan de meesten gerust even tippen, ja? Nou, we zijn heel benieuwd hoe het met de start is, jongens. Want de skipjes bewegen weer wat. De uitstel zit erin. En we zien inmiddels dat die cilinder met nummer 1 eruit is. Dat betekent dat we een oren baan krijgen. Wellicht. Dat is even al wachtje. Soms dan toch die in de auto loopt van. Of bij de grutte aarde en dan het kleer voor. Dit is even spannend op dit moment. Er zit weinig druk in die zeil. Het is nog steeds... Heel lichtwaar. En dan weet ik net precies van elk schip wat ze al investeert en kocht en dingen. Maar weet ik wel dat de naaie dij dit hier een naaie tuur gaat. En, ik hier er nooit zo bij stilstaan, maar die had volgens mij een Iris 50 met hetzelfde tuurzield. En toch heel boppen in. Dus misschien maken we die deze week even in de gaten houden. Ik wil ze geen druk op lezen vanzelf, maar... Ja, die turen is altijd wel een ding. Hè. Die moet natuurlijk perfect van elkaar wezen. Maar toch, als je er wat zuinig bij binnen, als zo'n dij is Joerthek, dan sliet zo'n tuur natuurlijk helemaal net. Dus als je wat zuiniger bent op je tuur, een keer daar eigenlijk best wel heel lang bij zielen. Klopt. Maar goed, als je dat mooie naaie tuurtje zou versjoggen, Johan, dan... ja, dit ziet er goed uit. Als je dat de bolling er wel lekker in zit. Ja, het is natuurlijk een hele investeringsnatuur. En het is toch een oren niveau dan de Grutte A-klasse. Misschien wat minder sponsoren hier en daar.
Dus het is hartstikke mooi dat ze dat toch weer van elkaar krijgen, hè? Die clubs, die teams. Ja, bedoel, dat is een hetzelfde beetje werk. Als wel 24.000 kwijt volgens mij. Dus ja, volgens mij samen, ja. Dus dat is net elke keer samen uit eigen boezen dan. Maar ja. We zullen ook wat bewolking ontstaan. Dat zien we nog heel mooi in dit beeld. Ik weet niet of dat nog effect had van de wien. Of dat gewoon wat boppelaan zit. Ja, er zitten toch wel wat vlaagjes op de maar. Ja. De wien draaien wat, ja. Ja, even zwaaien. Dat is Joost Terpstra, skipper van Avontuur. En die schoot lekker boven de Lutger in de Smeltenkap even deel. Je kan ik hier wel mooi zien. Links juist dit in de water, die heeft een mooie bolling in de tuig. En hier in het midden zien we natuurlijk het Lietsbaan. En ja, dat leidt al je, die tuig is de rug doen, daar zit je een bolling in. Er zit een gang in het skip. Dus je moet toch een beetje dat druk hebben, dat die zeilen zijn ballen. En dat je krijgt een beetje gang krijgen. En bij je gang maak je weer je eigen wien. En zo kun je wat in een versterkend effect komen. Dat er toch wat skipper in gaat. Maar ja, zoals nou hier in het midden, lezen ze toch helemaal verdelen. Ja, dat is wel interessant als dat Joost inderdaad. Want de Lietse aan de Waster die zit volle dichter bij de wal. De Lietse band zit even een paar 100 meter meer de mar op. Krijg je dat shot. En dat is dan... misschien begint het dan nog wat van de wal aan nou. Maar de Lutger gaat hier ook gewoon gong. Maar goed, we hebben met de commissie even... de gelegenheid om er in ieder geval een fatsoenlijke baan in te lezen. En we weten gewoon dat ze dat met alle inspanningen doen. En dus daar vertrouwen we even op. Ik mis wel de vlag op het toeren. Of zou ik dat nou... Oh, niet, hing het aan de achterkant. Ik zag het verkeerd. Dat komt natuurlijk door die weinige wien, hè. Maar dat gaat eigenlijk wel. In plak wat zielt wordt, steken we de vlag uit op het toer. Het is nog steeds Lietse A die we daar joggen. Dus het is nog steeds de wachten op de wedstrijd van de Lietse A. Ja, daar rechts achter die speedboard is de blauwe ton. Hè? En die blauwe ton, die wordt wel eens broekt. Als de wien heel goed draait, dan kiezen ze dan een ton in het veld. Vervangen ze toch een blauwe. En dan weet je dat je naar een orenkoers zielen moet. Maar blijkbaar wie dat dit keer de wien te onwis om een blauwe ton. Ja, want als een cruiszak zou dat je van beneden naar boven in inslag zielen kent, dan in de spanning er natuurlijk wat uit. En dan kun je dat opvangen met die blauwe ton. Ja, als die wien in één keer heksom gaat, dan kunnen we er natuurlijk met die blauwe ton, daar lossen we net mee op. Nee. Dat gaat de boot. Dus ik denk wel dat we, ondanks dat dus geduld dat de proef stelt wordt, ik ben heel geduldig, ja, vind ik dat wel goed dat ze nog beziekje om er een baan in te lezen. Want we hadden zo'n zin aan. Ja, absoluut. Ja, en Cecilia toch een beetje, hè, de dubbelchintje had een beetje druk. Maar een oude fok, maar toch liep het heel aardig. Dat liet ze vanken, dus natuurlijk, die hebben echt een wel mooi tugje erbij staan. Ja, die hebben dat heel keurig staan. Ja. Dit skip had, dit is Lietse en de Waster trouwens. Zwaai nog even de man en vrouw. Ja. Heerlijk. Maar een beetje zinnenbrand. Ja, die hele mat zich even niet smaren. Ja. Dat ze wel niet smaren. Het Gautemer scootje daar is dezelfde werf als de Lietse en de Waster, maar totaal verschillende skippen. Hè? Dat bijzonder om te zien dat er dan toch wel de opdrachtjouwer, de skipper, daar waarschijnlijk dan wel een grote haan in hier. Maar Reense, we hebben nog heel weinig wien, we kunnen het lekker even nog gaan.
Wat ben wat dat betreft de favorieten? Nou, hier is wat Lietse Famke. Dat is dus aardenskipper, Johan. De Engeline Smeltenkop stiet volgens mij in het vleugelklassement van de skippen van de Lietse A nog behoorlijk bovenin. Eigenlijk vind ik dat zij wel eens een keer de IFK's Lietse A-klasse weer eens winnen maat. Het is te lang lien dat u aardenskipper kampioen weer. Absoluut. Zij zijn best een stabiel team, hè? Ja. En ze werkt steeds beter. Ze dat skip volgens mij helemaal onderhand na van het winter. De motor eruit aan. Helemaal spikkerspans hebben we natuurlijk. Dus Lietse Famke vind ik eigenlijk aan een stand verplicht om dit hier weer eens even bovenin te zien. Ja, en ik kwam in januari bij de SKS kwam ik Herke Bosmats in, de skipper. Die zit op het startskip de Zevenwolde. Daar wilde ik even zien. Dus hij steekt er in die zin wel zo tijd en energie in. Ik weet net correct wat ze met trainen doen, maar... Dus we zitten deze week even goed in de gaten houden dat ze echt, hè, want dat is nog wel eens in die Lietse A-shirt de verschil in hoe ze zo'n ton ronden. Dat moet gewoon strak, dat moet goed. Je moet op die manoeuvres moet je oefenen. En als je dat goed doet, dan kun je echt bij mij komen. Ja. Ja, dat is oefenen, hè? Het is een ervaringsspeltje, dat zien. Zo simpel is dat. Nou, hier zie je de dobbelstjes. Ik vind ook dat ze dit hier echt wat meer naar voren zullen moeten. Het zijn dat het zijn laatste hier wordt. Dit hier. Dan komt hier weer een orenskipper. Dus huppatee, strak starten, strak om die ton heen. En gewoon wat meer in die middenmoot meiden aan. Want vrienden hier zitten ze toch wat te vol achterin. Dus dan maak ik wel wat te scherp in. Maar als dat altijd zijn laatste hier is, dan krijgen we natuurlijk maar één advies mee, Jan. Dat is alles of niets. De dood of de gladiolen. Of de gladiolen, helemaal goed. Ja. Dat is een oud gediende, hè? Van der Vaart. Daar heb ik al heel lang mee. Ze ben nog met z'n twaan, hè? Nooit van maakt en het Lietse Bam, de gebroeders van der Vaart. Die zit toch altijd wel wat achterom. Terwijl zeker het Lietse Bam, die is ik... zie een centje meter, dat ook even te hollen, maar dat, dus dat soort skipjes zo ik wil wat meer presteren kan dan dat we wend binnen. Weinig wien op een Maria, maar nog steeds je bieden. Want ons steeds server wat wien. Dat is dan wordt te danken aan die opwarming van het land, denk ik. Ja, op dat gebied ook een reden om wat dichter bij de wal te starten, omdat je bij dit waar vaak zorgt dat de wien ontstiet bij de oergang van Laan naar Wetter. Ja, maar de broekophouders, daar verwacht ik even wat van. Ik ken er net over, maar ik verwacht ze net voor op het eerste plakje. Maar ik weet dat ze in het vastseizoen heel bot traint hebben. Ik traint op het meisje van fouten hun skip onder controle krijgen. En dat is wel de manier natuurlijk om het goed in de vingers te krijgen. Ja, ik zeg ze bij Lemmerhooi ek, want bij Lemmerhooi heb ik nog even een paar dagen mij vat. En ze zien het mes nog, kijk net, in de bek. Maar ze zien wel echt, ze zitten bovenop en gatsje ziekje. We zijn eigenlijk net wien soms, maar goed. Hè? Als je niks probeer dan zul je altijd achterom. Ja, dat is ook wel hartstikke mooi, want de Zwanenboom is een snel skip. Er zit een bemanning op, die haalt Lemmerhooi heel goed zielt. Ja, heel goed zielt. Dus daar verwacht je wel van, maar zijn broek ophalen, die komt dan toch wat verder bij qua ervaring en alles. Dus dat is natuurlijk geweldig dat hij op die manier erin stenen. Ja. En echt volle bak muziekje om naar boven te klimmen. Ja. Nou, de broek ophalen wie bij Lemmerhooi trouwens net zo best, maar dat kwam vooral omdat ze de twee laatste wedstrijden net het zielt hebben. Want wat ik zie is dat Lemmerhooi weer dit hier wel echt beestachtig was. Ja. Enorme buien, soort wien, hagel zelf. Ja. Ik moest zelf een moeds op een kop hebben, zo koud wie het. En maar dan moet je wel elke dag starten natuurlijk. Want dan daarom. doe je net mij voor de top. Maar goed, ik snap dat ik wel, want de laatste dag ging ik zo woest. Maar goed. Maar ben je ook een beetje om de boel te analyseren. Hè? Dus in die zin kunnen we heel veel wat een hoger plakje tot dicht. De Lemmerhooi is leuk. De uitslagen zijn net altijd alles. Maar als je zo goed te zielen, dan kun je wel... Ja. Maar uiteindelijk draait het maar om één ding. En dat is de IFKS. En daar ben we nog bij begonnen. Dat is ik wat voorzichtig. We zijn nog net echt begonnen. Maar we hebben het starts aan. In de vorige klasse ik. Dus het komt wat regen begonnen. Dit hier. Dat is wel spietig, maar ja, we moeten een beetje geduld hebben.
En de Lietse A is dus nou uitgesteld, maar ook de Grutte A, die je nee starten zo, die zo al lang starten was, die is ik uitgesteld. Dus dat betekent dat de wedstrijdleider besloten had om alle tijd te nemen die te versteert. Ze kunnen heel een beetje nog starten, we hebben nog tijd. Dus en die tijd nemen ze ik. Dus zowel de Lietse A als de Grutte A zijn uitgesteld. Volgens mij hoe ze pas om 8 uur in de feesttent de prijsuitreiking te doen. Dus, Ja, dat lijkt toch iets genuanceerder. Ik dacht dat ze vastheizen het stadskot hadden of iets vastheizen. Dus, maar goed, zo let is het nog lang net. Nee. We hebben een hele beetje nog. Ja, het wienboentje draait hier prachtig. Tja, hier ik voor een vlagje wappert. Ja, de 2 famkes, Pieter Jansma. Meestal stuurt Douwe Insinger daar. De skipper hoeft ik helemaal net te sturen. Hè. Dat maakt zich helemaal zelf weten. Je zorgt natuurlijk om de Lietse A. Heen ik al wat skippen van de Grutte A. Die natuurlijk al wat ontinsielen binnen. En te wachten wanneer zij aan de beurt binnen. Ja, zou het dan toch worden dat ze de beide klassen tegelijk zullen laten racen? Dat kan wel. Ja. En daar is een baan voor. Dat krijg ik al hoor. Dat is baan 4, de innerloop, outerloop. Nou, roemt de genoeg hier. De innerloop van Hielpen en de outerloop van Warkum bewezen van. De innerloop en outerloop betekent dat de klasse die het eerste start die gaat naar de boventon en dan opzieder. En die gaat dan parallel aan het kruiszak wat ze in het eerste keer naar de Heugentonnen zielen, hebben ze daar hun kruiszak. En dan daarna start de volgende klasse. En dan is het 2 parallele kruiszakken. Iedere klasse die het in dat field zielt had zijn eigen kruisrek. En dan kun je toch van die hele beetje gebroekmaatje. Je had hem, Siert Boerstra, de nieuwe skipper van de Zwanenblom. Toch altijd wel weer mooi om te zien hoe Jelle Talsma dat skip restaureerd had. Het is een bloed een plaatsje. Het Lietse baan in het tiet. En nog steeds de rattenstaart. Reed, wiet. Uitstel voor onbepaalde tijd staat dat dan officieel hier. Maar goed, de vlaggen wapperen de meesten. Ja, dit zult er al wel krijgen als u dan een minuut of 20 lien. Maar de vlaggen wapperen wordt dat het stadskip net met de kop in de wiel leidt. Dus misschien is er wel wat draait. Zo gaan we al wat meer wien op een maar. Is ik een mooi oerzicht dat er aan de kant van Warkum toch een beetje wien ontstaat. Ja, hier heb Gieke is echt moeite om de concentratie vast te houden. Hè? Ja, Friesland, Sebastian Mildner. De Friesland, het skipper dan met de SKS meiding vroeger. Hè? Van, het huis en mijn scootje heel lang in. Nou, we wachten nog steeds op de start van de Lietse A-klasse. En misschien ook wel tegelijk van de Grutte A-klasse. Het is even afwachten hoe zich dat verhoudt. En er is uitsteljoen van zowel de Lietse als de Grutte A-klasse. Hier zien we trouwens in beeld de avontuur. Echt een heel mooi skipje. Het al in de Vlienen Eck kampioen West. Wie bij de Lemmerhooi heeft ze 2 wedstrijden doen. Ze zijn niet in het algemeen op het klassement worden, maar ze hebben 2 wedstrijden doen. Dus op dat gebied zoen je sissen dat de avontuur echt wel weer eens. Ja, het is een heel licht skipje. Dus voor dit waar zoen zij dat wel perfect doen kunnen. Abigail daarachter. Henk Frankenaar is zijn team.
Die zitten er altijd wel bij. Om het ziel te zien, dan weet ik helemaal niet wat dat zo is. Dus had het net 16 jaar graag. Maar deze keer dat wij de laatste wedstrijden worden ze wat nerveuzer en wil het net altijd lekker goed. Maar dat kan natuurlijk gebeuren, hè? Dat is een, dat is een ingewikkeld speeltje, dat wedstrijd. Friesland heeft de kot erin. Nou, dat zeggen ze bij de SK's natuurlijk op de vrede middag om het gevecht voor het tweede plak. Ja, dat is een woeste strijd wat dat betreft. Nou, dat is wel druk op een Maarsamel, de scootsie. Want er zijn ook gewoon 2 klassen die een beetje om elkaar heen dwarrelen. In afwachting van wat de wedstrijdcommissie bepaalt. Zo dat avontuur die kan wel een beetje vet op het vaantje broeken. Maar het laatste stukje van de wimpel waait wat anders dan het skeerhoutje. Nou ja, dat komt alleen maar omdat het natuurlijk heel weinig waait. Hè? Maar ze blijven in ieder geval dicht bij het stadskip. Ja, dat is goed. Heel verstandig, ja. Ja, zo, dat werd een soort... het is haast een paringsdans om het stadskip in. Nee, maar ze hekkelijk. Want je wilt natuurlijk als eerste weten, wat gebeurt er? Waar mag heen? Wat doen we? Want altijd straks het besluit komt van we gaan zielen, dan kent heel het gaan natuurlijk. Maar dan staat er dus meestal 6 minuten en dan ga je naar 5 tot het stadskort. Dus dan moet iedereen vol in concentratie. Elk plak is daar wel belangrijk. Ik zag op die kleine haan of die zeilen. Nou ja, wat energie spaar je, hè? Dat is lastig dit. Ja, belangrijk is natuurlijk bij dit soort waar dat je je stoïcijnse mindset goed Zeker. hebt. Hè? Zeker. Dus je maakt je vooral druk maken om dingen die je zelf in de hand hebt. Precies. En zaken waar je eigenlijk niks ontwang kennen, moet je van je ook leren letten. Ja, en waar kan dat het beste, hè? Ja. Dus is het maar. Ja. Is dit een beetje rimpeling in het water? Dat betekent dat hij krijgt Wien West had, of dat er nog Wien is. Of Wien omkomt. Wien omkomt, ja. Nou, dat is haast hetzelfde beeld als krijg. Net volle verhoren. Zo, bij die start, als je als een start krijgt, je hebt dus inderdaad maar 4 minuten de tijd om een goede positie te vinden. Maar dit is best wel ingewikkeld, want je moet ondertussen dus die goede positie vinden. En eigenlijk moet je dan constant naar de marge en blijven, waar zit die vlaag in het eerste kruisraak. Dus nu show je hier een paar mooie rimpelingen. Ja, je moet dit in de gaten houden. Je moet dus constant nou super geconcentreerd wezen om te weten waar die wind zit. Zodat op het moment dat die start erin zit, dat je precies weet, ik moet bij het startskip of ik moet bij de pin wezen. En eigenlijk, maar dat waren Sjoerd, moet je dat al eerder weten als 4 minuten van de volgende. Dus je moet eigenlijk al 10 minuten van de rutschen. Dus die scherpte nou een uur lang volhouden is natuurlijk heel ingewikkeld. Maar ja, maar degene die dat doet en dan zometeen weet, verrek, die wind komt zometeen onder de rechterkant van de baan. En als ik daar start, ben ik daar op dat tijdstip. Die timing om bij die vlaag te wijzen, ja, die is oké, die wordt. Ja, en de goede keuze, meidje. Want zeg maar binnen 2 minuten van het startskot nog hoe start gaan, dat is natuurlijk wel heel risicovol, dat is waar. Ja. Want de skippen die hebben wel een hele minuut nodig om start te gaan. En een oostag, ja, dan halveert misschien de snelheid wel haast. Van de snelheid van het skip. Ja, bij sommigen... Die moest horen. Sommige skippen liggen helemaal stil. Ja. Dus lekker wat gong horen in het skip. Een beetje trog inletten.
Zo, dat is de... En je zag, waar is dit? Hoe staat het? Is dat Friesland? Ja, het is wel een beetje skip. Ik dacht het klavertje, de hoop op zegen. Maar En dat wordt het machine. Ja, het wordt heel lang. Toen ik een timer maakte hoe lang dit wordt. Ik denk dat het als een minuut dat die douanebinnen moest achtergaan. Ja, ze hadden de fokbak. Ze drukken de fok helemaal naar de andere kant, zodat de fokkant van het schip door de wind drukt wordt. Maar ja, dat massaal iets cools is dit. Wordt dat ik heel lang. En bakhoren is heel nuttig, maar ik dat remmet. We zorgen daar Saskia Westerhof op het dek staan. En die stellen ze volgens mij weer een vlag. Naar boven of naar onderen loeken. Ik zorg daar een reden. Ah. Er gaat een cilinder. Krijg dat er een cilinder omheen komt? Ja, en dat is toch wel weer de reden cilinder. Maar nummer 1, dus toch weer de op- en neerbaan. Ja. Dat betekent dat er één klasse tegelijk zit. En we zeggen nog de Lietse A-klasse. Dus dan zou dat samen kennen dat er is kleermaatje voor de volgende start van de Lietse A-klasse hier voor de eerste wedstrijd van de IFKS op hielpen. Het Gedinas snel te kopen. Je ziet de startlijn even om. Nou, dat is natuurlijk belangrijk, hè? Even de proefstart. Even zien hoe die erin leidt. De start. Ja, ze krijgen nog toch een beetje meer gong. Wiels we daar achter de tweede rij skippen. Daar zien we de vrouwen Jantje, de Sterke Jerke en de Streetber. Nou, dat ben natuurlijk de A-skippen. Dus die ben ik al wat ongeduldig, denk ik. Maar ze moet even wachten nog. Ja, daar komt nou toch wat meer wien. En de vraag is natuurlijk of die winkel wat steenbloot vanmiddag nog. Ja, het weer wordt een voorspelling, maar ja, dat ben maar voorspellingen, dus heb ik net zo verloren. Nou, en onder de richting van de vlag krijg ik zien dat het stadsschip zich wat positioneerd had. Met de kop in de wien. Je start in de wien op en het stadsschip leidt met de kop in de wien. Ik denk daarbij zie ik de voorzichtige conclusie, of spreek ik misschien wel de hoop, dat we ietsje meer richting de startkinder van de Lietse A-klasse hier op hielpen. Maar ja, alle respect voor die skippers en bemanningen. Hè. Wij zitten hier comfortabel in een luxe stoel. Aircootje on. Net te vergelijken met voor het bakken op het dek van die skipper natuurlijk. Ja, de beste stuurlui zit in een container. Zeker, absoluut ja. Ja. En er zou misschien jong naar wat win komen. Maar ja, er zit een limiet aan. Hè? Dat hebben we al praten. Was een al bij de IFKS dat we... ik geloof een uur of 6 het laatste waarschuwing zijn jou. Dat is eigenlijk wel jammer. Het is ook een mooie jongensactiviteit. Maar goed. Dan kun je maar wat letter aan het bier. Ja, precies, ja. Nou, het pineind, dus de startboei die dat viert bij het stadsschip bijleidt, die show weer onder in beeld. Die leidt er al in. Maar ik denk dat ze op dit moment op het stadsschip heel druk dwalen binnen om te zien of die lijn wel haaks op de wien leidt. Want dat is toch de bedoeling. Lietse Famke. Dit is de vriendschap. Ja. Achter het Lietse Famke showen de... Twee Famkes. Pieter Jansma zielt al sinds 2001 mei. Ja, dat wil ik wel heel. Dat is echt een oud gediende. Hij weet van geen ophouden. Het is ook helemaal net al leeftijd boen. Dus
Wat zijn we daar van vinden? Ik zou lekker terug in had ik hem weer. Ja, sommigen die worden nog president van een groot land als ze 80 worden. Bedoel maar. Ja. Dan is scooters zullen nog heel onschuldig, hè? Ja, precies. Dus we doen net al leeftijdsdiscriminatie Nee, hè? in IFKS. Het is de Iepen kampioenschap. Iedereen mag meedoen. Maar goed. Ja, en dat is natuurlijk in het begin van de IFKS weer dat ik wel bijzonder. Hè? Iedereen mocht meedoen. De Iepen Friese kampioenschappen. Maar de eerste reeks waar het net toch een Fries won. Dat hielden we net toch natuurlijk toen. Nou, toen week ik natuurlijk net bij. Maar Nico, André Hoek, hier van beiden met de Lutger die naar Smeltekop dit jaar in de Lietse A-klasse zielt. Dat skip, is toch het eerste kampioenschap van de IFKS. IFKS is in 81 opgerucht, de eerste kampioenschap in 82. Hier ik bij Hielpen begon. Er was toch een Hollander woon. Nou ja, er zit natuurlijk, er zullen net zo volle mensen uit die team in mij, maar we hebben een van de bestuursleden en dit jaar op het skip omstruund Aage Banstra, wie er toen wel bij in die team. Dus die kan dus daar nou wel eens wat over vertellen, denk ik. Zeker. Ja, en, er werd druk online, druk jongen. Zit er voorop, ik denk dat dat de wienmeter is. Hoeveel knopen wien gaan we varen? Hoe lang staat er een constante wien? Maar dat is waar het om gaat. Ik kan hier daar wel eens een vlaagje wijzen. En natuurlijk weet altijd wel zijn het wie een gelokzielerij. Maar ik weet eigenlijk zeker dat de wedstrijdcommissie dat ze volle mogelijk vermijden wil. En dat jij natuurlijk iets zei. De kansen moeten in ieder geval gelijk wijzen. En wat je daarmee doorgaat, dat is een tweede. Maar het zou gelijk mogelijk wijzen de baan en de wien en de kracht en de richting daarvan. Nou, uiteindelijk hoef je natuurlijk net een wedstrijd te winnen om kampioen te worden. Nee. Maar het is eigenlijk dat je gewoon zo stabiel mogelijk een serie deel zetten. En je hoeft net elke dag kampioen te worden om kampioen te worden. Nee, daar ben ik wel voorbeelden van. Ik dacht dat de Eelkie 2 met Jeroen de Vos dat ik wel eens dingen had. En bij de SKS Jereveen met Pieter Brouwer. Alleen nog maar 2 plakjes zielen. En daarmee wil je kampioen. Dat kan heel goed. Dus je kende ik prima even alle tasten zijn eerste wedstrijd. Wietse Banstra zei dat van de morgen al. Even zien van hoe luidt het erbij. Wat door de concurrentie en bezieken maar zoveel mogelijk voorin te komen. Maar echt grote fouten maakt je mij als doemscenario protesten en disqualificatie op zijn eerste wedstrijd. Dat is natuurlijk net motiverend voor de rest van de week. Hè, dus. Nee, een beetje oud taaster. Dat is helemaal net verkeerd. Maar ja, er wint altijd in, dus dat geldt net voor iedereen. Nou, ze varen nou alweer wat de startlijn op een del. Ja, er lijkt toch wat meer actie te komen nou. En dat, bij actie bedoel ik dat het wat gong en qua richting wat meer bestendig. Dus het gaat de goede kant uit, waar ik wil te zeggen. En met de goede kant bedoelen we natuurlijk dat we de start van de Lietse A, dat die dichterbij komt. Dat willen we heel graag. Dat willen wij net alleen nog, maar al die skippers en bemanningen die staan natuurlijk te popelen. Maar er zit ik hier met de hand omhoog. Het is ook kennen dat hij een vlaggenlijntje in de handen had. Hij zit bij het vlaggenlijntje van de uitstelvlaggen. Dus, En als die uitstelvlag eruit gaat, dan houdt dat in dat we nog 6 minuten hebben zo'n rond de start. Verwacht ik. Ik verwacht net dat ze een 10 minuten score doorgedaan. Nee, want de IFKS-vlaggen hing het er al in. Hè? Dus dat hoeft ik helemaal net. Nee, ja. Dus voor de 10 minuten score is eigenlijk net een officieel score volgens het wedstrijdreglement. Waar de IFKS ze volle ook volgen. Volgens het internationale wedstrijdreglement. En die kennen eigenlijk alleen maar 4 minuten, 4 minuten, 1 minuut en 0. En het 10 minuten score, wat we kennen, is eigenlijk meer een soort... Attentie zijn. Attentie zijn, service van pas op.
Maar dat hoeft de wedstrijdcommissie net aan. Die kan ik voor dadelijk het 4 minuten Scott erin zetten. Ja. Om een beetje tempo te maken. Zo, de Friesland werd het zwet hartstikke diep. Dat ken je mooi op die zomaar. Ja, en daar gaat de rattenstut eruit. Dus 6 minuten. En de rattenstut, de uitstelvlag, hè? Dat is uitstel voor onbepaalde tijd. Wie zei, dat krijg ik al. Dus dan leidt de lijn er nou toch goed in, blijkbaar. Dus de opperdelbaan. Mijn bakboordronde van de gate. We zorgen hier uit de container trouwens. Dat het toch wel wat een iets stabielere wien is. Ja, en werkt wat meer egaler hoe de mar. Dus nou, ik ben heel hoopvol. Hij zit op het puntje van een stoel. Ja. Nou, dan ben ik dan wel skippen die heel veel bij de lijn wij binnen. Zoals het is er nou in 4 minuten best er wel. Maar ja, die... Dat is het 4 minuten Scott. Het 4 minuten Scott, ja. Maar die wien op het tweede rij, om het zo maar even te zeggen. Dus die skip niet wat verder van de lijn al binnen. Die wien is natuurlijk stikkenzield, minder krachtig. Dus die skippen die maakt nog wel even hun uiterste best van om richting de lijn te gaan, om erbij te wijzen. Dus nou voor jou een hele minuut nog. En nou is het dus eigenlijk al de vraag waar de posities zitten van elk skip. Want je hebt inderdaad echt saai 2-3 minuten nodig om überhaupt bij de lijn te komen bij gang. Dus waar zit nou elke niet in? Zit ze zo al een plakje zacht bij het startskip of zit ze bij de pin te ziekje? Of denken ze nou, wat hier lekker in de midden, heel erg risico arm, zie je een plakje op. Die kan je nou aansnoeien 2 seconden, het 4 minuten Scott. Ja, dan gaat de I-vlag omhoog, de gele vlaggen met de zwarte stip. En de I-vlag die had net alleen nog budget dat het nog 4 minuten voor de start is. Maar die budget ik, dat mocht het, als het koetsje vals starten, dan was het boeten om het startskip of om de oren startboei die hiet het pineind. De meest net dippen zat het niet weer waarom door de lijn. Dat zou met die scoots natuurlijk een chaos worden. Hè? Dat mij nodig wordt, hè? Ja. Dus de 4 minuten van tevoren is Joran Peerskippen toch aan de bovenkant van de lijn. Al de Friesland trouwens zit er helemaal boven. Heel aan de boven, ja. Die gaat helemaal om het startskip heen. Ja. Maar je boppers, joh, ik kom een peer boven het pineind. Dat mij nog wel, maar een minuut van tevoren moet je toch aan de goede kant van de lijn zitten. En mij net met dippen. Want anders moet je helemaal weer om het startskip heen. Voordat je starten moet. Ja, en we hebben inderdaad nog 3 minuten. Dus ja, het is toch wel al... Niet in de Bats, die is er midden daar. Die gaat voortgrijpen, die wil ik naar. Die gaat dan nog stuurboord naar richting de start. Ja, het is nou... Ja, ik zou echt net te volle hoe stagjes meer willen. Want ik vind nou een heel soort skippen nou stuurboord traag naar het startskip gaan. En die matten dus al hier nou hoe stag, hoe bakboord, hoe de lijn. En dat is, maar dit was wel eigenlijk heel risicovol. Dus deze hele club die we hier nou joggen, hoe stuurboord varen, matten al hier nog een keer hoe stag. Ja, en dan wordt iets meer druk. En dan kun je grijpen. Dat gaat dus nadeel natuurlijk dat wat dieper uitkomst. En dieper is verder bij de lijnwij. Maar het is wel een manier om met die weinige wien gong in de skip te houden. Dus... Ja, je rugjes, de dobbelstjentjes, die bent toch wel let. 2,5 minuut zitten ze bij de pin. Of misschien worden ze de starten. Maar dan nog. Het kost ze nou minstens nog een minuut oral om bij die startlijn te komen. Dan mat ze nog hoe stag. Dus je kan nou eigenlijk al zeggen dat de dobbelstjentjes de rugs te let is. En de vriendschap daarachter had iets meer gang. Ja. Maar toch is... Ja, wat zei ze? Ik aan de letterkant al hier. Dus je moet er nog bij de lijn zitten. Je zorgt in het midden. Dat green skip, ik denk dat het gouden scootje is. Die lijkt gewoon al gepositioneerd op bakboord richting de lijn. Dus dat is heel mooi. Want hij je nog 1 minuut en 50 heb je dan de tijd om gewoon te timen om met gang op die lijn te komen. Ja, en we zullen hier onderin de welvaart, die draait nou ook in. Loef wijkt van lijn, dat is de regel. Dus het skip wat ten opzichte van een Wien Boppen en een oorskip leidt die met roemte aan.
En het houdt bij de start in dat je dus als lijwaardskip een oorskip uit de lijn drukken kan. Dus je mag ook net te gauw naar beneden zielen, zodat het gauw de scootje nog doet. Want dan kom je op een gegeven moment oorskip niet zien, Ja, als je een voorrang om je aan maakt. Als je een naaie die hier natuurlijk zijn kans hebben, die gaat nou hoe stag op een minuut voor de start. En dat is al onder letterkant. Ze zitten wel dicht bij de lijn. Maar je moet nou nog überhaupt hoe stag gaan. Je moet nog gangmeidje. En we hebben nog een minuut. Dus elke die nou nog een stuurboot leidt, is uit te let. Hier zien we dus alle skippen die hier al over bakboord lezen. Het liedje Famke daar. De broekophouders, die zitten dus aardig bovenin. Dan zien we de titel leren, die komt van onderen op, schoot naar boven. Die kan elke niet een aast over de lijn drukken. Maar goed, het is nog maar 30 seconden. Nou, ze zitten onder al die orentuur. Ja. Dus de vraag is hoeveel macht hebben ze daar? Daar kan de Lutgerdina bij het We stadskip. zien wel, ja precies, maar we zien ook hoe de Friesland daar toch nog heel verrassend goed uitkomt. Die is om het stadskip heen gegeven. Het alle ruimte, er zit net één onder hun. En nou Dus dat pakt net raar uit. Nou is de vraag hoe ze bij de startlijn zitten. Dat 10 seconden. Nou maar even zien hoe bij de lijn. Del zien kennen hoe elke niet in de bijen leidt. Dat is zo mooi waar ze even van Bob en Sjen kennen. Nou ja, dit hier zit het Gautemerscootje zit strak als een snaar. Dat is juist in het midden. Die heeft een hele goede start. Er zit een hele lijn achter. Een stuk of 3 jou. De mat nog een PO start. Die bent dus 4 te let. En je zorgt je onder de dobbelstjentjes die eigenlijk in de tweede lijn zitten. Zonder gang. En die matten dus, die komen nou in de leiden van de Nijdij. En die matten nog naar de lijn toe. En hier kun je dus prachtig zien waar de beste staat heeft. Dat is het Gautemerscootje. Maar die aan de vissen, die mijn gang op de lijn zitten, Johan. Ja, en die had ik de macht door al die skippen die eronder liggen. Zolang het Gautemerscootje net door stag ging, kan de rest echt net door stag. Ze had het zeilen bakboord. Dus op een gegeven moment, uiteindelijk kom je bij de wal. Oftewel het einde van het wedstrijdwetter. Maar dat is hier zagrut. Daar hebben we hartstikke last van. De Lutgerdina Smeltenkop is wat dichter bij het stadskip is heel mooi vol. Die had ik alle ruimte en vrije wien. Die doet het ook heel goed. Daarachter lijkt Friesland. Dat we krekkels zijn, die is ik net heel raar voor. Maar die had natuurlijk wel wat smarige wien van de Lutgerdina Smeltenkop. Dus je zorgt hier links de Nijdij, hoe bakboord. Liek het mooi, alleen je moet het dus wachten. Als je hoe sterk gaat, moet je wachten op al die skippen die Bobje lezen. Die moet je oors varen, Jan. Of je moet bezieken er wat onder water ziel. Nou, zullen je nou hier het wasje dat de verschillen tussen die skippen heel groot binnen in snelheid. Zeker maar licht waar ben de verschillen relatief groter dan maar Huddewien. Absoluut. Het is ook heel logisch. Hè? En, als je een lietsvlaagje hebt, dat zorgt haast voor een verdubbeling van die snelheid van die skip. Nou, dat rest met Huddewien natuurlijk nooit op. En dat alleen nog al zorgt het voor hele grote verschillen. Ja, die Lutgerdina Smeltenkop is heel mooi voor te hebben boven bij het stadskip. Hij krijgt nou wat hoger dan de rest, hoger dan de wien. Het is nog zaak om de goede slagen te zieken. Want in dit soort waarsituaties met de wien heel licht, zijn valt ik weer wat votzige keer en daar. Ze krijgen wat minder. Dan is het zaak om het kwartste paard naar de bovenste tonnen. Het klinkt heel simpel. Maar ja, in die vlagen maar, dus in die wiendraaiingen. In het middenkeer zien dat nou een paar mensen moest gaan. Dat komt waarschijnlijk omdat ze dan vuile wien krijgen van de skippen die boppen lezen. Ja. En dan lees je op bakboord en dan denk je, nou weet je wat, ik ga nog stuurboord voort. Dan maar achterdel en dan beziek ik bij de bovenste tonnen weer wat dichter erbij te komen. En dan heb ik op bakboord weer rug van paard. Want je zorgt hier recht naar je zorgt dus heel mooi de dobbelstentjes erachter. Die hebben al die vuile wien. Ja. Het gingang, Gautemerscootjes zitten boven. Abagisserscootjes zitten boven. En die hebben allemaal vuile wien om die skippen die erachter liggen. Ja, en vuile wien is natuurlijk dat het zeil, het skip wat boven die of die leidt, daar is het de wien doorheen. En die wien wordt helemaal brutsen en troebel als het ware. Zodat die volle minder krachtig en richtingzekerder is dan de vrije wien die is haast als het op kop lijst. Dus achter of onder een oorskip liggen er altijd les hinder van. En die skippen zul je nou alle stuurboord ook achterdel gaan naar de overkant van de markt. En hier is het dus mooi dat de Nijdij toch krijgt wat heugen vat dan de skippen erachter. En ze beziek je ze eigenlijk een beetje vrij te varen van die 2 skippen die erachter binnen.
En op een gegeven moment kun je dan stuurboord, hoestag en een keer de verdel. Nou ja, en weer die smarige wien, ja. Want uiteindelijk, je kunt er heel wat les van hebben. Maar je kunt natuurlijk nog veel beter je eigen smarige wien onder een oorskipje aan, als dat zo uitkomt. Dat is een speeltje, maakt je de oren zo moeilijk mogelijk. Nou, de boppen in dat de naaie dij, die is daar ook stag gang, volgens mij. Een koude maar scootje, zo die nou ik ook stag in. Die heeft ook een hele mooie start hier in de Kreks, jongen. Die gaat naar rug terug. Dus die zie ik het toch wel kant van de maar op. De Friesland in het midden, die ziet toch gebakt wordt een heel eind terug. Dat is natuurlijk heel mooi. Er zijn al een soort orenskippen achter haar belgang no stuurboord. Maar straks met de rol omdraait, dan is de Friesland als enige met zeilen stuurboord en de rest op bakboord. Dus dat is even de vraag hoe het uitpakt. Ja, normaal beziek is toch het eerste kruisraak net hoe stuurboord bij de bovenste ton te komen. Maar goed, Joet is toch wel oors, als oors met zo weinig wien. Dus Joet telt gewoon eerst maar eens überhaupt naar die bovenste ton komen. En dan zie dan wel verder hoe het komt. Dus ik zou nou net de volle dag op gokken en zien waar de wien op de markt zit. En Ja, je had een heel mooi windje. De liedje aan de was, daar links in beeld het bruine skip. En daarboven het dichter naar je thuis de Lutger in de smeltenkop. Ja, die ga ik gewoon niet meer ontzielen. Dat is helemaal prima. Zo, de naaie dij is zo stak. Die gaat weer de pin heel mooi voet, maar net helemaal op gong, toch wat achter die oren skippen. En dat is just nou ook, want ze maakt in ieder geval achter het Lietse Famkedel. En toch ontsluit bij de rest van de oestjoepert skippen. Nou, en een van de moeilijkste dingen om te zien, voor u zeker, voor de jogger en voor elke dien, is hoe die wien draait op de mar. Want dat is natuurlijk de vraag. Elk vlaagje, je jogger hier in Permees, kijk toch wel verschillende hoeken, zielen. Dus de vraag is dat elk vlaagje die je jogger op de mar heeft toch een orenrichting. En dat ken ik dan wel eens een groot verschil uit meisje. Je ziet wat goud maar scootje. Dus hoe sterk ook weer voelen krijgt dat het goud maar scootje heel mooi voort weer. Maar ik krijg zelf nog een beetje het idee dat die wat lang troshield is. Ja, het kan heel goed wezen dat die wien al wat rommen is. Hij zoekt namelijk vanmiddag ik van west wat meer naar noordwest draaien. Dus dan rommelt hij wat. En als de wien rommelt, dan moet je eigenlijk aan de rechterkant van de baan zitten. En het kan heel goed wezen dat degene die nou aan de rechterkant binnen, dus wat betieren, hoe sterk ook binnen, dat die nou wat een voordeel hebben ten opzichte van de olieboorden die wat trof hadden. Zoals de naaie dij en het Gautemer scootje en nou het Lietse van Kek. Ja, precies. En dat is juist maar dat die dus verder Gautemer del kennen. En onder de rechterkant van de baan eens, dat bedoelen we natuurlijk in de richting van de Boppenwinse tonnen. Hè. Daar bedoelen we bij de rechterkant van de baan. Dus in dit geval een beetje aan de kant van Warkum. Ja, dus als je eigenlijk maar de holle naar de wien tast in. Exact, ja. En dan rugs, dan is dat bedoelen we de rechterkant van de baan. Als de wien wat rommelt, moet je aan de rechterkant wezen op het moment dat die wien wat rommelt. Lietse Famke zit een heel eind trouw. Zo die komt natuurlijk straks als Stuart te beton hoor. En dat ze dan er nog ontsluiting vinden kunnen bij die skippen die daar nou boven in beeld zitten. Het is wel risicovol om nou helemaal naar de uiteind van de linkerkant van de baan te gaan en op stuurbeton te komen. Maar in Wien die rommelt, dat is wel net de extremen op zich, maar dan zie je samen hoe je leelijn heen. En de leelijn is natuurlijk de lijn 44 graden ten opzichte van de wien van oude bovenste ton. Zodat je hem nog onzielen kan onder wien. En als daar hinder is, dan heeft de tonnen oerzield. En dan maakt het ook de volle meters. Dan maakt het de volle meters, ja. Ja, het mooie van die Hilpen is wel dat ze op Isemar zitten, rond de kanaal om een breed uit te zielen. Dat zul je rek. Je kan naar alle kanten op. Dus je bent net dwong door de zijkant en moest achtermaten. Je kan je eigen paard maximaal ziekje. Maar ja, we zijn los. En dat is belangrijk. Ja, heerlijk. De hele dag wacht je en we hebben een wedstrijd, Johan. Ja, dat is fantastisch. Het is
Dus voor het publiek misschien wel een beetje saai, want er zit heel veel haast van werk om te zien. Ja. Maar gelukkig is het dan deze drones hè? Iedereen gaat wel een telefoon bij. Ja. En dan vertellen wij wel hoe het erbij staat, hoe het erbij leidt. Dat is ook ten opzichte toen wij nog zielden, toen konden we er net zo mooi in, jongen. Nee, zo de Lutgerdiner smeltenkap die gaat hier naar Oestag. En dan hebben we daar dat orenwitte scootje die erachter del gaat. Wol Oostzeil bakboord, dus dat is zo'n tussenklapje van. Zwanneblom is dat? Ja, een zwanneblom inderdaad. Ik zie daar een bakboord achter del, dan heeft die Lutgerdina. Is dat wel risicovol wat ze daar doen, dus... Ja, dus de zwanneblom wat achter de lutje. De lutje leidt eigenlijk een beetje van de naar de oestag, maar wel oestuurbord. Dus het geen rug van wij. Dus dit is nog wel discutabel, Lutgerdina, en heel risicovol. Ik zie nog geen rode vlag bij de zwanneblom. Misschien denken ze, nou, let maar gebeuren. Maar wat zij daar dienen, dat koe eigenlijk net. Nee, misschien verschoven is er een beetje op dat het wel ruimte genomen is. Maar het zeggen inderdaad wel risicovol uit. Zwanneblom zegt, die moest delen, die moest afvallen. En die moest afvallen van Lutgerdina, die oestargang. En dat maakt gewoon net. Dus Lutgerdina, wat mij betreft, ziet hij fout. Ja, of de bemanning van Siert Booster denkt, we houden het hoofd koel. We hebben skip met macht. We willen vooruit zielen, focus erop. En net aanleiden laten toch oren skippen. Dan zien we eigen wij en we werden gewoon eerste. Maar de Zwanneblom, die gaat je trouwens als een speer. Ja. Op bakbord kiest wel weer dan de boppenkant. Je show hem, hè. De boppenkant, dus die komt als een steward bij de bovenste ton. Maar dat kan ik wezen. Dat heb ik nog wel eens jongen dat we de politiek krijgen. Dat hij zo meteen zei bij de boventon, en nou, ik had die secret matst. Ja. Nou maar toch maar even matsen. Van wat het wurg is. Ja. Het is natuurlijk net zo dat Jet, ze bent de regels net bedoeld, maar ja, het is dat gebeurt wel eens. Ja. Maar de Lutgerdiner smeltenkop gaat dus alweer Oestag. Die gaat wel vaak links in beeld, ja, die gaat vaak Oestag, ja. Het zijn dure meters. Nou, we kennen nou net de tonnen goed zien, maar het zou dus ik wel kennen dat de Zwanneblom natuurlijk heel lang bij de tonnen uitkomt, hè? Dat hij misschien wel in één keer oor in de kin. En mocht dat zo wezen, dan hebben ze het natuurlijk heel goed in. Maar nog even geduld, hè? Dat kunnen we nou even net zo goed zien. Het goud om een scootje, dat heeft toch echt wel een slag mis. Terwijl hij eigenlijk bij de start in het midden lag. Dus je zo'n sissen, je kan alle kanten nog op. Ja, alle vinkjes op gang, op een lijn. Gang, op lijn, zit hij in het midden, dus koer eigenlijk alle kanten op. Maar het dan toch de slag wat mist, wat te lang op bakboord tot de zielen. En komt dan toch wel een stuk meer naar achteren komen ze uit. Hier van de Zwanneblom. Maar gang. Ja, die houdt de tonnes, ja. Dat toch wel. En die hadden de tonnen. Helemaal goed. En net een beetje gewoon in cruise. Hele grote voorsprong. Hij is gewoon al haast zo'n 8 skipslengtes voorsprong, maar gang. Dus de Zwanneblom die pakt je echt een enorme klapper. Ik kom dus eerste bij de Sprater. De Sprater, ja. Sprater. En dan moet ze nog even naar de horizon van de Sprater. En dan kun ze weer voor de wien en richting hielpen. Ja, en zo, je hebt wel ruks in beeld de broekophouder en het Lietse Famke. Wij hier te Krekkelo, die komen natuurlijk oerstuurd bij de tonnen om. Dus zei de kijker daar hoor ik net van. Nou, ik viel helemaal met die mei, want ik ben heel benieuwd hoe ze dit oplossen gaan. Maar die skippen die daar op bakbeton komen, ben ik een aantal die hebben behoorlijk versield. Je komt met dikke gong komen die eraan. Ja, dat is het. Daar een gotje, maar dan ben ik een peer die het net houden kunnen. Dus daar kan de broekophouder daar een gotje. Die kan achter die twee wietendel. Klopt, ja. Dus die had daar een als gotje. Als ze dat goed doggen. En dan kun je van die oorendel die daaronder lezen en die lezen eigenlijk van stil. En die beziek je nou. Ja, dit is trouwens, als de op bakboord lijst.
Maar dit waar, en dan kiest de ton krek dat onzielen. Heel frustrerend. Dat zoek die verlies nemen, hoe staan gaan en net trossielen en hopen, want dan hopen is toch echt uitgestelde teleurstelling. Zeker. En dan komt ze helemaal in de griep, dus het geeft aan zijn Ja, maar ze zien heel mooi, de buk ophaalde toch een Godwin. Dat was heel keurig. Ja. Dus dat was... als het tweede is hier de vriendschap aan ton, hè? Zo dat goed, ja. De Lutje, als redder. Ja, heel keurig. Ach, goed. We hebben gewoon, just wel dat de eerste fjouwer skip met een witte skippen. Ja. Een witte skippen het toch jood. Nee, dan mag ik even zeggen, die betekent een keer waarom die witte skippen het Maar zo zelfs het Lietse Famke, die doet toch in dat God. Met de avontuur boven Delziel. Die die komt daar oerstag in de Wien. Ja, die had een helemaal probleem. voor die had een probleem, de vriendschap erachter. Friesland, ja. Friesland, sorry. Ja. En de Nijs zit het koud scootje. Ja. Lietse Famke die moet even iets opzetten, maar die is om een ton. Oh. Wat dat ton nou net rijtje? Ik net met zijn. Ho, zie je? Oei. Ja. Oké, dat wordt een rondje draaien van het Lietse Famke. Een strafrondje draaien. Maar toch, dat is een heel mooi god voor hier. Ik had een scootje om gang. Daaronder zit inderdaad in Friesland. Uit ik helemaal verdeerde. Nou, je die maakt nou beziekje mee en opzitterkens als het hiet. Ja. Kroepend, maar al die oorskippen komen er omheen en jou is een vuile wien. Het liet aan de waterster en de goud, maar ja, dan weer vuile wien. Ze gaan nou oerstag. Ja, dat mij net. Dat is net. Nee, dat ken ik. Dus de Friesland gaat nou terug, die had de rug Ja, van daar zit al op een ton. Op een ton. Nee. Dat is op zich voordelig voor de Friesland, want die kan op dit moment een tonnen net rijden. Nee, dat is weer. En we zullen hier voor in beeld het Lietse Famke wat een rondje draait. Ja. Voor de duidelijkheid, het Lietse Famke hoeft net nog een keer om een tonnen. Ze zijn aan de goede kant van de tonnen gegaan, maar ze moet een strafrondje draaien, 180 graden. Dus een keer gijpen en een keer oestag. Maar de Friesland zit dan met een kop in de wien. Ja. Dus die moet wel vrijbloeien van de naaidij. Hè? Dat is... Wilst Abbegeer daar maar gong omheen vleend. Ja, want de Friesland die hecht de haren en die rekken er naaidij. Dan had hij geluk gehad en ben die mooi om een tonnen heen te gaan. Wilst eigenlijk net onzielig komen. Ja... Arm van der Weijden, bedankt. Dat is de tonnen van de nog een keer. Ja, dat hoeft dus net. Hè? Dat hoeft helemaal net. Nee, hoeft aan de goede kant gaan. Die is wel heel jammer dit. Ja, want je hoeft net nog een keer eromheen. Nee, ze met even vrijvaren van orenskippen en dan... Oh, dat is wel hele dure meters. Dus juist maar dat het wel loont om eens even een boekje te lezen. We zo hier bij de boeironding Lietse Famke op nummer 15, maar ja, die gaat er nog een keer omheen. Wat net hoeft. Wat deze betreft van zijn vieren wij dat weten. Of de regels ben oppast houden hier, maar. Ja, maar dat loopt net. Dat loopt net. Zo, je gaat nou je die maakt het een rondje, ja. Nou, de koploper, Zwanneblom. Ja, 4 vooruit. Ja, zie je het boosteren, nou je skipper, maar vorig jaar stuurde Drik al. Maar dan echt in een oorplak in het veld. En dan met de Zwanneblom 4 op kop. Heel mooi gezicht. En dan kun ze op naar de gate. En dan kun ze daar een keuzemeidje. Maar als ik zo goed ze al je de zeilen steen, had ik dat zeilen zo. Ik denk dat ze de linker tonnen kiezen. Zo, de naaidij die is hier woensdag en die zielt verder. Die had net een tonnenwest en dat hoefde ik helemaal net. En daar komt het Lietse van komen. Ja, dat zit daar weer in. Dus die misschien helemaal net zo gek om er nog een keer omheen, maar wel echt net nodig. Maar ja, dus juist is wel dat zo'n rondje maatje met deze wien, met het lichte waar, dat is natuurlijk... funest. Funest, ja, beslist. Nou, dan sluit de tweede helft van het veld, zeg maar, gerust de achterhoede sluit er aan. Zo hier links onder in beeld het Lietse baan. Dus ik heb het Bouke van der Vaart. Een extra stok in de vak drukken om ze vol mogelijk wien te vangen. Zeker zo van de wien, maar weinig wien, dan word je eigenlijk
krek uit de invloedssfeer van de skip en achter je blijven. Als je dat slaagt, dan vaar je mooi 4 voorop. Maar dit scoot ik heel gauw bij iemand hoor. Maar het lijkt dat de Zwanenblom echt wel een godsloon heeft en vrij vaar ik in van de rest. En als dat slaagt, ja, dan ben je koning. Want als het krek net slaagt, dan krijg je dus al die skippen achter je die dan de wien uit je zeil helden. En dan show je ook nog wel weg dat het helemaal bij iemand scoot. Dus dit is al best wel een spannend moment. Ja, en ze kunnen dus kiezen welke ton dat ze gaan willen. Dus ben ze helemaal vrij in en ze kunnen de boei prachtig omsnijden. Ze hebben geen last van in je. Dus dit is wel een hele voordelige positie, San Eindruid. Vriendschap Sander Meter daar achter met de rest van de kaprenners. Nou, en de broekophouder er natuurlijk heel knap bij. Hinter van de Moor nog hoe. Hier de naaie dij, dus nog een keer tonronde, zij door het dek. Ja. Ziet ik boven de beton. Dit ligt bij. De vriendschap had het grutzeil als steward, wilst de 2 orenskip meer onder hem de Lutger Dina Smeltenkop en de Joost Terpstra. De avontuur die hebben beide het zeil nog op bakboord. Dus dan zie je toch wat positie te zien richting de beide benedenwindse ton. Ja, de grote vraag is natuurlijk welke ton ga je nou nemen. Hè? Dus ga je de rechterkant van de baan op of de bak op de linkerkant van de baan. Ik zou toch dat ik van de rechterkant gaan fascineren waar het je zin kennen. De Zwanenblom die liep dat ik trouwens de dwan. Die rond namelijk nou de tonnen. Ja. En gaat daar dus onderwien we het kruisraak alweer in. En die ziet het dus de rechterkant van de baan op, gaat je stuurboord. En het hem ik wel aardig onderhelpt, maar het mij nog ietsje strakker, Johan. Ja, maar het is op zich prima. En ze kunnen natuurlijk vanuit de rechterkant van de baan, kiezen de achterrinders ze beter verdedigen. Hè. Ze kunnen op een gegeven moment kiezen om trots te zien dat ze 4,5 voet binnen. Of toch maar te gaan in die bakboordslag op het moment dat ze denken, nou, dat komt wel heel dichtbij het veld. Dus dat is een prima keuze, deze tonnen die ze nou in hebben. Het is een verdedigende slag inderdaad. Hè? Dus, Ja, en ik doe net de botrol leiden. Dan wil je les op kap, maar snel skip. Dus wie doet je wat, zo zeggen. Maar het is natuurlijk nog... de wedstrijd is nog lang nadien. Dus het voordeel is als je dus die rechterkant van de baan kiest, dat je eerste slag hoe stupid is. Je hoort eigenlijk je bakboordslag bij varren hoor je oer. Dus tactisch bezoen is het altijd het beste om de rechterkant van de baan te kiezen. Dus wat de Zwanenblom nood doet, want je kan nou beter verdedigen. Maar goed, dan moet even Dirk wel goed wezen, als hij er niks van. Nee, want dat die gate er net helemaal recht in leidt, net helemaal heks op de wien, dan is de ene ton natuurlijk volle verdediger dan de oren. Dan, je moet in het vaderwien zijn rak al heel goed om je hinderzin positie kiezen. Wat tot de wien. Wat is het kwaste stukje van welke tonnen naar de boppenton. Nou, hier is juist ook heel mooi de grote verschil. Hè? Dus ja. Vriendschap gaat achter de Zwanenblom om. Ja, die pakt ik de rechterkant van de baan. Dan ligt het hier toch wel aardig strak te onderheljen. En aan de overkant hebben wij daar dan de broekophouder. De broekophouder, die pakt de overkant. Zit er heel goed bij, joh. Ja, strakke moton, vriendschap. Ja, dat roer wel helemaal dwars. Dat werkt natuurlijk ook als een rem. Dan zie ik een beetje gong te houden in dat skip, zeker met het lichte waar. Ja. Hier keert heel mooi zien, hè. Dus, nou ja, het zit toch hij leidt eigenlijk stil, hè, naast de ton. Hij leidt daar stil, dus hij stuurt nog via de bot. Ja. Dus Sander Meter mag nog even wat rustiger sturen, Sander, want dan gaat wat meer gang in het skip naar de onderhelling. Nou, ik ben benieuwd hoe het hier gaat, want ze zitten al hier wel redelijk dicht bij de ton. En dat is natuurlijk om ervoor te zorgen dat er net een oorskip tussen kan, want op een gegeven moment, als je indraait om die ton, dan is je dus zat was dat oorskip merktekenruimte had. Ja, zoals de avontuur die het al wat eind van nou.
Dus Bernd de Kneut die stuurt er alweer een stuk beter omheen dan Sander Meter. En Licia en de Walster, die zit er ook wel mooi bij. Maar die zit boetenin, dus die kan nog net heel mooi deze tonnen snijden. Die is erg afhankelijk van Gautam en Scootje wat die doet. Die moet eigenlijk achterom sluiten. Je zorgt maar dit waar, maar die tonrondingen kun je heel mooi zien. De echte stuurmanskunsten van die skippen. Want je moet hier dus de draaiing van het scootje inschatten. En gang in skip houden. En hier zorgen dus inderdaad de Lutgerdiener die heel eind bij de tonnenwijs stuurt het. Daar komt dus een gatje. En daar vat dus, waar is dat? Dat is dan de avontuur, denk ik, die hem ertussen prikt. En erboven zit. Ja, hij heeft gewoon een plakje verskieten. Ja, Licia en de Walster lost het ook heel mooi op. Ja. Die pietje erboven, net de hut, want je maait er net tussen, maar goed. Ja, als er roept er niet oren Lisselit, pak er dan. Een lutje lid gewoon. Oh, ze sturen er onderdel. Ja. Dat is, ja. Nou ja, het is... de Gautam is die foto stag. Ja. Dat is natuurlijk wel handig, maar je mag natuurlijk nooit zwaaien dat je de hurten houden, zodat je net onder dan de welvaart weer komen. Ja, dit is wel echt mooi om te zien. Dat de welvaart, dat is de welvaart net, nee de avontuur, dit weer de avontuur. Ja. Die vat prachtig mooie onval die je bij de onderste ton. Vat dan boven de Lutgerdinerdel, jouwt ook de Licia en de Walster nog vuile wien. Dus dit is een dubbelslag voor hen. Ja. Dit is hoe we het zien willen. Gautam is fort op bakboord. Fort, die denkt ik hier net achter die alle oorlijn onder de kies met eigen slag. En we zullen als zien, als we het cruiser hebben, hoe dat uitpakt het. Ja, ik hier de welvaart. Sibbe van de Veer, die denkt ik hier, ik waai, ik in ook op bakboord. Ja, dat is eigenlijk natuurlijk wel een beetje het nood geboren, want achter die oorlogszielen is het net ideaal. Maar fort op een tonnoestag is ook niet ideaal, dus het is een beetje kies uit kwakweerden. Bij de tijd zult leren, je trouwens een rode vlag. Dus daar is wat gebeurd. Een rode vlag in de stewardwand. Wat je trouwens net viert, hè. We hebben al gezien dat iemand een rode vlag in het bakboordswand hiest. En dan is het protest niet ontvankelijk. Klopt, maar in de stewardwand, die hing het een rode vlag in. Dus die had al een akkefietsje aan, maar die in een oor. Ja, we weten net wat dat is op dit moment, maar dat... Dat laten we de jongen in de feesttent maar even achter zitten komen, Jan. Nou zo, dan we daar dan maar even heen. Ja. Ja, je zorgt daar boven de avontuur die toch voortklapt is op bakboord. Blijkbaar heeft hij Gissen om Trotterschilm, helemaal stuurboord. De Zwanenblom er helemaal bovenin. 4 voorop. Dat een hele lange slag op stuurboord in en gaat nu op bakboord. Gaat hij alweer richting de bovenste toon. Nou, je hebt toch een beetje het slachtoffer. Nou ja, hetzelfde hier, maar dat liet ze famke ziet op een tonnen. En ze zitten als 4e, 5e om een ton ongeveer. En dan is ze achterin. Tussen 2 lemsters in, er zijn 3 lemsters hier. Maar het liet famke heeft daar echt net tussen wat mij betreft. Dus ze zullen er alles aan doen om de voren te zien. Maar dat is net heel makkelijk met het waar natuurlijk. Protesmargemeen van de rest van de skippen. Als iedereen die rechterkant kiest, de meeste de rechterkant kiezen, wordt het veel te compact. En dan kan die IJsselman naast een grut wezen, maar je hebt een hele soort les van die skippen van je, omdat het nog een keer een vrij compact veld is dan. Ja, hier kun je heel mooi zien hoe verschillend dus die skippen er uitkomen. Hè? Dus elke keer heeft dezelfde ton onderin. En iedereen laat kijken wat hem opplakt. Dus de ene die onder helpt hem kijkt wat strakker. Dan de oren een keer wat heuger zielen. Maar hier zul je dus best wel al grote verschillen tussen die skippen in die lijn op stuurboord. Ja, er is de ene die had er helemaal geen weet van en die interesseert het ook net. En dat is dus de Zwanenblom, precies midden in beeld hier, bovenin. Vrije wien. Hard wat uit kiezen, dus... En dus je bovenin in beeld. De vriendschap is hoe sterk al. Je zet nou de bakbordslag in. Ja. Zo het kennen dat die ik in één keer naar de tonnen te zielen ken. Ik heb het ook heel goed zien dat er wel echt egaal mee wien komen zijn. Dan zitten we even op
op het wetterniveau, zeg maar. Nou, het is gewoon prachtig dat het toch kan behelpen. Prima keuze van de wedstrijdorganisatie om te wachten. En ik deze A-klasse, deze Lietse A-klasse, gewoon hun eigen wedstrijd te gaan. Zullen ik de Zwanneblom aan? Ja, en de Oestielbord is dat de broekopholder. Die is dus een van de weinigen de Oratonnen nam. Hoeveel gang die het heel je? voort, maar Zwanneblom is gewoon in 2 klappen nog weer naar de Sprata-gang. En gaat alweer, het sluit de fokkeloed over kleer. Ja. Gaat naar de tweede ton van de Sprater en gaat dan weer voor de wien. Dat gaat als een dollar. Daar komt inderdaad de broekopholder. die broekopholder, die had dus een van de weinigen die Oratonnen nam. Ze komen Oestielbord om, maar ja, het veld leidt natuurlijk wat meer op elkaar. Dus het risico is volle minder groot dan de eerste keer aan bijvoorbeeld de tonnen heen. Ja, dus toch kozen voor de vrije slag, de vrije wien. Nou, die zit er behoorlijk bij. Ja, misschien die... nou, er komen nog wel wat skippen aan, dus ik ken er ik net... Maar ik het toch echt... wordt hem net om het tonnen, dat leuk net. dat maar weet ik net. ze zijn er heel goed bij. Ja, maar Johan, die afstand tot de kiloton is echt kwatter. Ja, maar de vriendschap komt er op bakbord om. Prachtig om te zien. Dus 2 skippen die kiezen totale orenkant van de maar. En de oretonnen. Maar je zorgt toch dat de broekopholder hier een behoorlijke klapper maakt. En echt wel als eerste of als tweede dan bij de bovenste tonnen komt. Ja, dat is wel tweede. Ik twijfel het nog even, maar misschien hoe gong het erin zit. Ja. Prachtig mooi om te zien. Zit alleen een varpen opsteker om te zien of het echt wel kinderverdeel. Heel verstandig trouwens. Nou, absoluut. En ik verplicht bij de IFKS. Hè, dat, Maar goed, bakbord, stuurbord, de tonnen telt net. Het is... nou, dat is zo mooi als wat, de verdeel. Heel knap. De eerste mothers. Is toch gelijk Johan, ze zijn wat fanatieker. Ze hebben blijkbaar meer traind. Ja. Zie je wat meer de scherpte op. En hier gaan ze als het ware om de bovenste ton. Ja, en nog lijkt het zuur de gong dat we dus gaan dat ze wat gretig naar die tonnen te willen. Dat is toch een lied schoonheidsfoutje. Het skip zielen alsof het geen ton is. Hè. Dat, maar goed, ik net al te kritisch. Zo, je gaat dus als ten opzichte van de vriendschap met de broekopholder een keer doorstaan en de vriendschap kan gewoon trotsielen. Die houdt zijn gong. Toch nog even een beetje vuile wien door de vriendschap aan. Dan helpt hij de tonnen wel, maar dat is altijd even. Op dat moment was ik nog even namens. De oor wat naar je. Als je komt in je stuurbord, je mat dan wel hoe stag, je leest er wat stil en dan komt zo'n bak wat skip op mijn gang. Dus dat scoot dan toch wat iemand komen. Maar ik had toch echt wel een gaatje sloen. De vriendschap. Prachtig scootje. Piepster scootje. Had ik nog in de SKS-zielt een periode. Toen van Bolsward, bij de Akremmers uiteindelijk, deze meesten. En nu weer mooi in de Lietse A-klasse. Mooi stred om een ton. Skipperket, ik was kampioen geweest. Ja, zeker. 2012 zou je het volgens mij. Ja, dat is 6 keer 0,9 of zoiets. Hè? Dat heel weinig punten. Maar dat wie net Sander, dat wie? Ziet zijn broer. Zijn broer. Nou, hier zien we de stuurbord de welvaart aankomen. Die had uiteindelijk dus toch eigenlijk een slag door de midden gekozen. En die zeggen we toen wel heel mooi bij de onderste ton er bovenuit kniepen. Maar die koos toch voor de linkerkant van de baan. En dat leek het nou net heel onaardig uit te komen. Nee, het komt wel. De green, de avontuur dan inderdaad. Die zul je hier achter de Lutgerdina Delmatten. Lutgerdina Smeltenkop. Ja, dan gaat wel achter de L. Ja, dat ken ik net doors. En het liep dan krek had ze dan heel volle moeite hadden om die tonnen te halen. Maar als ze lang het ze gong houden en als het zilver had een golf voor de kop, is dat helemaal geen probleem. Skip een beetje al tussen de 15 en de 18 ton, dus er zit heel wat massa achter. Dat dendert wel terug.
Mooi vierde om de bovenste tonnen, vierde plakje lucht in de smeltkop. Het kampioenschap uit 1982 hebben we gekregen. Ja, nou, bedoel maar. Precies. Is dat nou wel? Ja. Ja, toen wie ik nog een Jochem. Ja, dat allereerste scootje komt ook uit dezelfde hoeken waar je... en ken die dan hier van het goud en mijn scootje? Hij zal hem in het goud draaien, om het samen te zeggen. Of zit hij erachter del? Nee, ik denk dat hij... Wat ik ken is om de vlak onder draait, dat liet je ze te dwans. Dus Precies. ze liet je hem Heel de dicht bij de krek tonnen. onder de lijn te gooien. Je hebt natuurlijk geen rug van paard, hè, maar als je hem krek onder de lijn gooien van het goud en mijn scootje dan met gang, hoe stag, dat is uit prachtig mooi. En dat is hem toch. Ja, en als dat boeten de 2 scheepslengtezones dost, dan is er helemaal niks aan de hand. Oost hij geen merktekenruimte, rug op merktekenruimte, maar nu is het helemaal prima. Goed gezien, Henk Frankena. Keurig eromheen draait. Nou ja, en bij de start hier we toch al is heel zetten met het met scootje, maar ja. Hè? Lange Vaderwinse rakken, ja, dat is... ja, goed, dan heb je de ruimte. En die nemen weg. Komt de Zwannebloem aan. En daar komt dan de litie en de waterste aan. Op de 8e plak. En daar komt dan de welvaart aan. Ja, de welvaart zielt wel lang terug. Ja, die was zeker iets hard dat ze er al omheen kennen. Ja, maar ze hebben nog wel wat toezield. De draaien orenbak, wat skippen die dan aankomen, daar zal de leegste waarschijnlijk de tonnen net helpen. Dus die komt dan wel weer een beetje in de problemen daar. Zullen we daar doe ik een skip hoe Stubert aankomen? Dat is denk ik de... Ja, dat zal dan de Friesland wezen. Dat zal de Friesland wezen. En die gaat dan een beetje schrapen dat Stubert van die... Ja, maar ze kregen een hele mooie vlag. Dus dit pakt heel mooi uit. Maar het is eigenlijk even spannend. Dit is sowieso wel spannend. Ja. Maar ze liet je dat als Stubert van elke keer. Hier gaat de Zwannebloem. Pakt weer de rug de ton. Gaat naar de rugkant van het veld. Doet hetzelfde trucje weer. En die denkt, wie doet me wat? Ja. Master Shen. Ja, de winnaars zijn altijd gelijk. Ja. En Riemer de Graaf, de skipper van verleden hier, zit nog wat te wuiven voorop. Beetje onjaar natuurlijk. Zo, je ziet over de Friesland is hoe stakken, maar dat is wel heel knap natuurlijk. Ja, het is dus toch Stubert. Toch te kritisch. Ja, maar ik denk dat ze er wel omheen komen. Alleen als ze verliezen, zie je natuurlijk heel soort gong mee. Die is wat een grop en geraas. Het geen rug van wij, hè. Dus ze matten oren rond te aan. Ja. En dat nou, de tonnen even net rijtje graag. De giek even binnen, boordhouden, vakbak. Kralien erin, nog de giek wat omhoog te herden. Maar dit lijkt al heel goed te gaan. Dat gaat al in krijgen wordt. Ja. De Nijdij is toch ook wel weer de aardig naar voren vat trouwens. Hè. Die was natuurlijk heel ongelukkig bij de eerste bovenste ton. En maar vat nou toch wel een inhaalwedstrijd. Ja, Friesland 11e plakje met ton en dit is bijna 12e. En dan gaan we dus het liet Famke de tijd zult leren. Met een protestvraagje. Die gaat nou om de ton. Ja, en die skipper die showen ik wel eens wat meer varin. Pieter Jans met de 2 Famkes, de vak wat klapper. Dat betekent dat het moeilijk voor hun is om de tonnen aan te helpen. Kind dat skip altijd wel heel heug aan de wien. Ja. De 2 Famkes is net een skip wat heel vlug kind, maar ze konden altijd wel heel goed kniepen. Ja, en als het hut waait, dan kan ze soms ook wel verrassend bij de eerste 4 seizoens zitten. Dat zullen we Jood nog even net, maar de week is nog lang gelukkig.
Hoppa, Erik. Kijk erom in. Umpire erbij. Je gaat geen overtreding zien. En dan is dat de skippen mijn koers skis terug er binnen en protesteer ik in dat een oorskip een overtreding maakt. Dus ik de umpire, dus skis terug op het water, die kent ik een reden of een groene vlag. Ja, afhankelijk van of er een overtreding shot of net. Ken ik een geblokte vlag, ja, maar dan had het net zien. Dan weet het net zeker. Rechter zijn het kanoontje. Het tekstje in de plak. Prachtig gezicht. Ja, er zit wel volk op het dik. Dat is mooi. Hier zitten we achter in het veldkanoontje en daarachter de hoop op zegen. En dan moet hij achter nog de dobbeltjes zitten. Die zou letten bij de staart weer een. Ja, en dat hebben ze nog net weer in te houden. Dat is net weer in te houden, nee. Opstekken bij een 18e. Zwanenblom zit al dik in het cruiserrek. Hier komen de rest gewoon straatlengte voorsprong, de Zwanenblom. Het maakt wel heel gek in. Wel, die joert net winnen. Maar goed, je weet het net. Je mag er eerst maar bij de finish komen. Nou ja, dat zal die Dragsters goed want. Vorig hier nog met het doeken van Martena. Een beetje achterin hobbel je nou oorskip en mooi farine. Dat is toch wel, weet je, het vandoor. Ja, nee, skip, ja. Hij stuurde vorig hier nevens mij ook al, maar... Hier komt de rest pas om. Gardina, smelterkop. Die draait je naar de tonneta. Die is al je naar dezelfde ton of zo dan... Zullen ze dan ik van de oren kiezen hier, de orenscootjes. Ja, de avontuur, Joost Sterfte, die draait voort achter de Lutgardina aan. Hier is Zwanenblom. Ja, hier zien we toch de onderhaling, Johan. Er is toch iets meer dan we het willen. Ja. Dit is deun op de ton. Geen gotje litten voor de achtergang. Als je maar er wel wat gang houden, maar je hebt wel leven. Dat je wat heugen komen. Niks verliezen. Nee, absoluut. Want je hoort daarmee de macht zelf in het cruisedak. In plaats van dat een oorskip bepaalt wanneer het wol of net zo start is. Dan denk je dat natuurlijk om. Ja, de kist nou ergens bij die onderste tonnen. Dat is juist de welvaart die gaat ervoor toe stag. Dat kun ik dan oor dwingen. Hoe start te gaan als je dat goed doet? En we hadden even net zo, maar ik had het idee dat de Broekophalter nog steeds vertrouwen had in de linkerkant van het veld. Het was niet zeggen, die knek boven het beeld. Ja, dit is een liedje in de water. Die gaat ik naar de rechterkant. Hier zien we dus de welvaart. Die waard eigenlijk omdat de Lutgardine smeltekop zo strak die ton onderhellen. Kwamen ze net boppen en dan gaan ze maar oestag, als toen zei ze uit haar moeder. Komt ze net boppen, dan maar voort. Ja, dan heb ik een piep bij de onderhaling van de vak. Misschien even een iets tripje bij de 40 erop. Ja. Nou, Lutgardine smeltkop, mooi in zijn stuurboordslag.
Even zien. Dan gaan we voor de tweede keer op naar de Heugentonnen. Denk ik. Of... Ja. Dan ben ik zo langzamerhand wel benijd hoe lang als ze deze Lietse A-klasse zielen dit. Sjorre daar al die grut A-skippen al. Inzielen. Ja, die wil ik graag een wedstrijd zielen. Maar goed, Lietse A is nu even bezig. Dus dan moet even geduld hebben. Hier hebben we de Zwanenblom. Een heel mooi origineel roefje. Liets achterdekje. Zo zul je me dat een heel origineel skip ik prima varing zielen kan. Het zou best wezen kunnen. Ik ben benijd, want de dreg is volgens mij het skip waar bij de Bobse tunnel leidt. Er leidt daar de finish al in Johan misschien. Ja, dat zou wel eens kunnen. Dat is dan ook officieel als het de Alkwater. Maar ja, het beide keer hetzelfde effect. De wedstrijd is dienen. Volgens mij zit daar een blauwe vlag in het dreg. Dus het zou wezen kunnen dat we dus opmeiden voor de finish. Nou, dat is nog even afwachten. We zitten nog in de wedstrijd. En zeker in dat cruisedek nou is nog genoeg te halen van de skippen die krijgt zo dicht bij elkaar zitten. En de broekophaler die nog steeds zijn eigen koers hield, de orentonnen. En dan toch geweldig staan houden kunnen op dat tweede plak. En de grote vraag is dat het natuurlijk nog steeds zo mooi leidt. De broekophaler nog steeds op diezelfde tweede plakje leidt. Ja, hier zien we de Zwanenblom richting de Boppeton. En we zien daar doorheen de dreg. Dat is het skip wat ik wel eens broekt van de finish. Dus het zoeken dat er nog finish wordt. Ja, dat is even... Niks verbazen dat er achter ja, daar hing het alle vlag. Ja, de blauwe vlag hing er volgens mij. Ja, ze er weer al wat... Ja, ze gaat in de gaten. Jongens, on. Hier. Nou. Bam. Zwanenblom. Okay. Nou, fantastisch. Zo, in de pocket. Ze zijn aardig bleed, hè? Ja, prachtig. Reksloen. Heel mooi. Master Chance, ze vallen elkaar in de armen. Ja. Wat een emotie hier. Eerste plakje. Prachtig mooi. De Zwanenblom. Ja, geweldig. En Master Chance. Ja, 12 treien. Met 12 skippen. Hier nog stuwen door een bakbord. Nou weet ik het net, Johan. Ik vond dat de vriendschap de broekophaler inhalen had. Dat zou toch wel gek wezen. De vriendschap opgeeft naar een tweede plakje op dit moment. Dat zou maar zakken in, hè? De broekophaler, het went de orenkant van de Marco aan de linkerkant. Het hier eigenlijk net hoeft. Als vooroplijst kiest ook verdedig je. Soest is een pak de rechterkant, maar ze hebben toch wel hun eigen paard van het eerste kruisrak. Het tweede kruisrak hebben ze. Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi, maar je kan net oneindig onvallen. Dat werkt dat natuurlijk net. Dus een vriendschap lijkt het hier wel verdeeld te gaan. En dat zou die dus tweede worden. En broekophaler leidt daar, als wij het goed zochten de meesten. Ja, ik zou daar verder geen skippen op bakbord die een bedrijf bieden. Dus dan zullen ze op zich wel mooi op een tweede plakje zielen. En dan is het de keus van Wiebe van der Wal en zijn bemanning om focus te blijven tot het einde. En, ach ja, ik weet zelf hoe moeilijker dat is, maar gewoon even geconcentreerd zielen. Die net opnaaien tot de rest en tot het plakje in de boezen steken. Wat wil zijn, ik met derde plakjes kiest 4 komen. Zeker, we absoluut. Te winnen. Absoluut. Je vat. Ja, een heel goed Sander meter, tweede plakje. Je hebt dus een plakje inhalen. En daar is ze bleef bij wezen. Ja, tonnen net eruit natuurlijk. Hè. Dat gaat prima nou. Ja. En Jerk bliedschap. Ja. Het zal jongen wel even vierd worden. Ja, net de bot vieren, jong. Nee, want... mooi maar ver. Dat was zielig. Nou, de broekophaler die heeft vrije wien. Sander Meter is fot en daarmee bedoel ik die ook geen vrije wien meer. Dus de broekophaler hoeft net bang te wezen dat er orenskippen in de buurt komen. Dus oestag en naar de finish zoekt ze.
Maar dat is wel geweldig. Mooi, De ja. Broekophaler vorig jaar vielen ze er echt net bij. Protte fouten maken. Maar ja, goed, dat maakt je wel hier. Dat hindert ik verder niks. Maar Hier varen ze toch mooi naar het derde plakje daar. De eerste madders. ja, vorig jaar over de plakje in het klassement. En het beste plak wat ze zielt verleden jaar, dat die een vierde plakje op Starum. Aha. En dan beginnen ze met een tred op hiel. Dus dat ziet er hartstikke mooi uit. Nou, we zullen eens even zien hoe het is. Dus een broekophalers, een tred plakje. Ah, dit vinden ze fantastisch, dat kennen het hoor. Ja, er werd al druk op een roef omramd. Met een boot. Dat valt het schip in elkaar. Oh, fantastisch. Nou, dat weer in de eerste traaien van de eerste wedstrijd Lietse A-klasse. Zwanenblom in, Vriendschap Twarre, Broekophouden traaien. En dan gaan we nou naar Maaike. De Zwanneblom wint de Lietse A-klasse, Joert mooi. Skipper Siart Boerstra. En hij is me binnen ondertussen ik de nieuwe commentatoren ongescout van de Grutte A-klasse. Dat binnen Liewe de Jong, welkom, en Walter de Vries. Mooi dat je hem er binnen. Ja, er is een wedstrijd uitzield. Ja. Hartstikke mooi net. Geweldig. Eindelijk een wedstrijd. We binnen los mooi de IFKS 2026. Een bekende namme, dat scootje, de Zwanneblom in de Lietse A-klasse. Maar de skipper, die is Siart Boerstra. Kennen wij deze man? Nou, ik ken hem persoonlijk niet en ik heb nog nooit van zijn naam gehoord. Maar wat ik begrepen hier is dat de ploeg die er nou op zit, die wat te dwan heeft met het scootje de doeken van Martena. En die zielde met Riemer de Graaf de laatste jaren altijd verdrachten. En Riemer zit ik weer op dit schip. Dus ik denk dat er daar wat mee te krijgen heeft. Dat die ploeg overstapt is op dit snelle boetenverlaatschipje. Ja, dus het is een beetje in Drachten blijft het schip nou. De Zwanneblom is bekend, is een goed scootje. Ja. Hoe heeft er deze wedstrijd in, behalve dat hij natuurlijk eerste worden is, wie het meteen duidelijk of hier nog wat strijd tijdens de wedstrijd? Oh, wat ik ervan zien heb is dat ze eigenlijk direct als eerst om de boppenboei kwam. Dus even in het eerste cruiserak hebben ze direct de goede slag genomen. En die voorsprong hebben ze eigenlijk steeds wat uitbouwen kunnen. Dus het voor mij voor gauw duidelijk. Ik denk dat er geen gekke dingen gebeuren, dan pakken hun de prijs wel. Ja, Walter, doe heeft deze wedstrijd volgen. Jazeker. Wie er verderop in het veld nog wel wie er meer strijd als in de kop? Tussen nummer 2 en 3 wie er wel wat meer, die Jens wel wat meer strijd, zeg maar. Vlakbij de bovenste tonnen, die hield hier door en nog even wat uitschieten wien. Nemen we dat nou, dat hier door krijgen we even wat naar het. Maar dan kan ik zeggen dat de nummer 1 dan krijg ik weer even wat meer vrijheid heeft. En de nummer 2 en 3 toch een beetje op elkaar letten moeten. Ja. Bij de eerste tonronding kwam het Lietse Famke als wel aardig farine om de tonnen heen. Die moest waarom en letter zeggen we die mooi een rode vlaggen. Wist je wat er gebeurd is? Oh, er is waarschijnlijk een situatie geweest dat hun hele tonnen raken of hun onroept. Dat ze de tonnen raken hebben. Nou, of, voor de rest, ik kon dat net. Die wil je echt helemaal duidelijk zien wat er aan de hand weer. Ja, we zullen letters zien wat er dan correct wel aan de hand weer. Walter, doe sis dadelijk het commentaar van de Grutte A-klasse. Ja. De heeft zelf ook in zield. Ja, zeker. Ja. Welk skip heeft u toen zield en hoe wie dat in die A? Nou, die maakt dat mooi. Wij hebben een goede verwachting van Sleer. En nou ja, daar hebben wij hier een mooi zielig in. Ik moest een keer in de B weer en dan weer naar de A. Maar op zich dat wie altijd wie prachtig om te doen. En ja, die nog steeds elke keer al erop stappen, dan is er die weekend, dat is de weekend van het hier. Hè? Dus, dat maakt dat mooi om te doen. Ja, want wanneer best al uiteindelijk uitstapt van het scootje Sion, van het wedstrijd Sion? Ik zie nog steeds wel wedstrijd. Ik zie nog wel in de C-klasse, maar van die zuigerskip hebben we toen we de corona kregen, toen hebben we een mooi zuigerskip opgehouden. En toen is de Vries mooi een hele enthousiaste ploeg bij het Rijdorp met het skip nou, zeg maar. Ja. Het is helaas dat die jongens die het net een wedstrijd vaart kennen.
Want dat hou ik natuurlijk wel in de gaten. Ja, dat was dan goed in de Ja, gaten, zeker, kan ik me voorstellen. Ja. Nou, mooi. Dat is dan leuk om nou commentaar te Jan van die Grutte A-klasse. Ja, Leo de Jong, voor die eigenlijk hetzelfde, hè? Ik bekend in deze klasse. Ja, ik heb hier een aantal jaren in Silt. Maar dat scootje heet iets de Roos van Dekema. En dat vaart nu in de C-klasse als het Blauwhusse scootje. Ik zeg C-klasse, maar dat ken ik best wel dat dat de B-klasse is. Ja, ondertussen de B-klasse. Ja. En maar dat skip heb ik een aantal jaren in de A-klasse hield. Ik wil weer waarom naar de B. En het skip hier de kwaliteit wel, maar wat mooie weer het eigenlijk wat te snel. En, maar ja, we hadden toch altijd hartstikke mooi en heel handsome skip om mee te varen. Ja, en dan haast ik op een andere manier in de gaten als de oorenscootjes. Het blijft toch een beetje die scootje. Ja, het is ondertussen al wel een aantal jaren waarom, maar we houden hem altijd wel speciaal in de gaten van hoe ze erbij lezen en hoe ze die aan hebben. Ja. Welke scootjes die houden je vooral in de gaten in de Grutte A? Ja, het is natuurlijk familie, dus ik had Grietje Obers had ik natuurlijk in de gaten. Skipper Arjen de Jong. Ja, dat is een omkesisser van mij. En ik heb zelf bemanningslid geweest op dat schip. En de eerste jaren dat Arjen skipper weer, heb ik het schip nog een paar jaar gestuurd. Dus dat had ik speciaal in de gaten. Maar via ben we net partijdig, hè? Nee. Ik vind dat we, heb ik het maar Walter van tevoren, ik duidelijk al hand. We proberen boppen de partijen te staan en een verslag uit te brengen van met iedereen wat we heeft. Ja. Walter, waar volgt er voor jou op? Want ik denk dat het best dreig te sissen is waar er volgende week kampioen is. Ja, dat is hartstikke dreig te sissen. Ik vind het echt mooi wat er al zield wordt. Hè. En als het in Heegsjost, wat er tijdens die jongens altijd gebeurt. Hè. En dan ga ik gewoon als liefhebber eens even zien van hoe doet het, maar dat is prachtig. Iedereen is enthousiast. Maar ik zou net durven te zeggen wie er eerst of 12 treden wordt. Maar het is in ieder geval als Joost, het zit heel dicht bij elkaar. En er wordt gigantisch vol de scootjes lezen er prachtig bij. En iedereen doet er alles om zo goed mogelijk resultaten te halen. En dat hing natuurlijk wat van waar houden. Die ene skip ook een beetje beter, maar wat lichter waren en horen wat meer wien. Dus ja, dus het is heel nieuwsgierig al again. Waar het er profijt van, mooi dit lichtere waar? Nou, met lichtere waren dan ben er de Tarema natuurlijk. Die zie ik altijd maar licht waar ik goed. Nou, dus ben er altijd goed bij. Maar ze binnen nou wel, ik kan wel iedereen een hele beeld opnemen. Ja. En het wordt steeds, het komt zo dicht bij elkaar hoor. Dus de echte details die houden terugslag. Ja, het is de Wien bloedsteen. We kunnen gewoon lekker teruggaan maar zien. We hebben dadelijk nog een tweede uitslag hopelijk. En dan van de Grutte A-klasse hier behielpen. Het is nog zo'n dikke 3 minuten en dan gaat de Grutte A van start. Dus gaan goed voor zitten. En dan krijgen we een prachtig commentaar van deze 2 man. Leo de Jong en Walter de Vries. Die gauw naar het commentatorenhok sprinten. En daar het verslag aanstellen van de Grutte A op die Ingen bij hielpen.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemiddag meisken. Hier zie je de beelden van de A-klasse. Naast me hier zit Walter de Vries. Wie altijd skipper op het scootje van Sleert, op de Goede Verwachting. Mijn naam is Luwe de Jong. Ik heb op het scootje de Roos van Dekema en op de Grietje Obersvaart in de A en in de B-klasse. En wij nemen hem het mooi naar de wedstrijd van de Grutte A hier op het Iselmar. En bij Hilton. En zat ik zo, het is nog 28, 27, minder dan een hele minuut voor de start. Nou, we zorgen dat ze al wat oplijnen. Van Boppen, de absolute toppers, de eredivisie van het scootjeszeilen zit er klaar voor. En zo direct gaan we van start. We zorgen hier bij de line dat bij de pin. Kan je het zeiltekens zien, Walter? Van Vrouw... Ja, daar is ze los. Vrouw Christina, wie dat? De vrouw Christina. Ja. Zie je het onder bij de pin. En volgens mij zit de Grutte Pier daar ook bij. Die zitten hieronder bij de pin. En Satoshin is een skinnerline. De skippen kunnen mooi vrij voet komen. Het hier weer te petit. Skippers hebben er zin in, want van een morgen ben er al 2 klassen ouderlast. En het is nou eindelijk mooi waar dat er zilt worden kan. En zoals ik het nog inschatten kan, is het hieronder bij de pin, is dat een mooi gunstig plakje. Ik zeg, ja, ik denk dat is ook wat meer wien hebben ze daar. Ja. Hè? Dat is ook wel duidelijk. Dat ze mooi vervol voet gaan. En Ja. ze kennen nog een beetje omheen gaan rennen. Nou, dat ik het heel goed. Nou, het is natuurlijk ik zo. We zitten hier al een schofje op het wetter te wachten dat de wien wat onhellen. En wij hier steeds het idee dat vanuit Hiltmisjongen de linkerkant van het veld, dat daar wat meer wind stond. En dan zien we dus ook dat Grutte Pier, dat hij hieronder, dat hij er wel mooi bij komt. Hier even een prachtig beeld van voren, hoe die skippen er terug gaan. Dan, dat zou Pieter Jelles wezen, maar Sterke jerken. maar de sterke jerken. Ja. Ik heb het idee dat de Grutte Pier hem iets gunstiger heeft. Ja, ze gaan al dan krek weer. Loeken ze de boel nog wat strakker om de laatste graad erbij te krijgen, zeg maar. Hè? Ja, prachtige beeld. Ja, Zat er heel geweldig. Ja. Ik heb het mooi zijn dat de Grutte Pieren wat meer op snelheid vaart. En als de bovenshows, dat de man die staven, die kennen nog een keer weer een stuk hoger. Ja. Dus, En we zien ook dat Pieter Jelles nou in zijn stuurbootslag giet. Ja. Trouwens, je verderop, Jester Mars had dat denk ik wezen, onder het zuilteken te zien. Giet een keer de stuurbootslag en de Grutte Pier is nou ook in. En daarachter, nou de Grietje Obersik. Ja. En als die hier nou vrij fut komen kennen. Wat ze voor het veel deel kennen. Maar Ik vind trouwens hoor dat die Grutte Pier hem nou wel heel erg een heel eind deel houdt. Ja, de wien aan de buitenkant is wat minder gunstig dan Zal ik in het de midden. nou wel? Ja. We hebben op een delbaan. En dat betekent dat we zo direct eerst naar de boppenboei gaan. En we op het startskip, daar hing het een rode vlaggen. En dat betekent dan dat je ze in de wijzers van de klok indraaien, linksom op het veld. We hebben nu een beeld meer van het wetter. En dat de Grutte Pier hier in zijn stuurbootslag giet.
helemaal links zien we ST, de vrouwen Jantje. Mooi Jelle Baanstra. Alstra. Ja. En de makers die zitten er de krek achter. Ja. En we zeggen nu, we hebben weer even een oerzichtplaatsje. Hier helemaal rechts de Grietje Obers. Ja, het liep het zo dat er die orengroep de krek vol lijns giet. Die krijgt hem weer even gunstiger. Dat denk ik. Ik denk net dat de Grietje Obers voor Pieter de Jilles maar de sterke herkendel kent. Nee, hij gaat er achter de hel, maar dan zal hij misschien achter dat orenskip del moeten. Vooralsnog ligt het dat de vrouwen Jantje en de Gruttepier de beste papieren te hebben. Zitten ze meestal in de wienbaan en aan de andere kant lijkt het dat er wat minder wien stiert. Dus dan krijg je even wat meer gangmaatje. Ja, en dan lijkt het nou ik dat Grietje Obers werd door de wien giet en dat hij toch weer in zijn bakboordslag lezen giet. Waarschijnlijk is de reden daarvan is dat hij op deze manier toch wat volle lijst van de vuile wien heeft. We hebben hier prachtig de vrouwen Jantje in beeld. Wat heel bijzonder is dat de jongens vorig jaar dit skip kleermaken hebben in Bakhuizen. En dat ze eigenlijk direct voor de grote prijzen mooi van komen. Vorig jaar trets in het klassement. Ja, dat is helemaal super. Wist u ook wat ze vorig jaar hier op Hilton Silt hebben, Walter? En stond dat ze paraat? Nee, dat heb ik hier helaas in deze... Nee, dat heb ik hier net paraat. Dan zal ik even zien. Vorig jaar wie die trets, zeg ik. Ja, ziet er direct al best bij. Ja, ziet er direct al best bij. En dat we aan de ene kant natuurlijk bijzonder. Ja, we krijgen even een beeld van hoe het de lijst niet hebben weer. Precies. Ja, wordt het wel een sterke jerk. Ja, dit is op Lambert 2. Dat duurt nog een paar dagen. Ja, maar precies. Het is wel mooi dat we deze gegevens al even hebben. Ja, dat is altijd mooi. Ja, juist. Ja. Nou, we zien nog week dat de Maker begint. Die zit er ook best bij. Die rond ietsje in op. Ik geloof even een hegere sterke jerken. Ja. Dus juist dat laatste jaar dat Pieter Jilles met de sterke jerken hier inderdaad heel goed zield heeft. Wedstrijden won. Hij zei waarschijnlijk deze week ik werd van hem jaren litten. Ik zag ik de Engelsman staan. Nou, zeker is natuurlijk stoppen. En seizoen Arne die vaart er nog maar in de B-klasse. Maar vooralsnog gaan we op naar de eerste boei. En zat ik het eigenlijk zo van nou, dit kans als je ken, dit boppenonzicht. Denk ik dat vrouw Jantje een hele goede kans maakt om bij de eerste bij de boppenboei te die rond er wat uit. Ja, dat idee hebben we weer. Ja. Walter zei het krijg ik al, dat ligt ik wel dat er vanuit heel pensioen aan de linkerkant. We krijgen iets meer wien. Ja. Dat wie ik de zien onder de wiemmolens die verderop achterin het hier bij het Istelmar bij Breesand Diek staan. Dat wiemmolens aan de linkerkant, jonge vrouw hielpen, dat er wat meer leven is hier. De vrouw en Jantje giet al rij. Die denkt dat er de tonenzaal varen kan. Nou, dat moet nevens mij ik wel kennen. Ja. Dan had hij al een best god slaan. Ja. Want... Nou, hij kwam. Voeltje. Ja. Ik heb zo gauw net voor de kuur werd hij ongeveer bij de start zit. Volgens mij zit hij wel in de buurt van de pin, maar daar ongeveer een... Het trailerskip van wie dat trailerskip niet bij de pin waar ik kwam. Ja. En die giet ruimskoot, giet hij maar gang, giet hij de richting de ton. En die kan hem makkelijk on. De vak die zit heel mooi vol. En die geeft maar gang in die richting die ton. Die hebben al wat oer zelfs. Dus, hij houdt hem de sporen. Dat is juist ook het zag voor de kop van het schip. En dat ze goed druk hebben. Dat zal nou de grote pier wezen die daar maar dat witte tuig achter zit. Ja. Nou, staat ik het in schatten kent met jou 4 scheepslengtes. Wat is dat, Walter? Ja, ik denk dat ongeveer 4 scheepslengtes erachter zit. En dan binnen nog 2 die er weer achter zitten, die ongeveer in die lijn zitten. Maar die proberen nog omheen te kniepen. Want die wien
Die giet waarschijnlijk wel een beetje waarom. En dan komen er bijna een ploegje van de andere kant uit. De grote pier heb ik snor voor de boeg. Betekent dat ze goed druk hebben. Je hem zeggen... je kan inderdaad goed op de televisie zien dat op je telefoon dat ze goed druk in de turen hebben. En ze hebben al een enorme voorsprong. Ja. Zo die volger die er rondkomt, die zitten er wel zoals scootjes achter. Nou, het wordt ook wat drukker hier bij de poppenboei. Ik denk, zo dit het makkemer scootje wijzen, die je nog wel strijden onderkomt. Ja, makkemer scootje. Ja, die dat is een makkemer. kniept op krek even wat heger en een sterke jerke zit daar vlak achter. Maar de sterke jerke stuurt een Wossa dat hij net in de vuile wien van de makkemer komt. De Eeltje baas. Grutskip. Van Klaas Couperus. Ja, Klaas Couperus. Ik wil hier een vijfde waarde in de A-klasse. Ja. Jongens willen hartstikke goed met het schip. Nou, het zal wel zijn. De sterke Jerke, die had de laatste 2 jaar hier woon. Die komt nou als vierde om de boei. Daarachter liep het de Go. Die mooi op een lijn loopt. Laat een hele beetje leger dan de sterke Jerke, maar die heeft gangen nog om die toch te kunnen herinneren. Ja. Hier de sterke Jerke. En we hebben even een oerzichtfoto. Ja. We zorgen hier dat hier, ja, de makkemer. Makkem giet je nou de spreader daar. Zodat je weet, misschien weten, we hebben een op- en delbaan. We varen omheeg, onder poppenboeien heen. Dan gaan we naar de spreader daar om het veld wat uitbekoord te loeken. En dan bij de Wiendel naar beneden, naar de gate. Zo de Go, die kan krijg maar een beetje, een hele beetje opzitterke. Die krijgt die tonen mooi erin. Ja, er zit er een een rond mooie bij. Ja. En ik heb het idee dat daar achter de strieper zit. Ja, de strieper die ik krijg een beetje, wat de Go ik ding even een beetje mooi een liet stipje omheen en dan... Wat ik leuk is dat we ook bij de streetbar on boord zitten. We zeggen Steven Siesling achterom Sjen. En nou, op zich zitten de jongens er prachtig bij. Mooi in de kopgroep. Zegt om mijn boei. Daarachter de deviatie. Ja, maar Jente Koopmans. Jente Koopmans, ja. En die had... die zit ik mooi bij de... Maar het ik mooi volk hoor. Oh, wat is wat frappant. Hier wordt van tevoren al even oerhand dat er zoveel buitenverlaatskippen deze klasse zitten. Stikke wacht. Tje, en hier komt de vrouw Christina met Luc Elzinga. En die dekt hier de Jester Marau. En ik denk, ja, je zegt nou dat de fok van Jester maar helemaal invalt. Maar wat wij nou zagen van oude Bob zeggen, en dat ken natuurlijk ik zo mooi in. Ken Jester maar nou mooi een opzitter. Ja. Die tonnen heli. Maar daarachter wordt het dan wat een griebus. Ja. Die zit op de leeg. Je moet er nog wat meteen komen om die tonnen heen. Nou ja, of hij moet gang houden en de plaats een opzitter maakt. Maar als je nou kriepen gaat, dan gaat de gang eruit. En dan heb je kans dat je het net oprijdt. Dat is volgens mij het skip van Age Bandstra. Age junior. Die moet mooi een opzitter om die tonnen heen. Hij mooi loeven tot in de Wien. Debutant Age Bandstra. Vorig jaar mooi een derde plak gepromoveerd. En we zien ook de jonge Jan om de boei heen gaan. Die moet ik al een opzitter maatje. En hij moet natuurlijk ook loeven. Omdat Age die rond... maar jongens, gaat dat goed? Voor mij raakt het... Oei. Raakt het Age. Als je de boeien raakt, dan moet je op nee. Je mooi bij de SKS, mooi de geek. Mooi die boeierijtje. En daar maakt je de skippers ik gebruik van. Wij kent een beetje lastig zien. Ja, inderdaad. Maar als je hem raakt, dan moet hij... Het is een griebus voor hem. Dus jij hebt betrouwbare bron dat je er zeker zin om ziet. En daar komt de radar ook. Die giet er wat rommer omheen. Die het wondergang. Ja. Verhipte sneu voor Age Bandstra in zijn eerste cruiserak. Ja.
Tjena boer, jongen, dat wil je natuurlijk net. Maar je wordt soms ook gedwongen om je keuzes te maken. Waarschijnlijk heb je van een oor niet aan eronder draaien moeten. Ja. En dan krijgen we nou... Wie krijgen we nou, Walter? Ik krijg eventjes het zuiltekentjes. Oh, dat is grauw. Ja. Nee, Manuel. Ik heb scootje maar best wel verleden. Het natuurlijk jarenlang Jenne was er SKS-scootje geweest. Het daarna bij de IFKS van. Ja. Of is het bij de IFKS komen. Verschillende schippershand. En zit nog wel in de A-klasse. Ja. Door het vorige jaar doen ze het best. Ja. Hier zijn voor mij 8e bezig van vorig jaar. De Emanuel, de video. Dus eens even zien hoe het de man nu het Ja, Staver het de gangerie. Als je mooi deze beelden heb ik het idee dat we de Jip er dit helemaal showen. Nee. Of het moet zo wezen dat die Grutte Pier hier bij de Wiendel een heel soort goed maken heeft. Maar die Grutte Pier, de naam zei het al, het is een ontiegelijk grut schip. En een gruttuig bij de Wiendel, dan kan je natuurlijk je voorganger ik nog een beetje uitdekken. Om letterlijk de wien uit de zaal te nemen. En nou ben je bereid welke keuze. Dat is een mooie keer met tonen. Ja. Ja. Hier is ze linksom of hier is ze rugsom. Wat wij krijgen zijn van, we hebben het idee dat aan de linkerkant van het veld dat er wat meer misdoen. Daar kwamen. Dat koest ik heel mooi zien aan de BW-molens verder op het water. Ja. Dat de linkerkant van de baan, daar de BW-molens wat hutten draaien. Juist dan wel dat vrouw en Jantje, heb je het nog druk is je vak te krijgen. Ja. Maar kijk, hij valt nou in. Wil zat bij de Grutte Pier. Vak naar volstiert. Ja, de vak naar volstiert. Ja. We sjuggen nou de Makkemer. Ja, maar de Go die stekt er ook wel wat meer omheen. Hè, om te proberen wat te maken met wat auto te dekken. En daarachter even zien, want ik ben even. Ja, de sterke jerken show, daar ik weer achter nog. Oh, die zit maar die laat wat leger. Misschien wel op dezelfde hichten, maar. De vrouw Jansje die kiest ervoor om de rug de tonnen te pakken. Dus die gaat eerst op richting Barken. Ja, dan ben ik benieuwd wat de nummer 2... Ja, kiest hij aanstaan voor vrijheid of kiest hij voor dezelfde slag? Tim Rogeurius, hè? Ja. Pier. Tim is vorig jaar oerstapt naar dit schip. En die zielde eerst altijd met het Woudwief. Ja. Nou, zeg, hier... Radarhoek. Ja. Je laat de krek binnenste. En daarnaast Emanuel. We zeggen hier dat ze bij Simon Kalsbeek aan boord, nou ik bij de Streetber, dat ze een extra vaarboom even in de vak zetten om even wat druk te gaan. Het verschil tussen de SKS en de IFKS is dat de IFKS dat die volle lichtere vakken broeken mooi. Maar lichtwaar is natuurlijk handig om een wat lichter doekje te broeken. En dat is het gewicht per vierkante centimeter. En dat is dan bij de IFKS is dat 6 ounce. En bij de SKS is dat 12 ounce. Dat scheelt dat scheelt de helft. Ja, een gewicht heel vol. Als je op een vak tussen de 60 en de 70 meter zit, dan heb je gauw per kilo te pakken. Nou, we dit zo jongen, die oude stand tussen de Grutte Pier en, of ik moet eigenlijk zeggen, tussen de vrouwen Jantje en de Grutte Pier, toch min en meer hetzelfde als ze krijgt bij de Boppenboei. Ja. De beelden vervorm je soms ik nog eens even. Maar nu, als we bij de Wien opgaan, is Jilles Bandstraat natuurlijk geen houders aan. Die kan de slag bepalen. En, ja, de Grutte Pier die in dit geval erachteraan. Ja. Ik denk dat die kant de Wien gunstiger is. Dus, Ja.
Maar ja, het is wel moeilijk voor hem om naar te vallen. Want als hij er achterom ziet bloed, dan zou Jelles weer direct... Hij kan er op deze manier niet omheen komen. Nee, dat als ze beide in dezelfde slag zitten. Want die skip midden om elkaar wegen. Ja, komt, Wie komt Jelle Strets? Makkem. Dat is Makkem. Ja, Makkem dat het hartstikke best. Die zit er mooi bij, die heeft een iets gaatje. Dat is wel makkelijk de ton omvaren kennen. Kan je ze prachtig mooi omsnijden. Kan je misschien krijg weer even een beetje heger komen dan het waar voorgangen. Dat zouden ze zeker proberen. Daarachter... maar hij vindt wel heel groot gods tussen twee aan het rijden. Hè? Van, dat is just echt een kopgroepje. Ja. En misschien... als ik op een van die skippers zie die in de kopgroep zitten zoeken ze van... Nou, maar wat afstand te nemen. En dan is je wat later wel... maar eerst, ja, we zijn weer een bij Siesling aan boord. Op de Streetber. We hebben Vrouwtje. Daar zit ik hier achteraan in. Ja. En die jonge Jasper. Hier de Raderhoek en de Emanuel. En hierachter zit volgens mij, dit zou de jonge Jasper wezen. Zit daar hier tussen die dat is jonge Jasper. Ja, die jonge Jasper. Ja. Zit ik een beetje achterin. Die probeert ik wat omheen te steken, dat de wien wat uit de zuil wel eens kan. Op zich is het wel waar voor het schip, want jonge Jasper is een mooi beleid fijn piepste scootje die mij ligt waar ik goed uit de voeten dan ken. We zien hier aan de rechterkant, en dat is nou voor je aan de linkerkant, we nou weer aan de rechterkant, dat Jester maar helemaal de boetenkant van het veld opziet. Die wil waarschijnlijk rond te creëren. En dan krijgen ze de boeiaars met mooie oorsnijden. Dan krijgen ze dan wat betere, wat hegere snelheid. Ja. En dan hebben ze wat meer profijt van de vak. Nou, die kunnen dan wat meer wien vangen. Nee, we zien. Redbaat die zit dan vlak voor de Kuilsbeek. Ja. Nou, het zit allemaal dicht op elkaar. Ja. Als ik hier allemaal binnen om binnen bij de tonnen te worden, dan hebben ze de rug om eerst op de tonnen te maaien. Maar ja, dat moet je eerst wel zo vier komen. Nou, dat is het. Maar ze proberen het in ieder geval wel. Ja. Giet je de grietje open, dan we tonnen. En daarachter de Streetber. En er binnen twee die de andere kant kiezen. Denk ik, ze gaan het zo tegen. De deviatie. Kies ik voor de boeien richting Warkum. Achter de Streetber. Ja. Zo, daar gijpen ze nog een keer. Ja. Hier zien we de jonge Jan van achteren. WJJ. Stiet de W nou voor Westerhof. Voor de achternaam van de schipper. Of zullen ze steeds verwarten? Ik denk Bas Westerhof is. Ja. Maar twee J's erin van de jonge Jan. Ja, precies. Het schip had ik een hele historie. Bij de SKS ik. Perilien van Langwaardvaart. Maar je hebt dus ik van Janne Wald. Ik van Janne Wald. Bij Hielke de Vries. Ja. Nou, hier wat van tevoren ik al even noemen. Wat bijzonder is aan dat schip is dat ze de oorskafprijs bij Veromverzinnen hebben met prijs hield. Ja, en dat de Sietema's daar van hun pensioen nog een beetje verleven kon. Hier de vrouw Christina. Mooi boetenverlaat koetsje. Het jarenlang in Zwolle te Cape Line bij een handelaar. En vaart nog mooi hier in de IFK's. En nou zit in de... Die jonge Jan die giet op het tonen heen. Ja, dit is de jonge Jan. Dat krijg ik al even doorheen. Ja. Dan zetten ze het hier, huisrieën zetten ze daar, zitten maar eens op de kant en alles. Om maar zo snel mogelijk te kunnen varen. Ja. En we zien hier, hier hebben we de jonge Jan vol in beeld. Hier wordt wat dichter naar de tonnen kennen. Is nog een beetje rond, hè? Ja, precies. Zien
achtervolger, dat zal de redbad wezen. Ja, dat is de redbad. Ik denk dat hij een beetje scherper oppakt. Die heeft nog wel wat om te denken om op te steken. Ja. En daarachter komt de radar ook. Ja. Maar de Koudbeek. Dus hij is bijna de hele ploeg wel bij de Hagen Banstra heeft natuurlijk die tonnen op naar... of die heeft het, nee. Hij is wel aan de goede kant van de tonnen passeerd. Dus hij hoeft alleen maar routes te draaien. En dat moet je op het moment van wanneer er... hetzelfde raak. Hetzelfde raak. Ja. Maar dat heeft aangediend, zat er in, want die zit nog achterom. En zo vaart alles. Dus zie je dat in dit eerste cruiserek dat het best wel wat een moeilijke wien is. En dat het veld daar toch eigenlijk direct al een beetje uppenkoers heeft. Want wij geen vreemde nieuwe situaties zien. Of spannende dingen, mooie onervaringen. Er is rond in het veld. En nu is de kwestie van wie kiest welke slager. Dus ik ga nog wel al achter corona, de meesten. Ja. Haast alles, de meesten hebben de slag gekozen naar Warkum. Ja. Hier, Jilles Banstra. Dit was een kanon. Ja. Die man die ging naar hut. Die pakken erin. Ja. Dus gewoon denk dat die turen goed volstaan en dat ze druk hebben. En ik heb wel het idee, als ik zag naar die Geekshow, dat hij wel wat mooi een knik in de scoort vaart om een gang te krijgen. Nou, voel het mij... Iets minder heeg, maar dan snel iets ik hechten. Dus, ja. Nou valt het je mooi behielpen, want het vier justerlijk rustig waren. Dus het stiert net nu voor een C. Maar ik weet niet hoe stoot het jet is doen, Walter. Maar als er wat de zeetjes doen, dan stuur iets in graden leger. En precies, let op maar te knallen, want onze Remy die goal wil ik heel veel houden. Ja. Dat is ook een reden dat Lietse A ze hier op hielp regelmatig net terug doen, omdat die dan de golven net doen kon. Dan konden ze bijna net hoe staan komen, want dan daar ze gewoon achteruit. Ja. Maar zou je zeggen, de vrouw Jantje geen les van. Jullie zouden denken van ik jou om de sporen. Ik probeer de voorsprong die ik krijg heb met de vrije wien om dat nog verder uit te bouwen. En hier achter de grote pier, nou just gewoon ik aan alles dat ik snel rent. Zijn prachtig mooie wien. Ja. He, dat is binnen de rest van de klassen die binnen jaloers of wat er nou is, helaas. Ja. Maar het weer wel verzeind dat familie dat het nooit draaien dat er wien uit zee komen zo. En dat ik zag, is die het nog een mooie koelte. Ja, die man kan prachtig mooi de boeien omvaren. Ja. Net een meter te volle vaart. Nee. Die is hartstikke mooi. Ja. En het zou wel zo zien dat ze de vastsprong niet nog wat uitbouwt. Hè. Dan loert er veel kleerlijn op het vaddek van de vrouwen Jansje. Ik heb het idee dat het gaat groter wordt. Ja, dus, wel groter. Het is echt... Ja. Het vier draaien skateflank. Ja, drijf jouw skateflank. Het is wel sowieso. Het idee heb ik. Ja. Maar dat is ook wel logisch, want ze de grote pier blauw in dezelfde slag zitten. Ja. Maar die luid ik weer nog steeds riant voor op de nummer 3, op de Makkemes. Ja. En we zien je toch in het veld dat een aantal nog een slag. Ja. Wat avonturen. Want ja, daar kan je wel achteraan zien doen. Maar de discussie ben wel zo vol onder elkaar weer dat je daar direct net heel vol moet winnen. Ja, dan kan je beter een slag door een middenmaatje. Nou, ondertussen is de grote pier ik bij de Boppenboei. Tuurlijk zit er prachtig bij. Ja, bij Sichet. Als je de loert al kleer is, dan kan je ze met direct hier rozen. Ja. Ja, dat is natuurlijk dat ik wekelijks traint. Dus die man die weet dat precies. Die hebben er al bij lezen en de moesten nog om een spreader, maar dan loopt het er maar vast. Ja. Ja, de gaten die worden dan toch wel aardig groot. Als je Makam die is toch ook wel weer een skateflank, voetvaart. Dat is een concurrent, maar de afstand tussen de nummer 2 en 3 is ik nog steeds groter dan dat er weer. Ja, die moeten toch een beetje meer op elkaar denken. Nummer 3 en 4 die zitten toch wat dichter bij elkaar dan de eerste 2. Maar God is toch... ik heb het idee dat die grote pier verder bij de bakkamer bijvaart is.
Nee, dat gaat dus ook vol grote. Want kreeg toen de grote pier bij de eerste boei. Wie hoorde bij de spreader. Wie Jelles al bij de spreader. Ja. Raad. Nee, die koers ik nog sneller dan de Wienhest. Ja. Iets van langzamer dus. Ja. Nou, de grote pier ondertussen kreeg bij de spreader. Wiel zat Makkum. Maar die moet nog een scheeflengte op het water, denk ik. Maar die kan hem ik makkelijk berennen, dus die had ik geen enkel probleem. Ja, ze zullen dat het veld eigenlijk best al... 4 uur ook zit. Ja. Ik hoop dat er nog wel hier en daar nog even wat strijd komt. Ja, wat strijd komt. Want anders wordt het binnenkant nou als een school, denk ik. Ja, zo ik denk dat de meesten... ik verwacht je nog wel wat vuurwerk. We hebben een prachtige wien voor om wat dingen uit te sluiten. Maar ze willen eerst hun voorsprong wat uitbouwen. Hè. Maar die had in principe ik alle vrijheid om alle kanten van de baan te pakken. Maak hem eens nou. Wiel zat de grote pier. Ik al de 4 of 5 scheepslengtes die in het rommerak zit. Ja. Ik heb hier zijn het oerzichtje in. Dat hij met de vrouw Jantje aan de rechterkant van het scherm zitten. En als verder nou denk ik sterke herken. Ja, die komt er gewoon en die kan hem mooi bezielen. Ja. Goede druk. Just dan alles ik dat dit hartstikke snel erin. Geoliede machine. Ja. Zo, dan komt de loert ik al weer naar voren. Ja. Ik zorg dat de grote pier een beetje wat korter om de bocht gaan is dan het man van Staven dat die in hebben. Om toch een beetje te proberen wat oud te dekken, maar het verschil is wel aardig groot. Hier de vrouw Christina in beeld. Zoals ik al zei van dat schip jarenlang bij een handelaar in Zwolle-lijn. En Eldert Lodewijks, oud schipper van Huizen, die had iets mooi bemoeid om dit schip op te bouwen. Want volgens mij, dat weet ik niet helemaal zeker, maar is ik het idee geweest dat schip eventueel voor Huizen varen zou. Maar nou, je dus als vrouw Christina bij de IFKS. Ja, maken we binnen omkrijgen om het al naar Klaas Couperus. Die hadden vaak een mooie volsteen. Hier de Grietje Overs nou. Het vijfde. Rutte snor voor de kop. En bij de Grietje Overs hebben ze hier op een loek en ik al een orenvak lezen. Voor het geval dat Azen nog wat hutter wijn giet. Dan kan ze eventueel een dikkere vakker opzetten. Zo'n licht waarvak is al wel mooi en aardig. Maar als je een hele lichte vak hebt, dan kun je profiel er ik uitwaaien. Ja, er een beetje bij komt nog. Dat is, Ja, en dan werkt het de jettertje en dan dat je er wat aan hebt. Ja, dan kan je net meer hichten varen. Nee. Dan wil net meer, dan wordt het de bal. In de regel. Of je ziel moet stikken. De strijdber. Even maar een plakje voor. Ja. Heb je een plakje opschoot? Ja, wel ja. En een gunstige slag. Die komt hier nou haast. Dat zegt om het tonnen. Ja. En we zeggen dus strijdber onder ik even in beeld. Steven Siesling. Concentreert op het helmhout. Dan vaart nog even een haakjebuurster het beeld in. Ja, die ik liever ik net gaan. Nee, maar... Maar ik lees, hier komt een mooi duel, komt hier rond. De radar ook, die lijkt lekker even heger. Ja. Mooi. Jinte Koopmans. Jinte Koopmans luidt prachtig mooi. Ja. Nou, die altijd een beetje kennen. Dan Nou, ik heb wel het idee dat hij eronder waai ja, hij had het voordeel van het onderliggend schip. Ja, dat mooi. Dan moet hij er rond te krijgen. Ja, maar ze zal ik haast bij de boppenboei wezen. Daarachter de jonge Jan. Ja. Het schip van Jinte Koopmans. Dat het zeker heerskop, je hebt iets voel enkele eerbakken. Voor de wedstrijden. Hooie pijl had ik dan bevaart. Pieter Jan de Keizer, ik nog een hier. Ja, die had ik al een skieder is aan het schip. Ja.
Zielt ondertussen ook alweer mooi. Bij. Ja. Ik ben trouwens ik altijd zo te doen van die man op heeg. Er zit er mooi bij. Ja. Die komt de kampioen van vorig jaar. Huh? Ja, dat bedoelt dat de jonge Jan dat de kampioen weer in de B-klasse. Ja. Maar hier komen we Ja, en hier is Jester Bar. Ja. De kampioen van A-klasse van vorig jaar. Ja. Nou, zie je dan de boei. Zal er ook wel heger worden. Ja, hij zal wel wat naar voren willen, maar... Het wordt net makkelijk maken. Nee. We hadden van tevoren al even de hand van deze A-klasse is gewoon een hele zware klasse. En er zijn wel 4 of 6 skippen die kampioen worden kennen. En we hadden van tevoren al wij door ik helemaal geen uitspraken ervan over wie er na je weken in de onderste region zitten. De schepen met al je donker wegen. Turen staat er prachtig bij. Hier is de redbad. Ja, en ook weer en we zijn weer even bij de onderwindse boei. Die staven, die hele onderste wiense ton ik alweer hellen. Ja. Nou, de baan weer natuurlijk vrij Lieds. Ja. Omdat de krek bij de Lietse A wat minder wind stond. Dus Klopt, de commissie hier net al de grote baan in lijn. Nou, dat is ook wel mooi. Dan heeft ik een soort verschillende baan die is te varen kerst. En de cruiserakjes en alles wat doet het mooi wat tegen de elkaar hoofd. Maar als het just hoe vier dat de man die staven naar voren lezen. Ja. Ja, dan van mijn bezig nog 4 uur rond. Dat idee heb ik ook. Ja. Je hebt hem heel best aan de praat. Wat er prachtig in. Hebben alle vrijheid om zelf de keuze te maken om hoe start te gaan. Dan komt de grote pier alweer om. Ja. Die proberen hem mooi te onderheljen dat ze direct bij de tonnen direct als een mooie hegende wind kennen. Ik heb toch het idee dat de wind verderop dat je daar wat hege sturen kennen. Ja, een patiënt met de vrouw. Dus man die staan we er omheen via varen. Ja, zien we wat heger dan. Dat is wel enorm groot. Ja. De eerste 2 en dan de rest. Ja. Ja, dan is de vak mooi vol. Hè? Ja. De loert erin. Ik heb het idee dat dit ook weer groter worden is. Ja. Tussen de grote pier en de makkamer. Klaas Couperus die heeft de vak mooi vol. Ja, en iets gotje, maar het is eigenlijk bijna hetzelfde als de vorige ronde. Alleen tussen de eerste 2 ben we via de vierde ronde. Ja. Maar het was zo van dat Pieter Jildersen toch ik net meer en meer oud heeft. De sterke Jerke houdt wat leger onder, ligt wel wat leibolder te sturen. Ja, hij komt de vak vol, daar hoe je vol te houden. Dat zat maximaal snelheid aan die willen. En ik denk ook pure snelheid dat hij erin kent. Ja. Nou, het viel even. Vanuit de zijdkant, de redbad, de vrouw Christina. Nou, ik zeg het hege bescoetje nou ik. De Ora et Labora, het vroegere schip van Willem Timmer. Nou, Sietse Boersma. Sietse Boersma, die zult er ook alweer in mij. Ja, daar zit ik altijd in. Sietse Boersma, zoals ze is, hè? Ja. Net even slimmer met het casco van Willem Timmer. Willem Timmer en stuurman Andries Roggeveld. En daar hier maar vaart. Die heb ik altijd vast waren. Dus hier bij de IFKS. Rode Rozen. Ja, dat doen we. Ik wil hem zien vocale kwaliteiten worden. Ik altijd erg waardeerd in de feesttenten. Ja. En hier is je weer Eeltjebaas met de onderwietse boei. Dat is prachtig onderhellen, want volgens mij kan er net volle tussen. Hey. Het is toch, Walter? Ja, ik denk het is een briefkaart zonder postzegel zo omgekeerd voor zitten. Nou, dat. Ja. Dat net een meter lezen laten, want dat is heel belangrijk. Dan krijg je die per meter die boven waar nodig ben om een tonnen wel in te kennen.
Maar als ik nou die beide scootjes 1 en 2 zag, dan heb ik toch het idee dat die grote pier wat leger luidt. Ja. En die zouden op deze manier last hebben van de vuile wien, van de uitschietende wien van vrouwen Jantje. Heb jou eraan? Ja, die gaat nou voor mij rijden. Ja. Hier de sterke Jerke. Ik heb het idee dat je er onderin wat minder winst hebt dan Bob in het veld. Ja, dat is eigenlijk een hele titel zo. Ja. Je wil weer Ja, hier hebben we een mooi duel zien. Ziet ze broers er zo wat denken van ik wil wat naar voren daar. Ik wil binnen skip wezen bij de tonnen. En ik dek het spul in wat ouw. Zo'n geel ik wel mooi met omheen om net oud dek te worden. Of weet die oude staat al wat grutter. Ja, we kennen Jip er soms niet helemaal zien. Nee, Het lijkt soms dat ze deun bij elkaar zetten. Maar Jimper die luidt er wel mooi voor. Die heeft wel een gaatje. Dit zal ik Rietje Obers wezen. Ja. Mooi vierde plakje. Even zien dat er een goede oorsnijd. Ja. Langs de school binnen, Helly. Oh, ik denk dat dat wel goed gaat. Ja, dat gaat hartstikke best. Ik ben hier voor de briefkaart zonder postzegels. Ja, precies. Ja. Dat moet zo, hè? Zou je al dat Jitte Brouwers, zou je dat? Ja, die pikken mooi is te zien geweest om mijn huid aan. En daar heb ik een soort van opstuts. Ja, dat snap ik. Volle ervaring en ik moet waar en de wien, dat is echt geweldig. Zulke meisjes als het hem pikken mooi, als die bij mij aan heeft. Dan leer je volle van. Hier komen de streetberman maar aan. Die hebben een plakje ik wel aardig vol. Die heb wel een groot gat, wat erachter zit. Ja, achterin is dan misschien nog wat wisseling geweest. Ja. Maar hier de eerste size, dat luidt al nog steeds op hetzelfde plak. Ja. Pennen ze de scoort mooi horen. Ja. Mooi tonen. Die proberen krijg maar even wat heger erin als ze de last hebben van de valse wien. Nou, ik heb het idee dat je een beetje bij de wien oprennen leert. Om in ieder geval niet in de vuile wien van een Grietje Obers te zetten. Precies. Ze kiezen wel even dezelfde slag. Er zit dan net het volle avontuur in, om het zo maar te zeggen. Nee, dat moet eigenlijk bij de boeien moet het nou heller worden. Ja. In de kruisrakken valt net vol eer te bijlen. Moet ik een peer ontloeven hier. Ja. Zo, dan wordt het gat alleen maar grutter, hè? Als meer meter zou is, maar ja, als je maar binnen skip binnen baraton en dat wordt de roek die gaat hartstikke mooi zo. Mooi met windstijl. Ja. Je hebt hem met de maas naar rond, ja, baratonnen. Ja. Dit zal denk ik wat meer zien, maar het zal... Je hebt de koopman zit dat. Ja, juist. Ja. Als het ware de K, je hebt de koopmans en de Raderoek zit je volgens mij binst. Ja, die het... Maar je voorzitter, je kiest die aan de andere kant om. Is dat Jestemar? Nee, Jestemar loopt achter. Oh, die zit erachter, ja. We kunnen even net zien wie erachter zit. En ik had het idee dat deze boei, je kan natuurlijk wel kiezen, het wordt eigenlijk druk, maar dat de linkerboei ik wat verder bij de boppenboei leidt. Ja. Tenminste, al je orenskippen kiezen voor diezelfde slag. Ja, er zit dan niet zo'n volle avontuur in. Maar hier bij die achterskippen zou misschien als wel in proberen om eruit te draaien. En misschien hier de vrouw Jantje weer. Zo, je hebt een onderarm op tonen heen, vrouw Jantje gaat boven. Ja, die is hard bij de boppenboei. Dat scheelt dit volle meer. Ja, dat vind ik prachtig mooi onzielen. Ja. Je zet je pijn. Het idee dat er wie wat meer helle heeft. Want ik heb het idee dat de snorren voor de kop wat meer is dan krijg bij dan het vorige rondje. Prachtig. Zo viel de ondersten van de A-klasse nog wat vechten hier om een plakje bij die tonen. Ik zo dat Gele die gaat direct rijden. Die gaat er wel wat avonturen. Ja. Of denk ik moet dat wel. Ik wil net achter die oren omvaren. Nee, maar hij heeft natuurlijk een snel schip. En als je een snel schip hebt, dan kun je dat op een gegeven moment wegen om dat te doen.
En dit zal de redbad wezen. Ja. Ik krijg al even over het schip van Sietse Broersma. Maar wat ik dit wist is dat dit casco ik van Willem Timmer geweest heb. Het schip is vroeger van de familie Walstra geweest, uit Snits. En dat ben natuurlijk, die ben hier in dezelfde buurt als Willem. En Willem heeft het schip gekeken, een schofke hand. Hier is Sietse Broersma. Ja, die gooit hem in de wien. Ora, Ik draaien. Die draait je ook. Ja, een vrouwtje bij je. Ja, zit erachter, die jonge Jasper. Die zit wat heger. En deed ik ook heel lief wel. Hij liet mij maar vrij paard vinden. En die hebben de nummer 2 komen. Ja. Met een loert alweer kleer lezen. Dan zou ik zeggen, juist dat de wien een beetje helpt, dat het een mooie trein is. Eigenlijk is dit perfect waar, want voor sokken omstandigheden het soilmaker de turen ik maken. Dus dat gaat hartstikke mooi. Even zien, hier gaat nog een paar... Emanuel die ging krijgen. Ja, die pakt nou de oren. Heren. Ja, Heren Hoogriemster. En hiervoor zit hier, waar ik het soil tegen het verzin kan. Maar het viel, weet je wat, Upekoa Lutsen? Heren die tikken haar omheen, zo staat het. Ja, ja. Zie ik een jonge Jasper die wat draait, maar vrouwtje Meijer. En die wil boven de bloeien. Is zo nog mooi op beeld gaan. Ja, we zitten hier weer, dit is een schip, we zitten in de slag naar de Boppenboei. Dus maak hem dit hier dan ja. komt. Maak hem in die had ik wat meer rompen om, ietsje meer hechten, wat meer hecht inbouwen. Dat als de wien al een beetje begint te draaien, dan kan je dan makkelijk die hele tonen bezielen. Dat is een puur op snelheid, probeer je die toon aan te rennen. Nou ja, en dan kan je sterke jerk nog een beetje klieren. Nou, want die komt eigenlijk net dichterbij. Nou, dan maken we ze inderdaad rompen om die hele boei... Zo natuurlijk hier een slachter dan, hè? Ja, het is om ons de boei en in de buurt van Warkum, Trollewien. Ja. Van het Westfield en dan in die lange slag naar de boeituin. En dan kom je ook mooi zeven op bakboord bij de boeijongen. Ja, er zit net zo volle golfslag, dus daar wist ik net zo volle futs uit. Nee. Dat is ik... En ik heb toch het idee dat dat je hier in een kopgroep dat je toch wat meer afstand genomen wordt. Hè? Dat het hele veld wat Upekolutsen wordt. Ja. Dan maken we zou het denken van... Een mooie rom. Ja. Op snelheid. Hè? Ik denk best al. En we noemen draaien, dan zijn we aanstaan, zijn direct denk ik de sterke jerkens in. Ja. Hier zitten we vrouwtje Meijer, Jasper. Prachtig piepse scootje. Ja, ik zeg het al. Ja, sterke jerken komt nou richting de Boppenboei. En het is in ieder geval die jonge Jan, die krijgt onderin de linkerkant van het veld uitgeëerd. Bij de gate onderin. Maar we zitten hier ondertussen bij Bob in, bij de eerste boei. Bij de sterke jerken. Dat is nummer 4. Ja. En daarachter ons zal waarschijnlijk Werkrietje Obers komen. En dat gat ligt wel bij Rutte te worden. Ja, zit wel aan. Maar ik ben nog aanstaan benieuwd hoe die slag uitpakt. Jonge Jan die in het. Ja. Waar de rest ervan? Maar Gilles Adema draaien, daar krijg ik uit. Ja. De dwarpje Estebaar. Ja, die had ik een oorslag gekomen. Ja, dus aanstaan even die in de gaten horen hoe dat uitpakt. Makkem is binnengekomen, een guy boei. Tja, dat gaat dus ik Rutte. Ja, dus Makkem en sterke jerken. Dat is, dat we krijgen vol lietser.
maken we een goede slaagsman. En toch heb ik wel het idee dat de sterke jerken bij wat u te doen is op een Grietje Obers. Het verschil ben groot. Ja. En het kwam eigenlijk direct al door de start. Dus Ja. juist hoe bepaald de start Dat is je eigen van deze wedstrijd. slagen wat mooitje kennen. Je hebt net Ja. vol les dat je outdekt wordt door concurrenten. Dan kan je, want oors dat je verder wie een soort outdekt worden of oren outdekken kennen. Dan moet je wel meer meters mooitje. Dus dan, dan valt het net mooi om in te helpen. Grietje Obers. Vooralsnog denk ik niet dat ze er nog een andere vak voor zetten in, want er zit nog een gangetje. Het ziet er mooi op. Ze hebben druk. En, Een mooi troon rond windje. Ja. Mooie draaien. Huh? Ja. Mooie boeten van laatskoetje. Grietje Obers had natuurlijk in de tijd van Pieter Brouwer nog bij de SKS hield als de hele mannen. Ik ben toen met Arjen zien Hoyt, maar Romke naar Drachten geweest. Hoe de commissie ervoor van nou. Omdat Jitse Gronsma, maar zijn eigen scootje mooi ja, mooie Sielewoe bij de SKS. Ja. En net op dit schip. Dat de schip de Cape kwam. Jitse Gronsma is een wat IFKS'er. Ja. Bij de SKS hield het. Daar heeft ik een kampioen geweest. Ja. Natuurlijk, hè? Ja. Dus die was je nou eens schip mooi nemen. Ik weet niet dat Strieber ooit kampioen geweest heeft bij de IFKS. Maar in het tijd dat Omke Sibo het schip stuurde, wie het schip er altijd wel bij. Zie het wel altijd bij de top. Heel vaak te waren geweest. Ik weet dat ze Sibo, ik word de Joop Soeterbelk van het scootjesiel neemde. Maar ik moet nog eens even... Oh, de finish komt erin. Oh, weer betrouwbare bron dat de finish erin luidt. Ja, het zijn een beetje sjoggen kennen. Hier aan de linkerkant, daar luidt het schip de Dreg en er zit een blauwe vlaag in. En het vriendensschip heeft altijd een blauwe vlaag in. Ken ik een witte vlaag wezen, met een blauwe bok. Dan wordt de baan uitkwatten. Maar in dit geval moet ze toch gewoon volledig de baan zielen. Het is natuurlijk ook wat kwartere wedstrijd om wat letter beginnen binnen. En Walter de Zuiderstal, het is gewoon heel noffelijk dat ze net bij de klassen op één baan varen. Dan zit je toch je linkse rug een keer bij in het vaarwater en dat is zonde wijzen voor wat hier al garantiet en voor beide klassen natuurlijk. Erin dat in winter zit maar. Ja. Nou heeft alles mooi vrij. Dan kan je in eigen wedstrijd varen in je eigen groep. Huh? Ja, Jim de Koopmans. Ja, die had toch ook een liefste gatje maken. Ja, zo liep het toch wel. Die had ik hartstikke mooi met tonen heen. Ja, door ze keurig. Nou, wat had ik even de gegevens van vorige heer erbij pak. Wie Jim de Koopmans, die hier 61 punten. En Alfred van der Pol hier 61 punten. En dan minstens op 1 punt nou, want Wietse Heerskop is toen maar de grote keer degradeerd, hier het 65 punten. Dus die man die binnen toen kreeg hij in blauw. Dus dat was wel. Die jongen Jan, ik weer. Die komt ik weer om het tonen heen. Ja. Bovenste die voor. Nou, en dat vind ik een heel bijzonder geval. Dat hebben we natuurlijk bij de IFKS. Heb ik dat volgens mij nooit beleefd dat hij zowel. Dat weer toen net de vrouw Christina, maar dat weer Luc er maar een oorskip. Hier die 12 punten. Maar ik, de jonge Jan, hier 12 punten. Maar omdat hij in een wedstrijd een hogere klassering hier als Luc Elzinga, is hij kampioen geworden. Dat heb ik nevens mij. Nee, dat is voor mij dan nooit in de voorkomen. Het zat in bij elkaar zitten. Ja, ja. En hier hebben we de Emanuel, maar de Graustes. Ja, de snor ik mooi voor de kop. Ja, prachtig druk op het tuig. En
Er wordt aan Die jonge Jan, zo de redbad zeker. En daarachter. Vrouwtje Meijer. Oh, vrouwtje Meijer. Ja, dan was je draaien naar de spreader. We zeggen nou toch dat Raderoek en het dorpje Estermaar toch wat naar voren te komen binnen. Hè? Dus, het dorpje Estermaar ziet eerst rond het ziende plak. Die slag heeft hem toch wat vertuut niet in. Want hij is hier op de Koopmans. Is in ieder geval voorbij komen. En de Raderoek heeft nou de ondersluiting met het middenveld. Hoor het Labora komt eraan. Hoor het Labora, ja. Bidt en werkt. Ik vind dat ze bidden, hè? Maar ze zijn wel flink aan het werken, Walter. Rotters. Ja. En nu krijgen ze direct de vrouw Christina. En toch zie je steek dat je de gat eigenlijk steeds groter worden, hè? Ja. Weer avontuurtjes. Ja, de goal van ik ben een beetje groter worden dan de ja. Dat de wien wat langer in dezelfde hoeken zit. Nou, in principe met de grote schippen dat wel dat ken ik wel, maar no? just het wel bij de top en de Bruisver kwam hebben. Nou, en Age Banstra. Ja. Spietig dat hij die mooie raken heeft. Ja, dat is moeilijk om daar bij te komen in deze klasse. Het skip is niet nou de vrije Fresena, maar Jetic, hier het skip op dezelfde rust. Jelle Talsma, heeft er een mooie zielt in de A-klasse. Jens Skra, dit de vierde. En heb ik nog van de kooi het wat zijn, mooi vaart. En maar het skip is Jetic voel. Terug de levende scootje-legende Simon van der Meulen. En die had het toen kleermaker van de wedstrijd. Ja, en de shirts gewoon, dat is een schip al gewoon weer binnen. Peerplakjes ben wisselen. Maar als er nou aan geen gekke dingen gebeuren, denk ik dat de vrouw Jantje als de beste zoals ze eerst al voor de finish komen kan. En stoot ervan viest. Ontslaagje, die komen maar een bruis voor de kop, komen ze hier alweer in zetten. Dus het is heel mooi ze er ook in. Ja. Prachtig. En dat is het wetterspot. Ja, hier is het, de Stademus. Nou, Julle zit ondertussen ook al weer een flink ontjaren in de A-klasse. En de man had natuurlijk dit skip voelen en helemaal kleermaken. En daarvoor stilde hij bij de Lonneke. Het is een prachtig skipje, de Lonneke. Maar voor het mooie krek wat er smelt voor de A-klasse. En nou juist dat Jilles met zijn ervaring en het ik natuurlijk al jaren ons zijn team het hij bouwt, dat hij gewoon mooi doet voor de prijzen. Want dat weer vorig jaar wel bijzonder dat ze met een ijskip direct naar een tweede plak direct bingo. Ik bracht het eindklassement er nog even bij voor vorig jaar. Jilles hier dan 21,8. 12 wedstrijden wonnen, beide wedstrijden op Palermo. En Pieter Jilles hier 15,8. En Gele Tadema hier 14,9. Dus die eerste was hier natuurlijk heel dicht bij elkaar. Maar de vrouwen Jantje, hier die beide handen midden de hand, dan hier ze hetzelfde nog een kampioen worden kennen. Ja. Nou, zat het nou, liek het? Ja, ze zijn er ja, ze zijn er haast al. Broers voor de kop, Knikkie de schoot. Zal direct wel gesloten worden op dek door de man. Ja, dat denk ik wel. Op de staven en maar een eerste plakje natuurlijk super. Ja. Dan ben je gericht wie goed. Dan wou je hier even direct eruit zijn hele must te zien. Overmaat. Een ontlading. Ja. Man zou hartstikke blij zijn. Zo, hier heb je gewoon even goed zielen. Ja, zeker. Dan ben je goed. Dan stap je goed die week in. De grote vier die maakt het zich slaan. Want die gaat nou door de wien direct. Zo, die begint nou al te draaien.
Dus die moet nog wel... Ja, die moet toch even een stukje ophellen. Ja. Dat is een enorm goed gaat worden. Ja. Ik weet net die minuten hoe vol, maar ik vind het knap, ja. Maar deze wien nou, dan zou nog in de ruut varen kennen. Nou, Steven Siesling, die ben nog wel even bij op het achterdek. Ja, Concentreerd wordt de zilt. Wat zo is het? Er zit ik al even niet in achterom, van hoe liep het? Ja. Liep het er maar de hechten. Nou, wat ik denk van... altijd gewoon... Als ze zou het toch achter elkaar onderzielen blijven, Arjen zou ik wel denken van... Ja, die voorsten, daar kan ik het bij komen. Ik moet maar een beetje op de streetbed letten. Hier zitten we Sietse Broersma, de vrouw Christina. En de vrije Fresena. Bij de Windel. Richting Hielpen. De vaak hebben ze de luid pakt bij de vrije Verzena. Best, prima. Dus juist even doen wanneer wij het ze kennen. Kom. Ja, Maaike, we gaan nou even naar data, want hij hebt een stoel aan boord best bij Jilles Banstra. Scootje Vrouwenjantje wint het de IFKS in de Grutte A op Hielpen. Jilles Banstra, Lokweeske. Ja, dankjewel. Wat een wedstrijd, wie dit? Ja, een beetje afwachtende wedstrijd. De wien nam langzaam ta en wij zijn heel wel wat aan het ziekje. We hebben het beste starten koen. En nou, op een gegeven moment hebben we echt een prachtig plakje. En hij rent wel zo allemachtig hut. Dus, dat is net normaal, hè, hoe het hierin. Hij rent heel hut. Wij komen mooi vrij fut en heger en hudder als een concurrent. Ja, en toen werd het kleer. De Grutte Pier, heeft het dan hoor? Ja, de Grutte Pier ik, maar sterke Erkelui boven ons. En die draaiden op een gegeven moment een beetje uit de lende fut naar stuurboord. Toen draaiden we iets later mij. Nou, toen roen er weer heger en hudder. Ja, echt machtig mooi. Maar... Hoe kan het dat hij zo hut gaat? Ja, dat is een goede vraag. Nee, wij hebben van de weekend nog een paar keer getraind, vooral met lichtwaar. En hebben we eigenlijk de orde stand van hoe we vorig jaar stop binnen, want we hebben een heel soort pield. We hebben trouwens een beetje langzamer gegaan, nu hebben we het weer op orde stand. En dat is eigenlijk wat we dienen hebben. Hoe ging de wedstrijd verder? Want je bent los uit die startwij. En eigenlijk gaat de afstand maar de nummer 2 en 3 wat alleen maar grutter. Ja, hoe heeft dat zelf ervaren? Ja, wij letten heel goed op Grutte Pier. En wij zeggen gewoon, nou, als hij de oren toon pakt, dan pak je hem weer op. En ja, we gaan verdedigend ziel. We gewoon dat eerste plakje net uit handen, Jan. Steeds dezelfde keuzes maken? Ja, steeds worden de lange slag naar de wind daar. Dus de bak wordt eten en dan richting het meer op zit met de meer wien. Dus ja, dat wie de betere slag. Dus, ja, dan moest hij volgen. Hoe is het het dan? Onze commentator die van de morgen in de C-klasse ziet, Ekkelboord, die had die keurig advies doen, nevens mij. Ja, zeker. Ja. Team, machtig, iedereen aan boord. Super geconcentreerd en gefocust en doet zijn taak. Ja, machtig mooi. De 16 maal in Bix is de eerste wedstrijd van nog volhouden. Zeker, ja. Dit zetten we mooi terug. En dat de slag het duurt of doen ik nog even feest? Ja, ik het feest wel even niet, daar horen we wel van. Nou, hartstikke gefeliciteerd voor deze eerste tijdwinning. En ik spanning, lukwees carrière. Ja, dat wie... wie Maaike van de Hoek even aan boord bij Jilles Banstra. En die man ben natuurlijk helemaal te schroeven. Maar dat machtige eerste plakje. Nou, hij zei het al, hè. We komen hut en heeg. Ja. Ze hebben wij de bedreiging gaan. Ja, wie hebben we hier? Goed opletten op de binnenmakkemus. Ja, makkelijk iets. Prachtig treden plakje. Ja. Zijn die jongens hier twaalf, die hebben denk ik wel in. Schooners jongen in het view. Hier komt de sterke Jerk over. Ja. Nou, die had ik het zo zeggen, de sterke Jerk een dik oezield. Ja. Nog iets eerder kennen, maar die had toch, ik kan niks meer winnen en ik kan niks meer daarom. Weten we dan maar naar hier komen en horen? Ja. Het is juist nou ik dat hij wat deel houdt en dat ze misschien de scoort wat vieren om mijn gong dat laatste stukje even te doen.
Maar ja, wat ik eigenlijk al zei, Jilles Banstra had natuurlijk, die is op die vrouwen Jantje kwam met een complete ploeg, werd hij al jaren met Silder. Ja, en als je dan het materiaal in orde hebt, dan doe je mooi voor de prijzen. Dat is wel een skip wat van die week wat die in de gaten houden worden kennen. Zeker weten. Hè? Ja, er binnen nog wel volle meer. Ja, dat is ik zo. Dat is ik maar krijg wat van wien krijgen, maar ja. De eerste wedstrijd die prachtig mooi om te zien. Ja. Mooie wien, mooie koelte. Die komt een sterke jaar komen. Dan zit ik bij een enorm gat tussen. Ja, nou de man ben ik blij mee. Een vierde plak. Nou, die heb je maar, hè. Van deze punten die nemen ze niet meer houden. Nee. En dan zat even de skofke Durje. Ja. En dan denk ik dat aan zijn de Grietje Obers en de Striedber. Nou, richting de finish komen. Ik zie wel een paar skippen die ik nog een... die avonturen nog? Ja, die avonturen nog even. Met een slag door de midden. Maar we hebben toch steeds het idee... Ja, die... Safi heeft dat... ja, dat is wel heel veel hele goede slagen. Ja. Mooitje. Maar ze proberen het in ieder geval wel. Ja. Nou, om het onafhankelijk te zien. Ja. Een prachtige beeld van de Goza. Ja, de Grietje Obers. Nou, ik denk niet dat ze vak wisselen, hè, want dan hier met pensioen. Ze hebben het mooi volhouden kennen met dit doekje. En ik heb het idee dat ze nou ook een beetje bij de Striedber rond binnen. Ja, dat is een tipje, hè? Ja. En ik denk dat die man met de knikking, dat ik die Chobers nou maar een knikje in de scoort komt. Want had ik dat vergelijkje met de schip die erachter ja. Die voor alles zo nog. liedje wordt wat heger te kennen. Ja. Maar als je het nou weet dat ze op snelheid naar die boei gaan. Hè. Nou, keurig vierde plakje. Zeker weten. Just voor, man, ben er ik weer iets mooi. Kun je met thuis komen. Net zoals bij de eerste van deze wedstrijd. wedstrijd. Voor de man. Ja, ja, ja. Nou, de Striedber, die gaat er nog in. Hè. En ik zag gauw niet zien welk skip wat erachter zit. Kijk, het zeilteken niet verzien. Is dat een radarhoek? Ik denk dat de radarhoek misschien een Kalsbeek is. En daaronder zit Jimte. Oh, ja, je de Koopman zit eronder. Maar ik heb toch het idee dat die radarhoek aardig dicht bij Siesling komen is. Ja. Zie ik heel skraal op dit. Ja, maar dat koer het schip altijd al. Dat koer Miguel, uit van Siem, koer ik altijd heel heug, maar het schip zielen. Zo, dan komen ze ook al... Ja, Striedber. Nou ben, dat zegde. We zeggen het achterdek nog even van de Striedber. Zo, dan komt de radarhoek. Ja, en die kent toch, die heeft een kortere waaihoutlijn als die andere schepen. Ja, minder zit ik nog een paar daar helemaal in die hoeken bewerken. Ja, ja. Kunnen we dan je bakboord stuwen? Ja. En Jimper zit naar binnen te betalen, maar... Ja. Want Jester maar... Ik heb het idee dat Jip de Koopmans nou toch weer voor is. Dat Tadema toch weer een paar plakjes verspillen heeft. Want dit weer dan zonde weer het Simon Kalsbeek. Ja. En ik verwacht je dat Jip de Koopmans nou als achtste binnenkomt. En dan laat je het vorige roetje, laat je Jester maar daar. Ja. Nou, dat is juist het, hè. Het is toch een verhaal van dat je bij het starten erbij wezen moet. Hè? Dat je als eerste bij de boppenboei wezen moet. Hè? Want het is lastig om naar voren te komen. Ja, ze gaan nou rijden. Ja, ze gaan rijden. Als het laatste slagje naar de finish. Kom maar, zou je... Wat zou je het? Kom maar, zou je ervoor op het scheer. Daarachter komt de redbaat. Ik denk dat de redbaat ik naar voor geel is.
Dat denk ik. Ja, zwart. En Geel draait toen ik op de schepen die er op bakboord aankomen. Ja. Dat draait je onder. Zo de redbad giet er mooi achterlangs achter die inter. Ja. Die draait mooi en dan krijg je er prachtig mooi. Alfred van der Pol. Ja. Ik dacht dat dat een zoon wie van Epi van der Pol. Ik schipper en wedstrijd op het Louterscootje. Maar dat is een omke van hem. Ik trof hem juist op een wal. Ja, zo. Hij is de zoon van Luwe van der Pol. Maar er binnen drie Luwe van der Pol. Ian uit Heeg. En Ian uit Snits. En Ian uit Watzijn. Nou, hij is dan een zoon van Luwe van der Pol uit Watzijn. Precies. Nou wordt het nog een krappe doeling. Nou, Gele Tarema. Dit is even een mijn vrouwtje. En dit is spannend. Hier, hup. Ja, ze winnen voor mij nog wel. Dat is ja. Eerst het dorpje Estemar op zien en 11 de jonge Jasper. Nou, het weer schat op schat. Ja, dat scheelde bijna. De eerste seconde tussen. Ja, dat ging net langer door die mut. Ja. Ja, dan snap ik wel dat Gele eronder te houden. En dan krijg je nou haast de jonge Jan. Ja. Debutant in de A-klasse. Olfde. Het schip met de roemrijke historie. Dit weer nummer 12. En nummer 13. Ik denk dat het Oren het Labora is. Dat zou ik kennen. Zul je de Emanuel Geen? Even zien wat die... Die had een zak en de rikkie. Ik zal die toon even nemen. Ja, nee. De Oren Labora komt er een stuurboot aan. En de Emanuel komt hier op bakboord. Ja, die pakt hem dan mooi. Ja, en ik had het idee, daar kan ik geen schip tussen. Dus nee. zijn broers maar hier dat ik nooit om te draaien ken. Nee, net een slaagzaam maken. Hij gaat dood door de wind. Dus. Ja. Dan ziet zijn broers, maar die gaat nou over de finish. Ja. Hegen mijn scootje, Ora et Labora. Daar ben je al. Dat we noemen Viertje. Hebben we dat water gaan? Ja, dan komt er snel achterom. Ja, hier komt de vrouw Christina. En dat schot wie al geweest, hè, van de vrouw Christina. Ja, vrouw Christina is al geweest. Nou, dan komen we de laatste. Ja. Baanstra. Spietig, ik zit het nog een keer, te spietig dat hij de eerste boeien raken. Maar hij liet van het weekend nog wel even in. Nou, zeker beroerd. Ja, het is nog een lange weekend. En aangegreid de kans nog wel even om het goed te maken. Dus daar geven we dan ik een debutant in de A-klasse. Ja. Ik heb als je dat je van een goede huizen komt moeten en net niks van leren kennen om je maar mooi te doen. Nee, je kan je eigenlijk niks permitteren. Nee, het moet alle goede wijzen. Nou, Gele Tareba zei het vorige week al voor de televisie. Degene die de minste fouten maakt, die wordt kampioen. Precies. En zo is het natuurlijk ook. Ze zijn al hier binnen. We hebben een uitslag. Dat kan je misschien hier in het rijtje. We zijn hartstikke blij dat we het... Gelukkig zielig hebben. Ja, dat was heel cool. Alle wien kwamen van zee. Ja. En we zullen aanstaan op een waltje. En we hopen dat je morgen al hier bent als luisteren als we in Staveren bidden. Ja, hopen we dat krijg zo volle wien is dat er nou is het minimaal. Het liefst nog wat meer. Maar ze kennen in ieder geval prachtig zielen deze wedstrijd. Ja. Oké. We krijgen nog even een paar commercials. Ja. Dan geven we even een henne en dan... Zo maar weer een mooie. Dan zullen we weer maas nog eventjes waarom bij maken. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Meidje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Meidje het mooi, vanuit de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
scootje, de vrouwenjantje, wint Joet de dijoerwinning bij Hielpen op de eerste dij van de IFKS in de Grutte A-klasse. In de Lietse A-klasse woon de Zwanneblom en in de B- en in de C-klasse wie helaas geen winnaar Joet, want de Wier van de Moon helaas net genoeg wien. De heren, de man die het verslag dien van de Grutte A-klasse, die binnen intussen weer hier bij ons voor ontdek. Heren, ja, wat voor wedstrijd wie deze Grutte A? Nou ja, het wie een wedstrijd zo van bij het starten moest je erbij wezen, want zie je er bij het starten niet bij. De kaart moet eigenlijk voor het grootste gedeelte in het eerste kruisdraak al scoren. Ja, dus als er in het begin het bij wiest, koest er ik niet meer bij komen. Nee, dat is zo'n verhaal wie het Joet. Is dat iets wat we in de gaten houden kunnen deze weken? Ja, het hangt er natuurlijk correct van hoe de baan erin loopt. Dus we binnen hier bij Hielpen en Walter en ik zijn al van, ja, de wien stiet hier op een bepaalde manier. De beste slag wie om een nieuwe warkum te gaan en dan één keer draaien en dan een bakboordslag naar de boppenboei te. Ja, als je verder net volle keuze hebben om om te vallen, dan bedoelt het zo dat het is. En de eerste keer dan was de wedstrijd dat de gaten tussen de skippen, dat eigenlijk steeds groter wordt. Ja. Dus dat, ja. Ja, dus dat bleunen biedt hetzelfde volgorde. Wie wat wisselingen? Wie een paar wisselingjes. Op een gegeven moment, Gele zit natuurlijk vol vuur, dus die probeert ze even wat en die pakt ik een paar plakjes. Ongeveer 4 naar 8. Maar in het laatste kruisdraak is hij toch weer op dat 4e plakje te landen komen. Ja. Wie het dan wel een leuke wedstrijd eigenlijk? Nou, ik even terug aan die. Ja, ik ga wel even naar Walter. Want doe ik eerst tot de lights in, maar... Ja, nee, maar natuurlijk is het wel een leuke wedstrijd, maar kijk gewoon zien, de start, hè, dat is, daar hebben we het Joet mooi verzinnen. En de gaten worden op een gegeven moment steeds groter. Hè, en dan had je dan wel wat proberen willen, dan moet je 2 keer draaien. En dat is allebei keer in dat weg 50 meter. Dus dan moet je al zoveel winnen om die overslag. Ja. Dat ziet er Joet net in. Dat ziet er net in, Dus nee. die afstanden worden tussen de eerste worden steeds groter. Ja, het wie een mooie wedstrijd, maar het kan spannender. Ja, het kan spannender, maar er zijn wel wat verder wie er wel mooie duels, dat ze wat oploeven en proberen binnen skip te worden. Zo. Maar ja, er zijn bepaalde plakken, zeg maar, wie de afstand al zakken dus dan heeft dat minder invloed. Ja, dat toch weet ik misschien wel een beetje een keurige wedstrijd. Een keurige wedstrijd, ja. Geen situaties, geen protesten. Nee, hier in de eerste boeierronding zit maar geen protest, maar dat die jammer van de man van Baanstra, die de tonnen raken. En dat hij hem nog een keer op nijden, dan zocht ik wel. Dan is het vrij moeilijk om dan weer erbij te komen. Ja. Dat lukt eigenlijk direct net. Ja. Maar we zijn lang blij dat we Joet van de middag nog zielekoen hebben. Ja, heerlijk. Ja, geweldig. We een uitslag, 2 uitslagen over de hele dag. Je min van de morgen ek bij de C-klasse. Ja, daar wiest Sieldest daadwerkelijk mij. De C-klasse, ja. Je hebben op welk scootje Sieldest mij? Ik zielde met de vogel mooi, hè, Joet. Ja, van Huizen, Nieuwenhuis. En je lijn er goed bij. Alleen de prachtig bij. Ja. Hoe is het dan dat er na een uur zielen zo'n wedstrijd eruit gaat? Ja, dat is hartstikke jammer. Hè. Iedereen doet natuurlijk zijn best. En dan ben je het hele jaar dan maar bezig om los te gaan. En vol vuur alle keer. En dan kom je mooi te start. Maar ja, langzamerhand dan gaat die wien er helemaal uit. En dat die wel terecht dat er ook last is. Ja, natuurlijk wil je graag altijd terug waren. Maar de 4 plaats geen wedstrijd meer. Alleen al lekker Franker. Ja, dus en dan is het, ja. Het is gewoon hartstikke jammer. Het is gewoon jammer. Wel terug. Ja, tuurlijk. Ja, nee, dat is mijn mening wel. Ja. Leeuwardo is op de wal, op de kant, op de diekjeren. Ja. Hoe zijn de reacties daar? Ja, meesten zijn natuurlijk wel teleurgesteld dat het oudlast is. Maar meesten snappen het op een gegeven moment ik wel. Het is op een gegeven moment zo van, het is een eerlijke wedstrijd op die manier. En dan is het gewoon een wiesbesluit van de wedstrijdleiding om zo'n wedstrijd er op een gegeven moment uit te zetten. Het is natuurlijk wel zo, we hebben van de week nog een reserve daar is op Ichtenbregen. En de commissie zou vast en best van om eventueel die wedstrijd van Joet van die klassen dan te verschillen. Dus met hem even zien, maar dan komen ze vast wel op waarom. Ze komen er grip op waarom inderdaad. En dan hoop je maar dat we net nog meer wedstrijden missen moeten. Want hoe liep het dat morgen? Dezelfde maar oorwetter, bistaren, is dat oors?
Ja, op zich is daar ik genoeg Jipte, krijg hier bij hielpen. En we hier te krijgen al bij Walter al even hoe zo van ja, er is ruimte en het is de laatste week en ik net Hudde Wien of dergelijke geweest, want het heeft wel bij Staveren altijd een paar dagen Hudde Wien geweest het, stormen het. Dan heb je een heel nieuwe setie. En dat setiebloed er staan en wil dat de wien dan op het is. Maar ik denk niet dat we daar morgen wat mooi te krijgen hebben. Dus ik denk dat het weer een prachtige dag worden. En ik zou het je in de bezig zeggen, dan kom ik al in een Staveren aan. Want daar is het dik weer perfect in. Ja, mooi bij de diek, mooi in water. Ja, die wien, dat is wel even de vraag. Want die kwam van de morgen maar dreig op gang. Hebben we dat morgen ook weer of is het dan toch wel wat meer wien? Nou ja, ik ben natuurlijk geen jonkman dat ik waarman ben. Maar we hopen dat er morgen even wat wien stiert. Vanmorgen de middag zit ik er net doorheen. Want het is over het algemeen mooi dit waar in de rim van de middag. Dan krijg je een frisse wien van OC, zogenaamde zeewind. En dat just ik. De schepen die konden prachtig op zielen. Een mooie traaien en ze broezen er mooi terheen. Dus... ik denk dat er morgen sowieso zield wordt. Ja. Walter, doe staps morgen om een uur of iets daarvoor waarschijnlijk weg gewoon aan boord? Ja, zeker. Nee, dat is al aardig eerder. Hè? Maar 8 uur dan ben wij wel van wal houden wat een beetje mooi zit. Even inzielen? Ja, even inzielen. En dan hoop ik dat wij iets eerder de wien krijgen dan hopen wij. Ik krijg zo'n mooie kennis zielen als dat in Rutte aanzield is. Ja, en dan kan het tuger stapsteemlo als je het of worden er dan nog aanpassingen in? Ja, dat wordt altijd wel even wat omknutselen, maar... de grote lijn die ben wel bekend. Ja, dus morgen Starem, Jim ging gewoon van start. Is de bedoeling. Jazeker. Hartstikke gang mooi. erin, gas erop. Ja, gas erop. Nou, laten we dat vasthouden voor morgen. Gas erop op Starem. Morgen, die 2 van de IFKS 2026. Dit weer de IFKS, die in wij hielpen. Dank voor het zien. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.